eventueel stellen maaien en wat we schenken. En houdt inderdaad hoe de route, die is 800 meter. Maar is dat heel stuk mij in? Ja, dat is wel de bedoeling. Ja. Dus we beginnen precies waar ze aankomt, mooi de bus, mooi de Frieske hinders. Nou, dan rennen we eigenlijk de hele route mooi. En ja, ik vind het heel erg leuk, want Zak reist wel alles te zien van die hele route. Zo ken ik de mensen die de radio on hebben, die misschien onderwijs binnen, maar de auto op de vrijmerk zitten. Toch een beetje echt goed op de hicht te houden van alles wat er gebeurt. Want er gebeurt een heel soort. Als het draaiboek zus, dat is immens. En ik ben wel nieuwsgierig hoe de reacties binnen en hoe het algemeen zus, die kennelijke familie, die waaiert wel wat uit. Dus ik hoop misschien nog 1 of 2 spreken te kennen, maar dat is alle grauw wachten. En dus zij zijn inderdaad al, er is genoeg te dwaan op de route. Dus ik zelf denken met dingen naar mij dwaan of zit dat er goed net in? Ik denk net dat dat erin zit. Ik denk dat ik observeer en vooral vertel wat er gebeurt. En alsnog met de koninklijke familie praten, meest, is dat dan na de tijd of haast dat tijdens de route misschien ik de kans voor? Ik denk dat het vooral na de tijd is. Zo, op de route gaat het vooral om de gemeente Noord-Friesland, de inwoners, de vrijwilligers, de sporters die moeten gaan presenteren. Daar gaat het om. En als we iets maken, dan zal dat waarschijnlijk ook een van de rit pas wezen. En hoe was toen die taarheid op deze dag? Ik ben de hele week hier al in Dokkum met kroon op Dokkum. Dus we de hele week al reportages maken over de tarrierdings. Nou, dat helpt wel heel erg, want ik ken die route nog wel zo vaker om. Ik ken hem als dromen. En ik heb met de mensen kunnen praten. Ik weet wat erachter zit, hoeveel werk er in zit. En ik denk dat dat vooral heel erg helpt om te waarderen wat we dadelijk schenken. En ik ga natuurlijk even oefenen met wie is wie in de hele koninklijke familie. En denken dan ik dat Joet iedereen onwezig is? Ja, dat is de grote vraag. Ben ze er alle keer? Het is vooral de 3 prinsessen binnen die er alle 3 bij. Want de 2 jongsten, het zou wijze kennen dat die er net bij binnen. Die binnen er net altijd bij. Dus dat is even oud wachtzie. En ik geloof ook dat het de vraag wie Prins Bernhard junior erbij weer. Die wat persoonlijke zaken. Dus het is dadelijk als de bus door Iepen gaat en ze komen eruit. Is het nog een beetje een verrassing? Ben ze er alle keer? Maar we houden hem op de hichter. Zodra we het zeggen, weet je met ik. Dan watchen we nog even als de meesten Joet alle jaar onwezig binnen. Dankjewel. Koningsdag 2026. Our love is alive. It's so we begin. Foolishly laying our hearts on the table, stumbling in. Our love is a flame, burning within. Now and then, firelight will catch us stumbling in. Wherever you go, whatever you do, you know these reckless thoughts are mine are following you. I'm falling for you. Whatever you do, 'cause baby you show me so many things that I never knew. Whatever it takes, baby, I'll do it for you. Our love is alive. It's so we begin. Foolishly laying our hearts on the table, stumbling in. Our love is a flame, burning within. Now and then, firelight will catch us stumbling in. You were so young, oh, and I was so free. I may have been young, but baby, that's not what I wanted to be. Well, you were the one. Oh, why was it me? 'Cause baby, you showed me so many things that I'd never seen. Whatever you need, baby, you got it from me. Our love is alive, and so we begin. Foolishly laying our hearts on the table.
in. Koningsdag 2026. Geertje de Vries die hadden we eerder dit uur al even vanuit Dokkumwei. Een bijzonder oranje duo daar toen. En dat die afkrijgen met de Alverstede tocht vanzelfs. Terwijl echte Alverstede fanatiekeling. Ik ben heel benieuwd, Geertje. Maar waar je nou praat hast? Of nog praat eerst? Nou, ik zit nou even op de knibbels. Want ik moest echt eventjes mezelf lietsen maken. Want ik praat hier maar een paar band die op een kleedje zitten te wachten op de koning en de koninginnen. En dat doen ze net gewoon zitten en wachten. Maar Mirte, wat binnen je hier rondwan? Nou, we binnen ontkleuren en we hebben ook al een speeltje dienen. Nou, het is wel heel leuk en gezellig. Heel leuk en gezellig, want je zit hier, ik maar zien al. Ja, Noah. Doe heeft ik al kleuren en een speeltje dien. Waarom zit je hier als sabatiet? Nou, de koning komt toch maar 1 keer en dan moet je er wel gewoon bij zijn natuurlijk. Ja, dat snap ik. Maar hoe laat wist je hier? Nou, volgens mij iets van 7:15 of zo. Dat is heel betiet. En het is ook nog wel een beetje koud, hè? Ja, maar gelukkig heb ik wel een thermo, een hemd en zo en 2 truien hieronder, dus... Hartstikke mooi. Hartstikke mooi oranje shirt aan, oranje eerbel, oranje verven in het hier. Ging nog eventjes naar Ilse, die nog druk ontkleuring is. Wat best ontkleuring, Ilse? Een eekhoorn. Een eekhoorn. En die eekhoorn die krijgt hele mooie kleuren. Je zit hier heel mooi verrongen. Als nou als de koning en de koninginnen langskomen, mag je dan even met ze praten? En wat is dan ze? Dat de koningin lief is. Oké, en nou zit er naast hij nog eentje. En dat is Aaron. Aaron, daar wist ik druk ontkleuring. Heeft er een heel soort zin om of zei ze van Nee. Hij scoorde te hollen, want dat kennen we meestal niet de radio on die sjoggen dat zelfs net, maar hij scoorde te hollen en hij had zoiets van nou ja, ik zit hier, maar het wordt wel wat lang, want het wordt best lang, hè? Ja. Ja. Maar gelukkig heb je hem de verzorgen dat je hem wat te dwan hebben. En waar zit er nou bij hem? Is dat een mem of een juf? Of waar past het een beetje op je? Dat is uw nicht. Dat is je nicht. En hoe heet ze? Rosemarijn. Rosemarijn. Rosemarijn die moet ervoor zorgen dat Jim een leuke dag hebben. Nou, daar zat elke keer die de televisie aan het schenken. Hebben ze dat zeker. Ze ben hier heerlijk ontkleuring. Er komen prachtige kleurplaten uit. Nou, dat komt helemaal goed. Azen bij Maxima en Willem-Alexander ze die kleurplaten vast hebben Charlotte. Geertje de Vries vanuit het in dit geval Oranje Dokkum. Ze maakt de hele sjere stek. Hier heeft nou ik een eigen YouTube-kanaal. Lekker. Voor de mooiste en leukste heerreportages. Ik vind het wel een droom. Zoek op YouTube. De winjaars. Het Omroep Friesland streekje hier. Ja, dat was een goed gevoel. Dat wel. Zout. Je ziet het niet, je eet het wel. Het zit in producten als kaas, vleeswaren en sauzen. Dat telt al snel op tot meer dan 6 gram per dag. Slecht voor je nieren. Hoe zout eet jij? Check de zoutmeter van de Nierstichting op nierstichting.nl. Je kleedgeld is opgegaan aan zakken chips en nu zijn je zakken leeg? Ah, chips. Maak er een potje van. Want met de rekening van Buut maak je zelf potjes. Om slim te sparen, betalen en budgetteren. En dat allemaal in 1 app. Ga snel naar Buut.com en krijg nu zelfs €25 startegoed. Buut, de bank die het een tikje anders doet. Ga je bouwen of verbouwen? Je bouwt zeker met Bouwgarant. Ga beesten in 38 musea over natuur. Ga aan boord in 23 scheepvaartmusea. Ga voor 1 hoogtepunt of de hele collectie. Ga met je ouders of lekker met je kinderen. Maar ga onbeperkt naar het museum met de museumkaart. Met een Bouwgarant-aannemer zit je altijd goed. Want dan kies je voor gediplomeerd betrouwbaar vakmanschap. Bouw zeker met Bouwgarant. Dit is Omroep Friesland. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Katrien Straatman met het NOS Journaal.
De waardering voor koning Willem-Alexander neemt weer toe, blijkt uit de jaarlijkse NOS Koningsdag-enquête van Ipsos. 54% van de Nederlanders heeft vertrouwen in de koning en dat is iets meer dan vorig jaar. Vooral de menselijkheid van de koning en zijn betrokkenheid bij de samenleving worden gewaardeerd. Maar niet alles was positief, zegt Koningshuisverslaggever Simone Tukker. Nederlanders zijn ook kritisch op de kosten die komen kijken bij het Koningshuis. Veel mensen moeten geld inleveren. Voor de koning kwam er dit jaar juist geld bij. Zijn begroting steeg naar ruim boven de 60 miljoen. Koning Willem-Alexander krijgt net als vorig jaar als rapportcijfer een 6,9. Iran heeft de VS via tussenpersonen een nieuw voorstel voor vrede gestuurd, meldt de Amerikaanse nieuwssite Axios. Insteek van de Iraniërs zou zijn om eerst de blokkade van de straat van Hormuz door beide partijen op te heffen en de gevechten te beëindigen. In een later stadium zou Iran dan ook bereid zijn om te onderhandelen over een kernprogramma. De NS wil kunstmatige intelligentie inzetten in de cabine. Met berekeningen waarbij ook het gewicht van de trein en het weer worden meegenomen, moet de machinist zo efficiënt mogelijk remmen en optrekken. Zo hoopt de NS 5-6% stroom te besparen. En dat kan de druk op het energienet enigszins verlichten. Voetballer Xavi Simons mist het WK van komend zomer. De middenvelder raakte afgelopen weekende geblesseerd aan zijn knie in de wedstrijd van zijn club Tottenham Hotspur. Het is een tegenvaller voor Oranje-bondscoach Ronald Koeman, zegt verslaggever Jan Kees van der Kun. Voor Koeman is het zeker een aderlating en inderdaad voor hemzelf natuurlijk ook vreselijk. Hij ging daar schreeuwend van de pijn van het veld af in Wolverhampton, waar hij met zijn ploeg Tottenham Hotspur speelde. Maar voor hem, hij schreef het zelf ook op Instagram, het is echt heartbreaking. Het WK, daar gaat een kruis door. Ook oranje middenvelder Jerdy Schouten moest al afzeggen voor het WK door een blessure. Het weer, Koningsdag start koud, maar de zon schijnt geregeld vandaag. In het noorden blijft het kwik steken bij 11 graden. In het zuiden kan het 19 graden worden. Dit was het NOS Journaal. Friesland maakt het hem op voor de komst van de koninklijke familie naar Dokkum daar. En dat wordt mij leeft. Net alleen vanuit Nederland, vanuit Friesland wij, zelfs vanuit Spanje wij. Ik krijg een foto terug van een beste koning in Spanje, dat de Friese vlag wappert en dat oranje ballon hing je. De laatste berichten uit Dokkum wij, eerst dadelijks hier bij Omroep Friesland. De eerste snedemat werd van het loon. Maar meent is het boer nou dijs of nachts? Ik meer nog dijs, dan kan ik goed zien met de kruidenvogel zitten. Doch ik mij, meer nog dij. Grutskopjes Grijdenvogels. Zoek voor meer informatie op grutskopjesgrijdenvogels.nl. Voor een nieuwe Opel, Heima, service en auto's. Is er voor Elsenien. Touwen een nieuwe uitdaging? De Koninklijke Damster Installatietechniek in Driessen zie je gemotiveerde collega's. Al 4 generaties lang hebben we kwaliteit hoog in de vaandel. Surf voor onze vacatures op damstra.nl. De sinne schijnt. Dus, Ruten en Dwarren kunnen iepen. Hast al een horn van de Rutentocht? Maar uskwarting van 20% kerst meer van maar liefst 100%. Ontgauw bij Lippe Wonen. Ik tref die graag voor een bakje koffie. Surf voor onze vacatures op damstra.nl. Tijd voor een nieuwe klus? Of wil je doorgroeien in de techniek? Bij Veerda combineer je werk met leren. Volg een praktijkgerichte cursus of opleiding voor volwassenen in techniek. Flexibel en meteen inzetbaar. Kijk op veerda.nl/techniek. Koningsdag 2026. Maar Erik Seijers. In Gearworking by RTV NOF. Omroep Friesland.
touchy, and you know what to do. Me, I'm touchy, touch you, touch your love, the best I do. Jan vregen of kenning Willem-Alexander een beetje van dit soort muziek is. Officieel wilde het net zeggen. We weten in elk geval dat hij fan is van de Golden Earring. Maar of dat is, ik weet het net. Aha, wie dat en Touchy. Koningsdag 2026. Tienduizenden bezoekers, honderden vrijwilligers en één koning en één koningin. Die duurt naar Dokkum te komen. Ja, dat doet het nog even, maar Dokkum zal in elk geval nu het drukste plak van Nederland worden. Koningsdag mag natuurlijk nog officieel beginnen. Al voeren dadelijk de kennelijke kuier vanzelfs. En wij houden dat al je bij. Wij maaien de stom van zaken op. Is Dokkum er een beetje klaar voor? Door onder horen mij verslagjouwer Isa Visser. Ja, goeie. Dokkum is er zeker klaar voor. Het wordt steeds drukker hier. En wij staan zelfs hier aan de kant van het Stadhuis op de Zijl. Dat is bij de supermarkt. En de meesten die hier nog komen zullen, die matten het wan bij een tweederangs plakje. Want eigenlijk binnen alle plakjes langs het hek binnen al vol slijmverjoen. Want de meesten staan er al petiert. De ijsbaan, waar we hier ook uitzicht op hebben, die wordt kleermakken. En daar hadden ze nog wel even gestierd voor. Want om 11 uur de start de kuier. En de meesten moeten hier denk ik wel wachten tot een uur of stoven voordat ze hier een glimp opvangen kunnen van de koninklijke familie. Ja, we gaan meer verslagjouwers op een paard. Geertje de Vries onder oren. Ik sta op hetzelfde plak als Isa, een beetje via de voortverzels, maar het is dreig om oren kant te komen. En dan komen wij net terug in, ik net mooie accreditatie. Dus ik zag ik uit op de ijsbaan. En ik zeg ze krijgt dat er alle redens kleerlijn worden. Want het is de bedoeling dat de koninklijke familie op redens gaat. En zo binnen hier de allerlaatste tarrieringen van Atsierazen komen. We zeggen ik twamali die een putdeksel omheen helden. En doe mooi een boeslampen in het rioolskinden. Ja, waarom doen ze dat? Misschien wel om te zien dat er in Verstappen zit. Koningsdag 2026. Ik ga waar blijf je nou? Je schudt die slechte smoezen uit je Prada-mouw. Had heen en weer kunnen vliegen naar Salau.
Je praat graag over je klok, maar kijk er dan een keer op. TikTok, TikTok, TikTok. Hey, bijvoorbeeld mijn excuses, want het einde is bezoek. Zeg dat ik onderweg ben, maar sta in mijn onderbroek. Ja, sorry. Je zei ik kom eraan, maar dat je nog een trekje wou. Maar als ik langs kom rijden, dan staat heel je kamer blauw. Er komt zelfs rook uit het gebouw en dat is echt geen magnetron. Pardon, dat is de okelonje van de marathon. Maar secondes worden minuten en minuten worden uren. Ik weet op welk bericht jij mij nog 1000 keer gaat sturen. Hey grap, waar blijf je nou? Je schudt die slechte smoesen uit je Paramouw. Had heen en weer kunnen vliegen naar Salau. Je praat graag over je klok, maar kijk er dan een keer op. TikTok, TikTok, TikTok. Hey grap, waar blijf je nou? Zei dat je hier een uur geleden wezen zou. Je zou omboeken altijd dit verhaal met jou. Je praat graag over je klok, maar kijk er dan een keer op. TikTok, TikTok, TikTok. Non-stop ga ik top, leef mijn leven neef. Met mijn klok op de blok, net fleven. Ik ben geen grip voor dit, net een tape-fade. We gaan kwijt, maar mijn tijd niet even safe. Kwam met mijn nest, deed mijn uiterste best. Maar ik werd overal tot het uiterste getest. De file onderweg, had mijn vibe verpest. Ik wou naar Zuid, maar ik eindigde West. Ze zei, wanneer jij opstaat, is het te laat komen, wat de klok slaat. Het is de vraag met jou of het doorgaat. Het is een zeer door de lijn, net vlosdraad. Maar secondes worden minuten en minuten worden uren. Ik weet op welk bericht jij mij nog 1000 keer gaat sturen. Hey grap, waar blijf je nou? Je schudt die slechte smoesen uit je Paramouw. Had heen en weer kunnen vliegen naar Salau. Je praat graag over je klok, maar kijk er dan een keer op. TikTok, TikTok, TikTok. Hey grap, waar blijf je nou? Zei dat je hier een uur geleden wezen zou. Je zou omboeken altijd dit verhaal met jou. Je praat graag over je klok, maar kijk er dan een keer op. TikTok, TikTok, TikTok. En ook al ben je pijnlijk laat, wanneer je eenmaal bij me staat, ga mij uit onze wijze plaat. TikTok, TikTok, TikTok. TikTok, TikTok, TikTok. En ook al ben je pijnlijk laat, wanneer je eenmaal bij me staat, ga mij uit onze wijze plaat. TikTok, TikTok, TikTok. TikTok, TikTok, TikTok. En grap, waar blijf je nou? Ja, dat is Jot net zien de koning, zei ze, denk ik. Donnie, wie dat en waar blijf je nou? En ik keer intussen het lood van Dokkum, het lood van het geroezemoes van de meesken in Dokkum. Ja, dan kijk toch van verslag Geertje de Vries dat het dreig is om van de ene kant naar de andere kant van Dokkum te komen. Dat kist is een beetje vaststellen. Als er zand soort meesken, 24.000 die we verwachten, dat die al in de Dokkum te komen. Slagjouwer Isa Visser, wat just dan nou? Waar bist dan nou? Nou, goeie. Ik hier het dus krijgt inderdaad over de meesten die al om de eerste rang staan. En ik heb hier achter me een groep vrouwen en die zit hier al wel nevens mij een uren lang hier, nou ja, onder Rone, met uitzicht op de ijsbaan te wachten. Nou, vrouwen, het wordt in één keer stil, maar dat hoeft helemaal niet. Want je had nevens mij heel gezellig. Ja, heel gezellig. Wij zijn vanmorgen om kwartier of 6 uit Veenwoorden vertrokken. We hebben ontbijt bij deze leuke vrouwen uit Dokkum. En we zijn er helemaal klaar voor. Ja, want van hoe laat steen je hier al? Oh, ik denk dat we hier nou een uur staan. Ik heb geen idee hoe laat het is. Ja, 8 uur staan we hier. Ja. Jim Hanne, wat voor uur? Ja, zeker. Maar wie wil graag Willem-Alexander en Maxima zien? En de dochters zelf. En Maurits, toch? Ja, en Maurits. Ja, want waarom wil je hem de koninklijke familie zo graag zien? Ja, ik was vroeger al fan van de koninklijke familie. En het leek het me gewoon heel leuk om ze hier in Dokkum live te zien. Dus ik hoop echt dat ik een glimp van ze allen hier opvangen kan. Ja. Onder de outfits zal het net lezen, sjaaltjes, brillen. Je bent goed daaruit. Ja, zeker. Maar daar ben wij eigenlijk altijd. En wie meid je er een feestje voor, joh. Dus. Ja. En Jim, hebben je... Oh, shit. Wat zie je er al hier op de planning? Nou, toen was je hier een feestje bij Liesbeth, van Liesbeth en Eugenie. En het thema wie Koninklijk Oranje.
Dus ja, toen als Jonne zitten wij al in de stemming. Toen we in de outfits al even nu testen. Ja, zeker. Ja. En je mag koekhappen hebben die. Rondje plak hebben we die. En dus de kroon van Willem-Alexander natuurlijk op een holle plakken. Dus we zijn helemaal in de stemming. We hebben 50 tinten oranje. En zaterdag hebben we al Koningsdag weer in Van Waarden. Dus dan ben we gewoon terug. We gaan eerst even naar rustdag. Ja, man, dubbel feest. Ja, zeker. En hierachter hebben we de ijsbaan. Dat is natuurlijk het moment waar Jim denk ik op hopen dat ze daar even op gaan. Echt, zeker. Daarom staan we hier, hè. En ik denk dat Maxima zeker het ijs wel even opgaat. En oors Willem wel, want hij had je bij de Alve Sterrentocht geweest. Dus... Goed, Frauje, ik wil je nog een soort plezier wensen. En Jim had je maar net voort, want Jim steen je mooi. Ja, nee, bedankt. Jim heeft een mooie dag, hè? Ja. Oké, dank u wel. Hoi. Koningsdag 2026.
La de Luna. En we zien al prachtige beelden voorbij komen van raceriders op het, ik zou zeggen, het Alverstede Ijs. Het Ijs in elk geval in Dokkum. Nou even contact met Esther Bethlehem. Esther, dus het is tussen de mensen daar, tussen de, ja, beetje achter de schermen eigenlijk, hè? Ja, nog steeds in het perscentrum en het is aardig drukje rondworden. Iedereen had, denk ik, de accreditaties al ophellen, maar we zullen hem jaren altijd echt zij is. Hoe gaat het jaren? Nou, het gaat hartstikke goed, heel snel ook. Bijna iedereen heeft nu zijn perspasje opgehaald en mag straks de route op van de pers. En hoeveel mensen binnen er bij hem bij elkaar? Nou, ik ben van persargement 1 en daar zitten ongeveer 40 mensen in. En in het tweede zitten er ongeveer 50. Dus er gaan 90 man pers mee, met nog wat begeleiders en beveiliging. En hoe werkt het je precies? Accreditaties ophel je dat voor jaren in de stad? Hoe zit dat? Hoe dat gaat? Ja, ze komen hier allemaal in dit centrum in Dokkum. Komen ze hun pasjes, ze laten hun ID zien. En dan stemmen wij dat af en dan geven ze een mooi routekaartje mee. En die moeten ze omdoen en dan worden ze goed herkend. En we hebben een soort pers binnen en boeteland. Wat ga je hem al hier voorbij komen, jongen? Nou, er is van alles wat. Landelijke pers, hè. We hebben het AD, we hebben RTL, Hart van Nederland. En we hebben ook de regionale pers, Leeuwen de Courant. En ook meer lokaal, Omroep Friesland en ook RTV NOF. En dan gaan we naar hem verder, want ze zitten hier met meer mensen aan tafel. Hoe is het bij hem gang, Joet? Ja, hartstikke goed. Er komen veel mensen binnen, zijn enthousiast, zijn er klaar voor om de route op te gaan. En zo met team in alle accreditaties uitdeelt. En wat zit er dan voor je op de planning? Dan gaan wij ook de route op. Wij gaan de persmensen begeleiden over de route en zorgen dat ze op het juiste moment op de juiste plek staan. En hoe ga je hem via de target op deze dag? Nou ja, uiteraard gisteren de generale repetitie en het nodige doorgenomen in de tussentijdse dagen om te zorgen dat we zo snel mogelijk van plek naar plek kunnen. En Koningsdag is dit hier dus een wat oorzaak voor Jim. Zul je zelfs het feest nog even zien? Zeker, zeker. Na de tijd. We hebben nog even een kleine klus hierna en daarna gaan wij uiteraard ook even naar de podia toe. En dan gaan we nog even verder aan de tafel. Even zien wat zie je nog doen. Wat is Jim rol hier aan deze tafel? Nou, samen met onze collega's doen wij ook een deel van de persbegeleiding. Ik zit samen met, jij doet dat persarrangement 1. Ik zit op persarrangement 2. En dan zitten we eigenlijk voornamelijk de pers, wat Dennis al aangaf, over de route te begeleiden. En zorgen dat ze op tijd bij de juiste plekken staan. Jim, zometeen zelfs de route ik nog even op? Niet zolang de koninklijke familie daarop zit. Dan zit de route gesloten. Daarna zullen we nog wel een rondje door de stad lopen. Dan wens ik je eerst hier nog even heel veel succes. En dan ik nog een fijne dag. Geniet je ervan. Verslaggever Esther Bethlehem vanuit het Dokkumer perslokaaltje. Geertje de Vries die zit ergens boeten in de drokte. Geertje, wat is dat te redden, daar boeten? Hey. Nou, en waar is dit? Ben ik heel benieuwd naar. Dit is het hartstikke... de meneer die is juist, dat is een man uit Brabant. Daar praat ik dadelijk even mooi. Maar ik wil je even vertellen dat er op de ijsbaan nu alle banen rijden binnen. Het is een soort van shorttrack baansie dat ze alle bochtjes oprieden. 2 begeleiders erbij en een hele klof baan. Ik denk wel een stickers 24. Alle met blauwe hesjes aan en oranje helmen op. Het is een prachtig gezicht. Ik denk dat zij de baan even inrijden van Razen de Koning. En dan praat ik wel eventjes mooi een meneer uit Brabant, meneer Arno, heb ik begrepen. Dat klopt, Arno, ja. Ja, en u komt helemaal uit Brabant hier naartoe. Waarom eigenlijk? Nou, ik kom uit Breda. En Breda is een oranje stad. En ik kom hier voor de koning en de koningin. Want u bent een oranje fan? Ja, ik noem mezelf geen fan. Ik ben een orangist. Ik ben ook geen monarchist, want ik ben niet voor elke monarchie. En ik heb een eigen museum. U heeft een museum en wat kan ik vinden in dat museum? Alles van Willem van Oranje tot aan Amalia. Er zijn bekers, mokken, foto's, menukaarten, van alles. En ik heb begrepen dat het niet alleen de Oranjes is, maar ook het Engelse koningshuis, hè? Ja, mijn man is Brits. Dus ik heb eigenlijk de beste 2 koningshuizen van de wereld. Het Nederlandse en het Britse koningshuis. Ja, dat laat ik aan u. Maar u gaat elk jaar naar Koningsdag? We gaan elk jaar naar Koningsdag. En we zijn ook al 2 keer geweest op het paleis met Prinsjesdag. En ik ga ook vaak naar streekbezoeken of werkbezoeken van de koning of de koningin. En dan neem ik altijd iets lekkers mee of iets leuks mee. Dus ik heb ze al regelmatig ontmoet. U kent ze? Ja.
En zij kennen u. En u bent hier ook met een missie. Ja, ik heb bloemen mee voor de koningin. En voor Ariane, Alexia en Amalia. Ik heb een beker bij uit 2003 voor Amalia. Die is uitgegeven ter gelegenheid van haar geboorte. Ik heb een hele mooie oude foto van prinses Irene, prinses Margriet en prinses Beatrix uit de oorlog. Die wil ik graag aan Maurits overhandigen. En ik heb een Bredaanse bitter, helaas geen Berenburger, sorry, voor de koning. Vindt u dat lekker? Weet u dat? Ik denk wel dat hij dat lekker vindt. En anders drinkt iemand anders het wel op. Iemand anders. U zei net tegen mij Maxima. Ik denk aan Maxima lust denk ik ook wel. Amalia ook al, denk ik. Ja. Maar ik vraag me dan toch af, waar komt die passie voor het Koningshuis, voor de Oranjes vandaan? Nou, het is eigenlijk begonnen bij mijn oma. En mijn oma is geboren op 31 augustus in 1902. En toen was koningin Wilhelmina nog koningin. Dus mijn oma dacht vroeger als kind zijnde dat alle vlaggen uithingen voor haar. En later werd natuurlijk bekend dat ze voor Wilhelmina uithingen. En mijn oma had een brandbriefkaart die in de oorlog werd uitgegeven als teken van verzet. En die heb ik nog steeds in mijn museum. En dat maakt een onderdeel uit van heel veel unieke items. Ja, dus het is eigenlijk ook bij u overgeërfd. Zoals dat in een koninklijke familie ook de titels overgeërfd worden. Ja, ik denk dat mijn oma wel iets minder koningshuisgezind was. Maar ik vind het gewoon leuk en het hoort bij Nederland. En ik kom uit Breda. Breda is oranje stad, dus het zit een beetje in mijn DNA, denk ik. Ja, toen zei ik tegen u, ja, maar Leeuwarden is de Nassau-stad. Dat klopt. Maar Oranje en Nassau kunnen heel goed samen. Ja, dat weten we, dat weten we. Dank u wel en ik wens u een hele fijne dag. En ik ben heel benieuwd of ze al die voorwerpen aannemen. Ik hoop het. We gaan het zien. Dank u wel. Graag gedaan. Dit is de Vries vanuit Dokkum. Dank u wel. Ik ga even kijken of ik er op mijn plek nog heb. Je kiest niet voor pijn bij bewegen. Maar je kan wel kiezen voor Bergman Clinics. Als een knie, heup of schouderbehandeling echt nodig is. Je vindt onze focusklinieken door heel Nederland. De toegangstijden zijn kort en onze zorg is gewoon verzekerd. Bergman Clinics. Focus maakt het verschil. Nu, later en altijd. Ga je bijna met pensioen? Ja. En heb je de uitbetaling van je pensioen al geregeld? Nee. Geen zorgen. We hebben alles waar je over na moet denken teruggebracht tot 5 vragen. En je vindt ze op asr.nl/5 vragen. ASR doet het. Je kiest niet voor Staar. Maar je kan wel kiezen voor Bergman Clinics. De tuinhortensia van Forever and Ever maakt meer bloemen. Dus langer genieten. Snoei niet nodig. Te koop bij je tuincentrum. Herkenbaar aan de paarse pot. Oma! Zo fijn dat pa en ma in hun eigen huis kunnen blijven wonen. Dicht bij ons en de kleinkinderen. Autolift weet hoe graag u in uw huis wilt blijven wonen. Kies ook voor een traplift op maat. Bel 0800 1819. Jij en die spullen van je komen er niet meer in. Zijn de witte broodsweken ten einde? Bij Allsafe Mini-opslag vind je snel een tijdelijke plek voor spullen die je even niet kwijt kunt. Kun jij rustig naar een nieuwe plek zoeken. Allsafe geeft ruimte. Ook een traplift op maat? Bel Autolift 0800 1819. Nu tot 50% korting. Kijk snel op allsafe.nl. Laatste vraag. Wat weet jij van de limes? Limes is een fruitsoort. Nee, limes is grens van het Romeinse Rijk. Limes loopt langs de Rijn, van Katwijk naar Zevenaar. 2000 jaar oud. Opgravingen, forten, schepen, munten, vazen. Limes, 5 jaar UNESCO Werelderfgoed. Helemaal goed. Meer weten? Ga naar limes.nl. Dit is Omroep Friesland. 92.2 FM. Het is Jelvezien. Tijd voor het Fries Knijs, mij Erik Enema. Een hele goede morgen. De Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteiten, NVWA, Stuart Joert op Koningsdag weer inspecteurs de street op. Ze zullen op Taschen. Mensen die het etenverkeerpje herhouden onder hygiëneregels. Vrienden hier wie de controleurs net op een paard, omdat er geen geld voor wie. Dit hier zullen de inspecteurs dus wel weer inzetten worden op evenementen. Als zullen dit hier wel minder wijzen. Er wordt vooral zoeken naar plakken dat het risico het grootste is.
Dokkum is een goede schreef voor de ontvangst van het Koninklijk Hoes Asus. Juist rond de eind van de middag en op begin van juni waren we de generale repetitie houden. Om te zien dat alles wat betocht wie ik zou uit de verve komen zal. Om burgemeester Johannes Kramer van Wat is Friesland de vraag: had er nog zenuwen binnen? De zenuwen binnen compleet voort, want we zaten het Jerk Dient van de jong. De sfeer is geweldig. De vibe zat het dan modern heat hier in de stad. Het was gewoon fantastisch. Het was een feest om hier te werken. De mensen zijn super enthousiast. Dat zei burgemeester Johannes Kramer dus van Wat is Friesland. Achter de schermen is er van alles gaande in verband met de koninklijke visite, Joet en Dokkum. Want er willen mogelijk 24.000 mensen in de stad verwachten. De mensen van de Rijksinspectie Digitale Infrastructuur, de RDI, die zwaren ervoor dat elke niet een verbinding houdt met het internet. En dat beklikt de televisie en microfoonfrequenties elkaar net steuren. Jasper, zonder achternaam vanwege beveiligingsredenen, die is van de RDI over de taak van deze instantie, Joet in Dokkum. Als wij in één keer zo meteen een grote verstoring zien, die niet matcht met wat voor vergunning dan ook, dan denk ik, hey, dit maakt impact op het evenement. Dan gaan we die opsporen en opzoeken en dan gaan we die afschakelen. Ja, het was jongensmoeder ook in Hudegriep. Dat koning Willem-Alexander met zijn familie overnachten in een hotel. In de rin van de Joen kwam de kolonne. Maar de koninklijke familie on bij het Van der Valk Hotel onder de Rijksstraat in Hudegriep. Toen de koning uitstapte, was er maar de jubel begroet door het tastenende publiek. Zowel de koning als koningin de Maxima, die namen even de tijd om naar de mensen die daarin te wuiven. Het was juist de middag en eigenlijk al langer duidelijk dat de koninklijke familie overnacht zo in Hudegriep. Het terrein wie afzet en oerlang streng beveiligen. Die ik net meer mogelijk om een slierplakje daar in het hotel te reserveren. Prins Floris en zijn vrouw Emme, die ben ik onderwijs naar Dokkum. On our way to Dokkum en Groningen, schreeuwt de jongste zoon van prinses Margriet en Pieter van Vollenhoven bij een selfie op Instagram. Na de viering in Dokkum had Floris een optreden als DJ plant staan op Kingsland, en dat is in Grains. De onkomst van de koninklijke zelschap stiert trouwens plant aanstes om al voeren. En dan was kocht de politie. Dokkum gongos ik nog goed voor boeze hifkes. Dat is het gay Frieske woord voor zakkenrollers, die in de grote drokte haar een slag slaan willen. Sluiten we al met het waar voor de mensen in Dokkum en Hoerol trouwens in heel Friesland. De bevolking het oergaan, maar betieden wel wat rondte voor de zinnen. De meeste zinneskin is in het zuiden van de provincie. Maar in zwakke eerste wind lezen de temperaturen ons onder het 10 graden. In het tweede pad van de middag temperaturen van 12, 13 graden. Ziet een matig ontkräftige eerste wind. Voor de jong in het noordwesten nog kans op een enkele spotrein. Het wordt vannacht dan beroen en een gratis 5 Erik Enema, dank u wel. Heel volle mensen kist alle kwiet in Dokkum. Ik ken de stad dat wat balwerkje. Dat is dadelijks. Muziek komt erom van Griets en Griezen en Johannes Riepma. Huishoudelijke apparaten gaan jarenlanger mee met een Remel waterontharder. Zacht water zonder zorgen. Kijk op remelwaterontharders.nl. Ga je bouwen of verbouwen? Je bouwt zeker met Bouwgarant. Ontdek de voordelen van zacht water op remelwaterontharders.nl. Met een Bouwgarant-aannemer zit je altijd goed. Want dan kies je voor gediplomeerd betrouwbaar vakmanschap. Bouw zeker met Bouwgarant. Van plannen maken naar veilig plannen maken. Van aanpakken naar veilig aanpakken. Van groeien naar veilig groeien. Van overal werken naar veilig overal werken. Van ondernemen naar veilig ondernemen. Stap over naar Veilig van Vodafone Business. Up-to-date cyberveiligheid voor iedere business. Together we can. Vodafone Business. Ontdek de magie van de Gelderse kastelen. Luister naar bijzondere verhalen. Struin door tuinen en over historische landgoederen. Dineer of slaap onder eeuwenoude daken. Beleef het op geldersestreken.nl/kastelen. Met de nieuwe Toyota CHR Plus ben je klaar voor het echte werk. Want die is 100% elektrisch, heeft een actieradius tot wel 607 kilometer. Kan snel laden van 10 naar 80% binnen een half uur... en is met 416 liter kofferruimte ook klaar voor het weekend. Ontdek hem in de showroom of op toyota.nl. Zorg verlenen is een kunst. Met een breed palet aan specialismen behandelen wij u met zorg, kwaliteit en aandacht. Direct geholpen worden en geen extra kosten. Adjubanum International Medical Center. Naast Amsterdam, nu ook in Rotterdam. Met de nieuwe Toyota CHR Plus ben je klaar voor het echte werk. 100% elektrisch en al verkrijgbaar vanaf €37.995 en €205 netto bijtelling. Koningsdag 2026. Bij Erik Seijers. In Gearworking My RTV NOF.
Omroep Friesland. Het weekend is voorbij, ik ben druk aan het werk, maar ik denk alweer aan die. Hoe kom ik nou de hele week weer terug? Het wordt het feest te lang voordat ik daar weer sjoch. Tuesday, Thursday, het schiet nog maar net op. En wat ik echt probeer je, ik krijg die net uit mijn kop. Mijn baas wordt zaggerijnig, door bist er weer net bij. Die man die had gelijk, ik denk alleen nog maar aan die. Want die om je heen alle dagen erop, nee, want die om je heen alle dagen die. Vrede morgen, het weekend komt in zicht. Ik lees ontdekt te denken door de heren even sticht. Nog 1 dag werk je dan ook 2 dagen vrij. Dan lees ik in die jaar, ja, dan ben ik weg van die. Ik wil die om je heen alle dagen erop, nee, ik wil die om je heen alle dagen die. Vrede joen, daar gaat de telefoon. Ik jij die warme stem. Ik had die mist, zei Soiter. Schat, ik kom erom. Even later giet de bel, stiet ze van mijn door. Wat ben ik blij, dat ik daar is joch. We zijn bij elkaar. Zelfs een keer, maar daar wordt altijd alles heel dicht bij en al die volle mee. Alle dagen erop, nee, ik wil die om je heen. Alle dagen die, ik wil die om je heen. Alle dagen erop, nee, ik wil die om je heen. Alle dagen die, ja, ik wil die om je heen. Griets en Grieze en Johannes Riepma en alle dagen die. Koningsdag 2026. Het is een drukte van belang in Dokkum. We zullen op Skate Media beelden uit Dokkum voorbij komen. Alle oranje outfits daar, mensen die hun mooiste kostuum onlutsen hebben om maar goed voor de tijd te komen. Daar voor de koning en de koninginnen en de hele koninklijke familie die ter deel komt. Aan ook contact met Isa Visser, verslaghouder Isa Visser. Die rent ook de hele dag in Dokkum om. Isa, hoe liep het nou daar? Ja, goeie. Het liek het je steeds drukker te worden. Het neemt nou echt wel aan. Op een gegeven moment wie het even een beetje wat rest. Toen dacht ik, nou komen de meesten nog. Maar de meesten komen nog. Want ja, het is voor de meesten je druk. Maar ook voor de organisatie. Maar ook Biegelieks de politie had natuurlijk een drukkere dag als wat ze normaal op een manje hebben. Ik ring hier even naar daar. Goedemorgen. Goedemorgen. Jim Steen, je mij ziet waan nou. Maar wat is dit voor dag voor Jim? Ja, op zich eigenlijk een hele leuke dag natuurlijk voor u is. Ja, er zijn een heel soort mensen op de been en ik een heel soort politie natuurlijk. Dus dat maakt het voor u ook wel leuk. Ja, want een soort drukte inderdaad. Is dat voor Jim wat te managen? Ja, dat is prima. We zijn zichtbaar en onzichtbaar aanwezig. En eigenlijk is ons doel een leuke dag voor de mensen veilig en ordentelijk te laten verlopen. Ja, Jim krijg ik een soort vragen. Ik zie het ook correct even te Sjen. Daar komt weer iemand aan, daar komt weer iemand aan. Wat krijg je hem voor vragen alweer? Nou, vooral hoe mensen aan de andere kant van de dik komen kennen. Alles is natuurlijk vrij dicht zetten. Dus die vragen binnen het vooral. Ja.
En dat slag het les toch nevens mee om naar de Rode nog te komen? Ja, klopt. Dat is best wel een hele wandeling als het er komt worst. Ja, en dat is ook wel logisch dat het dichtzetten is natuurlijk. Ik van de veiligheid van de meesten. Jim steen hier, maar een beetje uitzicht op de ijsbaan. Hoop je hem zelfs ook nog een glimp van het Koninklijk Huis op te vangen, Joert? Dat zou uiteraard wel leuk zijn, ja zeker. Volle tarrieringen, denk ik, ook voor Jim. Hoe is het dan om nou die dij eindelijk te hebben? Ja, uiteindelijk werk je hier naartoe. De organisatie is al heel lang bezig om dit hartstikke leuk neer te zetten. En een leuke dag voor de mensen te organiseren. En dat geldt voor ons ook. En Jim steen je mooi in Sintje. Dat is ook lekker, zeker. Ja, dat is dan ook wel weer fijn. Ja, tuurlijk. Ja, dat is alleen maar mooi. Toch dat we mooi waren. Ik wil je hem nog een soort succes wensen, Joert. Dankjewel, doe ik. Dank u wel. Natuurlijk.
Adams en Can't Stop This Thing We Started. Ik krijg intussen aardig wat berichtjes binnen van mensen. Onder andere van Hendrika. Die zei het, vertel Sandra van de SBS even dat Dokkum een stad is en geen dorp. Nou, ik kan vernemen van uw verslag, dat het intussen een oerbracht is. En dat is nou corrigeerd, het is teruggezet. Dus Hendrika, ja, dank u wel. Het is corrigeerd. Tijd van muziek van Doe Maar. Mijn, oh mijn, ik heb pijn. Oh, zo'n pijn tot over mijn oren. Smoor verliefd op jou. Keer op keer start ik weer neer. Ik kan niet meer tot over mijn oren. Smoor verliefd op jou. Veel te vrij. Wat moet ik met een meisje zoals jij? Veel te vrij. Je hebt niemand nodig tot over zijn oren. Smoor verliefd op jou. Wow. Ik ben verward, voel eens mijn hart. Gaat veel te hard tot over mijn oren. Smoor verliefd op jou. Oh, ik voel me rot, ik ga kapot. Ik lijk wel zo tot over mijn oren. Smoor verliefd op jou. Veel te vrij. Wat moet ik met een meisje zoals jij? Veel te vrij. Je hebt niemand nodig tot over zijn oren. Smoor verliefd op jou. Veel te vrij. Wat moet ik met een meisje zoals jij? Veel te vrij. Jij hebt niemand nodig tot over zijn oren. Smoor verliefd op jou. Ik lijk wel zot en ik voel me rot. Liefde is een vreemde ziekte. Ik lijk wel zot en ik voel me rot. Liefde is een vreemde ziekte. Ik lijk wel zot en ik voel me rot. Ik voel me rot, want liefde is een vreemde ziekte. Ik lijk wel zot en ik voel me rot. Liefde is een vreemde ziekte. Ik lijk wel zot en ik voel me rot. Liefde is een vreemde ziekte. Ik lijk wel zot en ik voel me rot. Ik lijk wel zot, want liefde is een vreemde ziekte. Ik lijk wel zot en ik voel me rot. Liefde is een vreemde ziekte. Ik lijk wel zot en ik voel me rot, want liefde is een vreemde ziekte. Ik lijk wel zot en ik voel me rot en ik voel me rot. Liefde is een vreemde ziekte. Ik lijk wel zot en ik voel me rot, want liefde is een vreemde ziekte. Het onmiskenbare lied van Henny Vrienden van Doe Maar. Wie dat? Koningsdag 2026. Ja, we hadden ook contact met Timo Jepkema, want net alleen in Dokkum is het Koningsdag. Daar laten we zoals Zulte Klam op. De kennelijke familie komt er, maar ik op al je oorplakken in de provincie. We Koningsdag viert. Timo Jepkema, die is voor u zo paard in Minnesgeer. Ja, in Minnesgeer bij het Oldtimer Festival. Waar heel Friesland jood dwaande is mij het vieren van Koningsdag. Roekt het je naar olie. Ik zeg de dieselwalmen hier al over een trein heen gaan. Wat voor gevoel jou dit, Hendrik de Vries? Dat Jim jood toch je Koningsdag een beetje oors vieren? Ja, voor u is het altijd hartstikke mooi. Elke keer met Koningsdag ja, hebben we hier een evenement. Het is nog voor de 32e keer hebben we dit, Goed, ja, en dan is iedereen weer los voor het eerste van het seizoen. Het eerste evenement. Die trekkers die willen zo wel weer het hok hebben. Nou ja, mooi water erbij. Dus ja, we hebben altijd die minuten met deze dagen. Ja. Waar hier misschien denkt zo'n een tompoes. Denken ze op Koningsdag in Minnesgeer aan de trekker? Ja, we hebben geen tompoes. Trekkers en auto's en brommers. En hier hebben we natuurlijk van alles. Hier is een vrijmarkt. Theatsen hebben ze hier dan.
Dus ja, van jong en oud hier van alles wat te beleven. Ja. Dus cameraman Alle Faber die maakt het even mooie plaatsjes van al die prachtige oldtimer trekkers die je hier opstelt zien. Wat ben dit voor trekkers? Dit zijn nou vaarttrekkers van hobbyisten die eigenlijk alleen maar vaarttrekkers hebben. En ja, een hele serie eigenlijk. Deze ben al je van één hobbyist? Ja, uit John Boy, die meesten, ja, die en een hart en zoon. Ja, die hebben deze hobby. Ja. Hoeveel oldtimers hebben we hem hier? Nou, ik denk dat die 150 binnen. Jawel, dat is altijd heel moeilijk om te zeggen, maar ja, het rent gewoon de hele morgen wel terug. Ja. Wij gokken je hem op, want vanzelfs heel Friesland staat op een kop. Overal wordt wel wat georganiseerd. Maar hier hebben we hier een vrijmerk. Hier krijgt al oeren teetsen. Ja. Op hoeveel mensen gok je hem dat je dan komt op zo'n dag? Dat weet ik niet. Ik kan wel zeggen 1000, maar ik weet het niet. Ja, dat vind ik heel moeilijk om te zeggen. Dus ik ga me hier meer met de trekkers bezig. Ik kom net op de andere kant van het gebouw waar de teert is en er zijn kraampjes. Maar het rent er altijd wat terug. Daar hoef je net doorheen te zitten. Nou ja, en waar hebben we natuurlijk mooi. Dus ja, dat is wel heel belangrijk. Zullen we even een eindje die kant oprennen? Ik heb even hier hoe de stemming erin zit. Heren, ben je er een beetje klaar voor? Ja hoor. Ja? Ja, let maar beginnen. Ja. Is dit Koningsdag in optima forma in Minnesgeer? Maar ik weet net wat je wij komen. Ah, Minnesgeer. Je bent echt een Minnesgeer. Ja. Geboren en getogen, hè? Maar ik zei correct, werd voor Ian de Tompoes bij Koningsdag jet. Ja. Je de trekker en de oldtimer bij Koningsdag van Jim. Ja, nee, dat klopt. Dat je nou al zo lang, dat is helemaal inburgerd, hè? Waar zit hem dat in? Ja, dat weet ik net. Dat zijn gevoel bij ze, denk ik. Ja, ik weet het niet. En als die dieseldampen dan een beetje opkomen, dan... Ja. Dat is mis. Nee, ik dacht dat ze zo dat die dieseldampen verdwijnen, maar dan is het mis. Ja. Want natuurlijk, het kost het ook wel wat, hè? Als we het hebben over brandstofcrisis een crisis in de wereld, dan stiek je wel wat, hè? Ja, maar ja, hobby moet je geld kosten, hè? Ja, Hendrik de Vries zei het is... Timmeringen door een dieren, dat valt wel mooi, hè? Ja, dat kunnen we nog wel behapen. Dan, hè? Voor de hoeveelste keer ben je hier dan? Ik heb mijn eigen spul altijd toestaan. Ja, maar van de hoeveelste keer, ja. Ja, altijd. Je had net wat mijn naam hier, joh. Nee, dat zit gewoon niet hok. En waarom is dat? Ja, dat weet ik net. Ik Schande van spul? Nee, ik boor je liever wat om. Dat vind ik volle mooier. Oh, ja. Ik kan al aan de auto staan, al wat brommer. Ja, zo. En wat vind je dan het meest bijzonder om te zien? Ja, dat maakt hij net te zeggen. Zit zelf wel een mooi spul? Dat weet ik zo niet. Nee. Hoe lang bleef je hem, joh, dan? Ah, dat weet ik nooit. Totdat het bier op is. Nee, dat zullen we het afhalen. Dat zullen we het afhalen. En ieder dan ietsje joort dat wel een beetje denken nog aan Koningsdag of aan Oranje of aan het Koningshuis? Oh, ik helemaal net. Daar ben ik helemaal net mee bezig. Eerlijk, best sneu, maar nee, oranje shirt. Ja, kleer, ja. Ik ben hier van de weinigen. Ja, dat is ik zo. Nee, maar ik weet het net. Nee, dat zullen we misschien op televisie wel hebben aan. Maar die joort, nee, dat is het. Nee. Ja, dat wel. Je wilt wel even waarom zien. Ja, nou, voor de televisie zit misschien, maar hoor, ik er helemaal net volle mooi. Het is mooi dat die mooier is natuurlijk, maar ja, kleer. Hij je gelukkig net, maar dan ging er nog volle meer druk te horen. Ja, nee, dat zei je wel weer. Laat ze dat jij daar niet dan. Maar, nee, maar dit, mooi, ik vind het mooi vandaag, maar ik bedoel, kleer, die had er al heel wat aan dingen. En dit muziek, met Koningsdag hebben wij dit. En het is gewoon worden voor ons. Ja. En voor iedereen die hier komt, het is gewoon gemoedelijke samenleving en iedereen treft elkaar weer. Dat is het eerste evenement van hier. Nou, probeer je alle jaren wel wat nice te hebben. En nog een stoommobiel die een CRI onderhoudt. Nou ja, zulke dingen. Vermogen testen, heb ik in de pk's van de trekkers aan testen gingen. Ja, dus... Heel kwart nog even. Een programma, mensen die naar Wintersgeer komen willen. Een programma, om 12 uur hebben we een boel geworden. Dan geef je het landbouwding file bij opbouw. Dus dat hebben we dan ook nog. Dan vier het voor heel de er wel waard. Voor de bijen, ik een springkeuze. Ik neem erbij me mooi. Een lied circus heel ook. Ja. Dus het hapje, drankje, neem het maar op. Ik zie achter jou de snackwijn trein oprieden. De vrijmerk is hier echt nog achter u opsteld. Kwad zijn een heel soort trekkers hier. En het roekt hier inderdaad echt naar brandstof. Het roekt je... Dat roeken wij niet meer, maar dat ik gewoon een geur. Ik broek leer. Ja. Het Oldtimer Festival in Minnesgeer. Verslaggever Timo Jepkema vanuit Minnesgeer. Dank u wel.
ben. Ze tilt me op en ramt me keihard onderuit. Het is als een schip en we zijn bij de kapitein. Ben je net een beetje leuk weg van de kade? Of ben je weg, gaat het anker alweer uit? Ruzie soms om niets, soms om van alles. Zeg jij ja, dan zegt zij nee en andersom. Het is een nieuw schip en je moet samen leren varen. Maar sta je zeil eindelijk lekker in de wind, gaat het roer meteen weer om. En dan schreeuwt ze en dan zwijgt ze. En ik schreeuw en zwijg naar haar. We gaan dan ook vandaag nog uit elkaar. CD van jou, CD van mij. CD van ons allebei. Maar gekregen van mijn moeder. Van mijn moeder, dus van mij. Ik doe mijn best, maar ik weet nooit waar ik aan toe ben. Dit huis is schip en we staan samen op de brug. Ik hou van haar, ik haat haar, ze haat ook veel van mij. Maar kijk je net een beetje leuk uit over zee. En wat denk je, zie je de haven alweer terug. En dan schreeuwt ze en dan zwijgt ze. En ik schreeuw en zwijg naar haar. We gaan hoe dan ook vandaag nog uit elkaar. CD van jou, CD van mij. CD van ons allebei. Maar gekregen van mijn moeder. Van mijn moeder, dus van mij. CD van jou, CD van mij. CD van ons allebei. Maar gekregen van mijn moeder. Van mijn moeder, dus van mij. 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 Joet is Dokkum even het middelpunt van Nederland. Koning Willem-Alexander viert zijn jittie in Dokkum. Maar koningin Maxima en de rest van de koninklijke familie. Omroep Friesland en RTV NOF doggen een skippelijk verslag. Koningsdag 2026. De hele dag op radio, televisie en online. Is jouw keusgebied stikken? Dan willen jou dat zo gauw als mogelijk weer makken ha. Wij van Kunstgebied aan Huis binnen al onderwijs. Ontdek het gemak van uw nieuwe en vlugge haal- en brengservice voor reparages aan het kunstgebied. Bel je nou mijn Kunstgebied aan Huis 06 83 25 162. Zorgeloos leidt je mijn Kunstgebied aan Huis. Voor een nice Suzuki. Haima, service en auto's is er voor Elsen hier. Ambassador Vermogensbeheer. In een wereld die het heel tijd veroordeelt, is rest een zeldzaam goed. Wilt merken schommelen en trends komen en gaan, blijft jouw toekomst uw prioriteit. Bij de bewiesde value-strategie, persoonlijke aandacht en een stabiel resultaat zorgen we dat jouw vermogen groeien blijft. Verantwoorden, degelijk en terugtocht. Ambassador Vermogensbeheer. De value-belisser. Kou, tocht of vocht in huis? De Friese gemeenten betalen mee aan het isoleren van je woning. Aanvragen is eenvoudig. De gemeente helpt. Ga naar laatjegeldnietwegwaaien.nl. Dit is Omroep Friesland. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Jeroen van Kam met het NOS Journaal. Ruim de helft van de Nederlanders heeft vertrouwen in koning Willem-Alexander. Blijkt uit een enquête van Ipsos INO in opdracht van de NOS. Voor onder jongeren is het vertrouwen gestegen. Geroemd worden onder meer zijn menselijkheid en betrokkenheid. Ook het draagvlak voor de monarchie blijft stabiel. 6 op de 10 Nederlanders geeft de voorkeur aan de monarchie boven de republiek. Op de vraag of het gepast is om als lid van het Koninklijk Huis naar het WK voetbal in de VS te gaan deze zomer, zijn de meningen verdeeld. Zo'n 40% vindt dat niet bezwaarlijk, bijna 30% is er tegen.
De koninklijke familie brengt de verjaardag van koning Willem-Alexander vandaag door in het Friese Dokkum. Om 11 uur begint de wandeling door de stad. Daar krijgt de koning de geschiedenis van Dokkum en omstreken te zien. Ook worden de typisch Friese sporten getoond, zoals kaatsen, vieljeppen en zeilen. De man die verdacht wordt van brandstichting in een queerclub in Milton Keynes, een stad ten noordwesten van Londen, is gearresteerd. De brand brak gisterochtend vroeg uit toen de club stampvol zat. De bezoekers moesten in allerijl worden geëvacueerd en de brandweer rukte met groot materieel uit. Bij de brand in Milton Keynes zouden geen gewonden zijn gevallen. Het gebouw is volledig verwoest. Over het motief van de 51-jarige verdachte is nog niets bekend. Striptekenaar Dick Matena is overleden. Dat heeft de hoofdredacteur van het tijdschrift Eppo, waar Matena voor schreef en tekende, laten weten aan de NOS. Matena was onder meer bekend om zijn werk in stripreeks als Storm en Argonautjes. Toen hij 17 was, begon hij bij de studio van Maarten Toonder, Jason King en Piet Wijn. Daar werkte hij mee aan Tom Poes en Panda. Matena maakte ook stripversies van boeken, zoals De Avonden, Tux Fruit en Kruimeltje. Dick Matena was 83 jaar. Het weer dan nog. Koningsdag is koud begonnen, maar de zon schijnt geregeld vandaag. In het noorden blijft het kwik bij 11 graden steken. In het zuiden kan het 19 graden worden. Morgen wordt het iets zachter dan vandaag. Dit was het NOS Journaal. De vlaggen die wapperen en de kist op de kop marinnen op de ziel. In Dokkum werden de puntjes op de i-set voor de komst van de koninklijke familie. En dadelijk dan tellen we al na dat moment om 11 uur dat de koninklijke kuier uiteindelijk zet. Tijd voor een nieuwe klus? Of wil je doorgroeien in de techniek? Bij Veerda combineer je werk met leren. Volg een praktijkgerichte cursus of opleiding voor volwassenen in techniek. Flexibel en meteen inzetbaar. Kijk op veerda.nl/techniek. Personeel tekort? Zet net langer maar de hand niet hier, maar boek een pakkende wervingscampagne via Omroep Friesland Radio en online. Breng die organisatie op een unieke en opvallende wijze onder de aandacht van potentiële werknemers. Een personeelscampagne is er voor els budget. Hoe werkt het krijg en waar moest om denken? Daarover gaan wij graag met die impeteer. Show alvast op omroepfriesland.nl/adverteren. Of bel je bij Omroep Friesland Reclame. Vitepro ondersteunt je energieniveau met mangaan en vitamine C en B12. Bestel Vitepro nu voor maar €9,95 op vitepro.nl. Mensen, er binnen weer piekjes van grijdenvogels in het land. Houd daarom onder mei juni de kat nachts binnen. Kuikens in het land, poes in de mand. Kuikens in het land, poes in de mand. Koningsdag 2026. Maar Erik Seijers. In Gearworking by RTV NOF. Omroep Friesland.
Willem-Alexander, Kenny Willem-Alexander, die wil hem net echt uitletten over hokker popmuziek dat hij nou fan van is. We weten wel zeker dat Kenny in de Maxima dat hij groot fan is van dit nummer. In januari was het station in bij een popconcert in Grace doen ze het op dit nummer. Die zal Griff nog even voorbij komen, Joetek, denk ik. Koningsdag 2026. 24.000 bezoekers worden die wat verwachten in Dokkum. En dat in een stad dat 13.000 in Wennen. Het is Koningsdag. De Koninklijke familie die komt naar Dokkum daar. En dat volgen we bij Omroep Friesland en RTV NOF op de voet van Zels. Onder andere mijn verslagjouwer Isa Visser. Goedemorgen. De spanning stijgt hier. Door een liedsoeken zal de koningskuier losgaan. En dat die spanning stijgt en dat die kuier bijna losgaat, dat is direct te merken. Want het is hier een en al druk door je heen. Hier de steeg achter me. Volgens mij is dat de Nauwstraat. Daar koest eigenlijk een jelloeke verlien. Nog makkelijk doorheen rennen, maar dat wordt nou steeds lastiger. En daar begint het steeds voller te rekken. Ja, en oorverslagjouwer Esther Bethlehem die stiert helemaal in het Parsencentrum. Het kloppende het daar in Dokkum. Bist u daar nog steeds, Esther? Ja, ik zit nog steeds in het perscentrum van de morgen. Wie het je aardig druk, maar je shirt nou. Er zit niemand meer achter me. Ik ben hier helemaal alleenig. Iedereen had zich klaarmaken om naar de route te gaan. Ze hadden de laatste verlichtingen gehad bij de Rijksvoorlichtingdienst. En ze moeten er al je goed om denken. Ze moeten goed luisteren en ze moeten vooral net te laat komen. Want anders dan komen ze net meer op hun plakje en dan ben ze er net bij. Koningsdag 2026.
van de Cuminards en Don't Leave Me This Way. Ik krijg intussen een brug nu de griepwaai. De soort mensen die wachten daar. Muziekje een glimp op te vangen van de kennelijke familie die het de nacht trobracht had in het hotel daar. Wat in elk geval wist is dat prins Pieter Christian op die wekker is. Want die deelt beelden op zijn Instagram dat er een draafroentje maakt ter de omkritten heen. En dat voldoet hoort. Mooi rondje, schreeuwt hij erbij. Verslaghouder Geertje de Vries die beziekt intussen daar in Dokkum een beetje tussen de mensen tot te komen. En je hoopt als verslaghouder dan dat je verschillende plakken van de stad joggen. Maar door die mensen hier komen, dat blijkt nogal een uitdaging, Geertje Leeuwik, hè? Nou, het kellet wat zwier om aan de andere kant van het wetter te komen. Dat is vooral het probleem. Als je een beetje buiten het centrum rennen, dan kan je nog wel goed rennen. Maar je komt net aan de andere kant van het wetter, want al die bregen zijn afsluiten. We zijn nu bij één bregen die het wel open is. Dus daar gaan we aan snoer heen. Dan ben we aan de andere kant van het wetter. Maar doet we hier zo aankomen bij die bregen, doe zich weer een groepje mensen staan met borden, spanborden. Willem de Laatste staat erop. www.republiek.org staat erop. Ja, dan heeft het wel in de gaten neerit. Dit zijn geen fans van de koning en van de koningin. Er waren ik 3 demonstraties aankondigen. Dit is dus één groep die het demonstreert. En ik praat met de wetvierde ervan, dat is Floris Muller. Welkom meneer Muller. We gaan over in het Nederlands, want uw moeder is Fries, maar u verstaat het niet. Dat vind ik toch een gebrek in opvoeding, hoor. Ja, ik moet zeggen, het geen fan heb ik al meegekregen. Dus ik blijf hier nog even en dan hoop ik iets op te pikken. Goed zo, dat is goed om te horen. Ik vertelde al, u bent hier aan het demonstreren. Waarom? Nou, niet hier. Wij gaan zo het centrum in. Wij vinden dat er tijdens Koningsdag ook een duidelijk tegengeluid moet gehoord worden. Ongeveer 30% van de Nederlanders is republikein. Ongeveer 50% heeft zijn twijfels bij de monarchie. Dan heb je Dokkum, een kleine gemeente, of in ieder geval geografisch gezien heel groot, maar aan zich best wel klein qua aantal mensen. Ook niet de rijkste gemeente van Nederland. En dan wordt hier voor een promotietour voor de Oranjes een paar miljoen doorheen gejakkerd. Dat moet worden opgehoest. Ik ga u even onderbreken, want in Amerika zit een republikein die voor miljarden een grote balzaal laat bouwen. Dus ook de republikeinen kunnen er wat van, hoor. Ja, 4 punten. 1, die republikein heeft niets met ons republikeinen te maken. Wij zijn antimonarchistisch en dus een democraat, om het nog ingewikkelder te maken. 2, die balzaal kostte geen miljarden, maar een paar 100 miljoen. Wordt betaald door meneer Trump zelf. En dat heeft voor de rest volgens mij met Koningsdag hier helemaal niets te maken. Wordt niet betaald door meneer Trump zelf. Maar inderdaad, we dwalen af. Want u zegt van, we gaan hier demonstreren met z'n allen. En u maakt er wel een feestje van, hoop ik. Altijd. We hebben geprobeerd echt een heel groot feest te kunnen vieren met een opblaasdinosaurus. Onze nieuwe mascotte van onze beweging. Die opblaasdinosaurus is helaas naar de andere kant van het dorp verbannen. Omdat de gemeente vond dat onze boodschap geen plek had in het centrum van Dokkum. Wat heel jammer is. Maar goed, hij is zo groot en Dokkum toch redelijk klein nog. Dus ik hoop dat de meeste mensen ook vanuit de andere hoek van de stad uiteindelijk onze dinosaurus kunnen zien. Haalt het iets uit, zo'n demonstratie? Absoluut wel, maar het is heel belangrijk om echt het tegengeluid te laten horen. Ik snap dat de merendeel van de mensen die nu naar Dokkum toe komt voor de monarchie is. En dat mogen ze ook zijn, hè, dat is prima. En die willen Willem-Alexander zien en die willen Maxima zien. En dat is goed recht. Maar desondanks vind ik dat het ook op een dag als vandaag belangrijk is om het tegengeluid te laten horen. Maar die willen graag een mooi feestje vieren en dan bederft u dat een beetje. Nee, helemaal niet. Ik denk als jij een leuk feest wil vieren, dat je niet hoeft te storen aan een bord. Laat staan aan een opblaasdinosaurus. Nou, we gaan het afwachten. Ik wens u in ieder geval een hele fijne dag toe. En ik hoop dat u het een beetje gezellig hebt met elkaar. Absoluut, ik u ook. Ja, dat weer dus een demonstratie. Want ja, net elke nien is van het Koningshuis, dat hebben we duidelijk gehad. Er zijn nog 2 demonstratiegroepen. En die hebben alle keer een plak langs de route gekregen. Verslaghouder Geertje de Vries vanuit de stad Dokkum. Koningsdag 2026. All the things you are and all the things you mean to me. When I find myself believing there's no place to go, when I feel the loneliness inside my heart,
tonight. Just a moment, we're blowing in the wind. We're trying to find a friend, and only time can tell us if we win or if we lose, and who will stand beside us when there's darkness all around me. You're the light I see when I need someone to ease my troubled mind. You're the answer to my prayer, and you're with me everywhere. You're my angel, miracle. You're all I need tonight. Give me shelter from the rain. You breathe alive in me again. You're my angel, miracle. You're all I need to know. Oh, tonight. Oh, you're my angel. You're the answer to my prayer, and you're with me everywhere. You're my angel, miracle. You're all I need tonight. Give me shelter from the rain. You breathe alive in me again. You're my angel, my miracle. You're all I need to know tonight. You're all I need to know. You're my angel. Lionel Richie, wie dat? En Angel. Koningsdag 2026. En die is vanzelfs in Dokkum en Omroep Friesland en RTV NOF binnen daarbij. Ben de Jager, een goeiemorgen. Een goeiemorgen, Riet. En wij best op dit stuit. Nou, we binnen lang omlet, kun je eigenlijk wel zeggen, in het parsevak on de Bronlaan in Kruising, maar de Stroobosserwij, die leidt je in IJsmie. Het had wat voort niet hier gewoon laten maar zeggen. Eerst trok de beveiliging heen, doen nog eens trok de beveiliging heen, maar Elsenien stiet intussen te plak. De parse, die is hier alle keer sammelen op deze kruising, waar het aanst koning Willem-Alexander en eigenlijk het hele koninklijk hoes onkomen in de grote blauwe bus, maar 8 Frieske hinders daarvoor. En de burgemeester Johannes Kramer, Arno Brok, die zullen haar hier ontvangen eigenlijk achter mij. En dan daarna zal Elske de Wouw op Staan Fries, deze boot, zal zij het Frieske volkslied zongen. Het is een heel groot schip, werd Elske aanst op zongen zal van de koning om hem echt welkom te jitten hier in Dokkum op zijn 59ste verjaardag. Ben de Jager, dank u wel. Ergens anders in Dokkum, nou, Isa Visser. Ja, tussen de mensen daar. Goedemorgen. Een soort drukte. Klopt inderdaad, helemaal. En ondertussen gaat de muziek hier ook aan. Dus de sfeer is al goed, maar het wordt er nog vol gezelliger op. Aan deze kant, wij staan hier aan de submarkt, van de kant van de Sion, aan de kant van het stadhuis. Ga ik me vertellen litten dat deze ingang wel al sluiten is. Het is hier ook aardig druk al, aardig gezellig. Aan de andere kant van het wetter, liekt het van hier, dat er nog wel plak is. Maar zoals ik al zei, de muziek is erbij en het is gezellig. En de sfeer zit er net als mij wel goed in, hè? Ja, het is hartstikke leuk hier, wel vol. En het wordt nog wel even wat hier binnen. Maar wat fantastisch dat we je wezen kennen. Je is ook mooi waring. Je zin hem maar wel droeg. Hoe mooi vind je het dat Jo straks de koninklijke familie Sjen kennen hier in Dokkum? Ik heb heel vroeger koningin Juliana nog een keer zien. En er was nog nooit een van de koninklijke familie. Dus ik vind het wel heel erg leuk dat we dat nou wel beleven mij eigenlijk. Ja. Want waar komen Jo wij? Uit Burgum, dat is hier vlakbij. Ja, Jo tochten, daar mag ik toch even een glimp opvangen. Ja, ze komen nou zo dichterbij. Nou ja, dan is het mooi. Met de buskoertje heen. Nou, wie wil het maar even mij beleven? Ja. Hoe zou Jo de sfeer omschreeuwen hier?
gezellig, gemoedelijk. Ja, en het is echt vol. Er staan een heel soort mensen uit alle kanten en wij. Nou, er wordt steeds meer sfeer, maken steeds meer muziek. We staan er bij de ijsbaan. Ja, nou, we zien het wel wat er gebeuren gaat alle jaren. Heel goed, tegen dank. Vriezen dus hier, maar net alleen nog vriezen binnen naar Dokkum aanreizigen om hier de Koningschen te komen. Hier achter me is direct waar vooral je vanuit Brabant, als ik het goed heb. Hè? Ja, dat klopt, Brabant. Helemaal vanuit Brabant naar Friesland om de koning en de koningin te zien? Uiteraard. We zijn vaker in Dokkum geweest en nu wisten we dat ze deze kant uitkwamen. Dus toen hebben we meteen hier een hotel geboekt. Ja. Zijn jullie een beetje fan? Nou, een beetje. Heel klein beetje. Maar het is toch wel leuk om ze te zien. Ja. Hoe laat stonden jullie hier al? Hier, 8:30, 9 uur denk ik dat we deze kant. Eerst even ontbeten hier bij de abdij. En daarna lekker deze kant opgelopen. Ja, en het wordt al wel aardig druk, maar zit de sfeer er een beetje goed in? Zeker wel. Ik denk dat er alleen maar meer komt met alles wat op het programma staat in Dokkum. Dus, ja. En het mooiste is natuurlijk nu dat u hem straks denk ik op de ijsbaan kan zien schaatsen. Ja, exact. Daarom hebben we deze locatie eigenlijk ook uitgezocht om ze te kunnen zien. Ja, beste kans denk ik. Ja. We zijn bijna 10:30 denk ik ergens. Om 11 uur gaat de wandeling los. Maar dan duurt het ook nog wel even voordat ze hier zijn. Houden jullie dat nog een beetje vol? Ja, zeker. Nu zeker er muziek komt. En we zijn met een aantal vrienden hier. Dus dat wordt zeker gezellig. Helemaal goed. Dank jullie wel en veel plezier. Ja, dank je. Jullie ook, hè. Verslaggever Isa Visser, dank u wel. Het is stil aan de overkant, Jerk. Maar dat valt volgens mij wel een beetje taal daar in Dokkum. Dank u wel. I beg your pardon. I never promised you a rose garden along with the sunshine. There's gotta be a little rain sometime. When you take, you gotta give. So live and let live or let go. I beg your pardon. I never promised you a rose garden. I could promise you things like big diamond rings, but you don't find roses growing on stalks of clover. So you better think it over. Well, if sweet talking you could make it come true, I would give you the world right now on a silver platter. But what would it matter? So smile for a while and let's be jolly. Love shouldn't be so melancholy. Come along and share the good times while we can. I beg your pardon. I never promised you a rose garden along with the sunshine. There's gotta be a little rain sometime. I beg your pardon. I never promised you a rose garden. I could sing you a tune and promise you the moon, but if that's what it takes to hold you, I'd just as soon let you go. But there's one thing I want you to know. You better look before you leap. Still waters run deep, and there won't always be someone there to pull you out. And you know what I'm talking about. So smile for a while and let's be jolly. Love shouldn't be so melancholy. Come along and share the good times while we can. I beg your pardon. I never promised you a rose garden along with the sunshine. Je kunt nog belastingaangifte doen tot... Heb ik al gedaan. Oh, dan... Ik ook. Ja, al lang joh. Zo, lekker bezig. High five. Nou, bijna heel Nederland heeft al aangifte gedaan. Maar voor iedereen die nog moet... Stuur hem voor 1 mei. Oh, ik mag gewoon opschieten. Ach, komt goed. Hij is al grotendeels voor je ingevuld. Handig. Van de Belastingdienst. Ga naar belastingdienst.nl/aangifte. Oma!
Zo fijn dat pa en ma in hun eigen huis kunnen blijven wonen. Dicht bij ons en de kleinkinderen. Autolift weet hoe graag u in uw huis wilt blijven wonen. Kies ook voor een traplift op maat. Bel 0800 1819. Nu, later en altijd. Ga je bijna met pensioen? Ja? En heb je de uitbetaling van je pensioen al geregeld? Nee. Geen zorgen. We hebben alles waar je over na moet denken teruggebracht tot 5 vragen. En je vindt ze op asr.nl/5 vragen. ASR doet het. Ook een traplift op maat? Bel Autolift 0800 1819. Je kiest niet voor pijn bij bewegen. Maar je kan wel kiezen voor Bergman Clinics. Als een knie, heup of schouderbehandeling echt nodig is. Je vindt onze focusklinieken door heel Nederland. De toegangstijden zijn kort en onze zorg is gewoon verzekerd. Bergman Clinics. Focus maakt het verschil. Overweldigend, briljant en spectaculair. Volgens pers en publiek. Willem van Oranje de musical. De theatersensatie van dit moment. Boek snel op willemvanoranje.nl. Je kiest niet voor Staar. Maar je kan wel kiezen voor Bergman Clinics. Dit is Omroep Friesland. 92.2 FM. Het is Jelve Olven. Tijd voor het Wieskenijs en dat komt van Erik Enema. Zeker. Ja, Dokkum staat daar gewoon vol met mensen die de Koningsdag van dichtbij maatje willen zelfs. Nou, deze vrouw bijvoorbeeld, die had er wakker zin in. Ja, heel gezellig. Wij zijn vanmorgen om 6:15 uit Veenwouden vertrokken. We hebben ontbijt bij deze leuke vrouwen uit Dokkum. En we zijn er helemaal klaar voor. Ja, zijn er wakker zin in dus. 150 journalisten met jou in Dokkum om verslag te doen van de Koningsdag. Een van haar is dus eigen, Jantine Weidenaar. En zij hopen dat ze koning Willem-Alexander wat vreegje kent. Maar dat slag je zo. Ik ren in ieder geval mooi op de route. Dan krijg je eigenlijk nog een briefing. Daar hebben we neem ik al meer over wat de bedoeling is. Ja, dichtbij komen. Er zit een soort beveiliging omheen. Dus ik hou me gewoon rustig onder de regeltjes. En dan subben we waar we staan mooie. Waar we uiteindelijk onze vragen eventueel stellen mooie. En wat we schenken. Maar dus ik verzet in deze Koningsdag. Demonstranten met een republikeinse uitvoering en dus in het Koningshuis lieten haar stem ik jaren. Wij vinden dat er tijdens Koningsdag ook een duidelijk tegengeluid moet gehoord worden. Ongeveer 30% van de Nederlanders is republikein. Ongeveer 50% heeft zijn twijfels bij de monarchie. Dat komt dus uiteindelijk op 80%, zeg maar. Nou, dan nog wat orenberuchten. Pieter Christian is Koningsdag het sportief begonnen. Maar een hutdraafroentje terug het Friese landschap. De prins die deelt op Instagram onder andere foto's bij de plakjes Huddegriep en Tietjerk. Mooi rondje. Speelt de trainerzoon van prinses Margriet en Pieter van Vollenhoven bij een van de beelden. Hij is een ervaren hutdraver, prins Christian. In 2024 voltooide hij de marathon van Berlijn en een jaar later voerde ik de marathon van Rotterdam uit. Zijn broer, prins Floris, en zijn vrouw, prinses Emme, ben ik onderwijs naar Dokkum. On our way to Dokkum en Groningen, schreeuwt de jongste zoon van prinses Margriet en Pieter van Vollenhoven bij een selfie op Instagram. Na de viering in Dokkum had Floris een optreden als DJ, Plansteen, op Kingsland in Grains. Nou, de opkomst van het Koninklijk Gezelschap, dat zie het goed, nou, krap jaloer nou plant. En Dokkum is eigenlijk wel zo goed als klaar voor de ontvangst van het Koninklijk Huis. Juist rond de eind van de middag en begin van de juni waar er een generale repetitie houden om te zien dat alles wat betocht is, wat u te ver komen wil. Omburgemeester Johannes Kramer van Wat is Friesland de vraag of er nog zenuwen binnen. De zenuwen binnen compleet voort, want we zaten het Jerk Dient van de jong. De sfeer is geweldig. De vibe zat het een modern heat hier in de stad. Het was gewoon fantastisch. Het was een feest om hier te werken. De mensen zijn super enthousiast. Nou, wat voor waar krijgen we dan op deze Koningsdag? De bewolking, zei Jan Jonkman, het oergaan. Maar betieden rond de zinnen. De meeste zinnen misschien in het zuiden van de provincie. Maar in zwakke, natte eerste wien lezen de temperaturen onder stolven onder het 10 graden. In het tweede pad van de middag zo'n de temperaturen dan op zo'n 13 graden uitkomen kennen. Maar in matig ontkräftige natte eerste wien. Joen in het noordwesten, Zees maar Dokkum, nog gewoon eens op een enkele spot Rijn. Vannacht is het Beroen en weer het 6 graden. Erik Enema, dank u wel. Dit hier Fries commentaar van zelfs bij de Koningsdag. Hoe vleen je dat correct on? Daar gaan we het aanstaan over. BTW-deadline? Geen stress! e-boekhouder.nl zet alles voor je klaar. Jij controleert, verstuurt en betaalt. Gun jezelf een Holland-Amerika-lijncruise.
Boek in april een Noord-Europa-cruise voor volgend jaar. Met vroegboekvoordeel en slechts €99 aanbetaling. Nu, 15 maanden gratis voor starters. Bij Specsavers krijg je nu een hoortoestel met €0 eigen bijdrage... en daarbij een brilvoucher ter waarde van €100. Wacht even hoor. Een hoortoestel voor €0 en een brilvoucher? Klopt dat wel? Ja, dat hoor je goed. Iedereen goed horen. Daar zorgen we voor. Specsavers. Kosten, eigen risico en oplader kunnen wel van toepassing zijn. Zie voorwaarden op specsavers.nl/actie. Wat mij rust geeft? Even naar buiten. Frisse lucht. Geen gedoe. En mijn auto. Bij Spottycar koop je bij gecertificeerde merkdealers. Met een 360-graden-check, 24/7 pechhulp... en kun je in aanmerking komen voor een speciale garantie tot maximaal 8 jaar. Dat rijdt een stuk relaxter. Doe niet stoer. Wees slim. Spottycar.nl. Je stelt je doelen, je maakt slimme keuzes en gaat altijd vooruit. Alles voor het beste resultaat. Waarom zou je dat met je financiën anders doen? Jij bepaalt de koers, wij regelen de rest. Zo win je iets waardevols. Tijd voor wat echt belangrijk is. Raisin. Sparen en beleggen. Slim geregeld. Van plannen maken naar veilig plannen maken. Van aanpakken naar veilig aanpakken. Van groeien naar veilig groeien. Van overal werken naar veilig overal werken. Van ondernemen naar veilig ondernemen. Stap over naar Veilig van Vodafone Business. Up-to-date cyberveiligheid voor iedere business. Together we can. Vodafone Business. Koningsdag 2026. Bij Erik Seijers. In keerwerking met RTV NOF. Omroep Friesland. Can't wait to see my girl. She's been traveling the world. Rosalie wasn't out of my mind. I was thinking of her all the time. She's gone out of cool. I know she ain't no fool. For the one who's turned me on, I got plenty of time hanging on.
Hollandse rock van Vitesse, Rosalind wie dat. Koningsdag 2026. En in Dokkum zit op dit stuitverslagjouwer Johanna Brinkman. Johanna, goeiemorgen. Goedemorgen, Erit. Waar bist je? Nou, ik ben op hetzelfde parsvak als met Ben de Jager, mijn collega Krek Tekwie. En ik had een beetje heger opzocht, zodat ik even een mooie overview ga hier. En wat hier om de site schenk is dat daar verderop zit de schreeuwende parsen. En je voor mij al je mensen met camera's, mensen die het verslag doen van RTL, NOS, maar ook Bigeleaks van de Curaçaose televisie, die binnen heel door deze kant uitkwam om verslag te doen van wat hier al hier zit te gebeuren in Dokkum. En ik zie het direct al even mijn skuun-eigje te zien naar een heel stuk verder die kant op. De Bronlaan, want daar komt Azen de Kening aan. En heel in de vierde zag ik al de Frieske hinders werd Ruters op dit stuit al op aan het rien binnen. Dus het is benam wachten op de Kening. En intussen is het hier behoorlijk druk langs deze route. Ik zeg maar, meestal mooi een heel soort vlaggetjes. Ze hebben zich heel uitdost in het oranje. De sfeer zit er goed in. En ik hier voor mij binnen een tal band, die haar een blomke in de hand. En ik denk Azen dat de Kening hier deel komt, dat ze dat blomke jouwen zullen aan de Kening en zijn gevolg. En dat de Kening Azen in die grutte bus deze kant op komt, dan verwacht ik dat hij daar een stukje verderop, dat ze daar steen gaan en dat ze dan uitstappen. Deze kant op komen op de Bronlaan. En dan zullen ze hier een concert, een optreden krijgen van Elske de Wal. En dat is wat ik denk dat Azen zit te gebeuren hier. Ja, de commissaris van de Kening en de burgemeester die zijn ook klein volgens mij achter die, zag ik. Ja, die rennen hier rek om, die binnen met mensen kunnen praten, even een handje aan wat mensen langs de kant van de route. Dus die beziek je even al het contact te zieken. En ik denk dat ze een beetje nerveus binnen dat de Kening deze kant op komt. Nou, wacht je daar dus. Johanna, dank u wel. Geertje de Vries, die is echt nog steeds in Dokkum. En nog altijd, liek als de vorige keer, tussen de drukte daar. Het ziet er gezellig uit, Geertje. Nou, het is gezellig, dat kan ik je wel vertellen, Erit. Het is zeker gezellig en het is uw slagen om aan de andere kant te komen. Dat is al een prestatie op mezelf, mag ik wel zeggen. Uw stappenteller staat nou ongeveer op 10.000 stappen. Dus dat hebben we hellen. Nou hebben we verder, je wordt lekker rustig met de mensen hier praten, die je bidden. En je ziet de meest verschillende figuren hier. Ik zeg, ik werd hier in het publiek, ik zei, dit moet we hinnen. Dit binnen twee mensen, komen net uit Friesland, dus ik skeek die dadelijk weer roeren in het Nederlands. En ze ziet er echt prachtig uit. Ze mag zelf even uitlezen wat voor kostuum het is. Diana Olger. U bent in ik denk van een oud Fries kostuum, maar dat weet ik ook niet. Vertel maar, wat is dit? Ja, goedemorgen. Het kostuum is een reproductie van 1892. Dat heb ik nagemaakt wat destijds prinses Wilhelmina kreeg van Friese vrouwen. Toen ze het provincie bezocht overal. En ik heb het nagemaakt, ik heb het getamboureerd, het schort en het tipdoek. Wat is dat, tamboureren? Dat is handwerk, dat is kleine lusjes maken. En ik heb het schort daarmee gedaan en het tipdoek. En daar ben ik alleen nog al 11 maanden mee bezig geweest. Ja. Wat werk! Ja, dat is heel veel werk. Maar wij maken historische kostuums allebei, mijn man en ik. En wij vinden het ontzettend leuk om te doen. Ja. Want ik zie, u heeft ook een portemonnee aan uw jurk hangen. Die is ook heel bijzonder met een kroontje erop. Hoe bent u hier aangekomen? Ja, misschien kan mijn man dat het beste vertellen, want hij heeft het gemaakt. Ja, en dat is uw man is Bert? Ja, Bert. Ik heb dit geborduurd, geborduurd met goudsoutache. Dat is een heel dun staafje, verguld koper, gedraaid koper, zoals het vroeger ook deden. En de weef van Wilhelmina erop gemaakt, zoals ook bij het oorspronkelijke kostuum. En het is uw hobby, zegt u, om historische kostuums te maken. Hoe komt iemand bij zo'n hobby? Ja, daar zijn we eigenlijk een beetje langzaam ingerold. Het begon met middeleeuws en op een gegeven moment Napoleontisch, Dickens. Noem maar op, allerlei periodes eigenlijk. En nu staat u hier in het publiek en u hoopt natuurlijk dat ze u eventjes naar voren halen, of niet? Dat zou wel leuk zijn, ja. Maar ik denk niet dat dat gaat gebeuren. Maar denkt u dat u weet dat koning Willem-Alexander weet dat dit een jurk is die zijn grootmoeder ooit heeft gedragen? Ik denk dat hij dat zou kunnen weten, want we hebben hem gesproken in Emmen.
Toen kwam hij bij ons staan en toen heeft mijn man het uitgelegd wat het precies voor een kostuum was. Dus hij zou het kunnen weten. Emmen was 2 jaar terug, Ja. dus u gaat naar elke Koningsdag? Nee, we gaan niet naar elke Koningsdag. Nee. Maar wij komen uit Zwolle en Emmen was ook dichtbij voor ons. Dus vandaar dat we daar ook waren. Nou, ik wens u een hele mooie ochtend en middag toe. En ik hoop dat hij even stopt. Ja, dat hopen wij ook zeer zeker. Ja. Ja, en voor elke die het nog denkt, Willem-Alexander, die stier al achter ze? Nee hè, dit is gewoon een man in het publiek. Koningsdag 2026. You look like someone I know. Breathing like a picture, dangerous as a dagger. I know I've been here before. There's something so familiar. Guess I'm going with you. Yeah, oh, don't really wanna know if you're ever gonna let me go. I know you're gonna call me crazy. It's not the first time I called you, baby. And every time you touch my body, it's like you ripped up my heart already. Come talk to me, I don't care. For you, I wanna be heartless. You run your head through my hair, and I forget I don't want this. Come talk to me, I don't care. For you, I wanna be heartless. You'll tear my heart out again, but I feel alive, yeah. One taste already enough. Think that I'm addicted. Sure, you're gonna kill me. Love is the sweetest drug, but nothing is delicious like your manipulation. Don't really wanna know. I'll call wherever you wanna go. I know you got control. I know you're gonna call me crazy. It's not the first time I called you, baby. And every time you touch my body, it's like you ripped up my heart already. Come talk to me, I don't care. For you, I wanna be heartless. You run your head through my hair, and I forget I don't want this. Come talk to me, I don't care. For you, I wanna be heartless. You'll tear my heart out again, but I feel alive, yes. I can get you off my mind. Oh, I've done this 1,000 times. Damiano, David, Tyla en Nile Rodgers en Talk to Me. En we krijgen intussen berichten vanuit de griepwijn, mensen die daar op de kant staan, dat de koninklijke familie intussen onderwijs is naar Dokkumta. Het is dus echt aftellen om het halve uur als ze daar binnenkomen. En dan is natuurlijk de vraag, wat kun je zien? Wat kun je jaren bij de omroep? Nou, daarvoor hebben we nou contact met Harm Wijstra. Goedemorgen. Goedemorgen, Erit. En vanzelfs met B.M. Bilke, want die zit naast hij. Jim Twan verzwaar je dadelijk. Ja, die zit niet ook aan mij. Ja, je verzwaar je de uitsturing dadelijk. Wat joggen en wat jaren wij dadelijk? Nou, wij joggen de beelden van de NOS. En Jim Jerret, zeiden het al, B.M. Bilker en mij daarbij. Bilker is de man die de oranje kennis had. En ik ga wat meer misschien de kennis hoe Dokkum. En zo vullen wij elkaar aardig aan, Bilker, hè? Ja, dit wordt heel mooi. En het wordt een samenspel. En alleen nog dat. De sfeer hier in Dokkum, die dringt denk ik hier terug. Dus dat wordt geweldig. Ja, want jou komt correct uit de stad nog, hè? Ja, ik ben correct even naar de NOS West voor een interviewtje. Dan moest ik tot de mensen weer echt super.
En je kwam een heel soort politieagent, denk ik. Ik heb een soort politieagent, maar ik ben het ingecontroleerd, maar dat ging het niks. Ik heb een bandje omdat ik koers zat erin. Nou, zo zitten wij, Erik. Wij zitten hier in de nok van het gemeentehuis en wij krijgen die beelden van de NOS aan voor u. De microfoon van meneer Bilker, die mag nog even gecheckt worden. Die is net helemaal goed te verstaan. Harm, gelukkig vol. Dus misschien kan je u weer erbij praten. Want ik ben wel benieuwd in hoeverre weet je hem twaan wat er aan zijn gebeuren zal. Weet je misschien ik denk die wij nog net weten. Nou, ik weet wel zaken die te plak vinden. Want juster mocht ik bij hege uitzondering meisje in de generale repetitie. Want eigenlijk had ze juster mij stand-in meisken de hele route al rond. En kon ze zien van wat gaat nou verkeerd nog? Wat kan nog onscherper worden? En er zit een muzikale verrassing bij gelijk in het programma. Anke Bielsma, de programmalieder, die vindt dat het hoogtepunt. Verderop op de route, daar wordt het Koningslied zong. En dat is dan weer een persoonlijk hoogtepunt van de commissaris van de Koning, Arno Brok. En ondertussen zullen we alle jaren echt ambachten, maar dan hoe dat jood is, economisch in Noord-Est-Friesland, van landbouw tot moderne industrie in Dokkum. Dus het wordt een hele goede presentatie van de regio. En is er bij hem twaalf nou spanning, gezonde spanning? Ik moet eerlijk zeggen, 2 weken spanning, maar jood heb ik er nergens last van, dus ik zit je lekker relaxed. Nou, we zitten hier in die relaxed. En het is maar de vraag hoe vier wij ertussen komen kennen. Want de commentatoren van de NOS die binnen vol op de route. Dus de interviews van de NOS die houden we gewoon vol terug. En daartussen trokken mij, Bilker en ik, in het Fries commentaar aan bij de beelden die we zag. Nou, dat wordt fantastisch. We hadden radio en de televisie van Cels Hoorn. Hier bij Omroep Friesland. En van zelfs RTV, NOF. Want het gaat hier om een gearworking jood. En intussen is het tijd om eens even te zien Boetendokkum. Want van het was een volslijn inzetten op Dokkum. Tijd om eens even te zien wat er Boetendokkum rondom in de provincie bad. En daarvoor hebben wij verslagjouwer Timo Jepkema op een paard. Timo, goeiemorgen. Ja, goeiemorgen Erik. Nog steeds 10 minuten gaan, even mij. Ja, nog heel die 10 minutes gear. En tussen al je leefhouders van al die oude trekkers, oldtimers, motors. Er staan een aantal hier achter mij. Ik herken een zitspan. Aan de orenkant komt al je reek uit een squashtien. Misschien dat die collega Allefaber dat nog in beeld brengen kan. Zie je er op de achtergrond? Er zit een soort van squashtien. En daar worden BM zegen. En dan gaat er, je krijgt een hele oude trekker die gaat on. Dus even zien wat hij in het bedaartje. Ja, daar, dat bedoel ik, op de achtergrond. Voor de mensen die de televisie dan hebben bij ons, maar alleen nog de radio. Ik zie een soort van, een apparaat van me. Een heel groot apparaat, een zwart apparaat met al je stoom. En dat zegt dan BM heel nog terug. Dat is onvoorstelbaar om te zien. Het is een constructie van een meter as. Ja, zo'n werd dan de beam, zagen we het. En aan de andere kant wordt het alweer onderdrukt terug. Een stoomapparaat. Nou, dat is minstens 6 meter groot. Maar een enorme squashtien erbij. Zo broekten ze dat iets. Er staan al je mensen naar te zien. En het roept natuurlijk ook wel aardig. Mevrouw, vind je het mooi om even te zien? Heel erg mooi. Ja? Ja. Kom je al vaker op Koningsdag hier in Mennisgeer? Nee, we komen uit de polder, dus we komen... Speciaal hier naartoe gekomen? Voor dit evenement, ja. Oké. Ja. Dat is een bijzondere invulling van Koningsdag. Ja, heel bijzonder, hè. Ja. Mijn man vindt dit zo verschrikkelijk mooi, allemaal oldtimers, dus... Is dat uw man? Ja, dat is mijn man. En u komt speciaal naar Mennisgeer voor deze dag? Ja, helemaal. Wat vindt u er dan zo mooi aan? Nou ja, gewoon omdat je opgegroeid bent, niet helemaal in dit gebeuren, maar wel in oude technieken. En dat blijft altijd trekken. Want wat zien we nu? Het zagen van een boomstam. Dat dacht ik. Maar met wat voor techniek? Ja, met de stoom trekken. Het is een stoomtrekker. Ja. Wat een geweld. Ja, vroeger konden ze ook nog wel wat. En heel simpel. Bijzondere techniek om te zien. Ja, vandaag aan de dag met elektronica. Dit gaat niet zo gauw kapot, maar elektronica is heel gevoelig voor bepaalde dingen.
Doet hij dit nou vaker, Koningsdag op deze manier invullen? Nou, dat is net als er wat je leest op het internet, zeg maar. Dan, nou ja, dan pakken we dat, gaan we gewoon weer even ergens heen. Ik loop weer eventjes naar mijn collega toe. Waar is het? Ja, dan wordt hij dus kunnen filmen. En hier op de achtergrond krijgen al die mensen al een beetje uitlezen over hoe die beamstam correct midden zagen wordt. Het is een heel spektakel om te zien. Ja, kijk nog, er zijn wel al die maliën te zien. Het zijn al je maliën hier. Dat is wat, hè? Ja, mevrouw. Maar er is wel een vrouw die hier in de bediening zit, hè? Ja, die doet dat apart. Ja, zeker. Vind je het mooi? Ik vind het prachtig. Waar kom je al bij? Ik kom hier in Dwaaium voort. Maar deze mensen die komen helemaal uit Brabant om dit te zien. Ja, Breda zelfs. Ik krijg ik mensen uit de Noordoostpool. Ja, nou, ik noem maar. Het is een mooi spektakel hier. Ja. Is dit jouw ideale invulling van Koningsdag? Nou, ik heb een mooi rondje doen. Straks even naar Haans en dan naar Frensje en dan kom ik zo weer in Dwaaium terug. Oh, je nog alles even nog? Ja, je hoort wel even. Ja. Nou, wij zullen nog even naar hoe de BM op een Tromidden zeggen wordt. En dan hebben we nog net eerst alles hier in Minnesgeer jongen. Want heel aan de achterkant, ja, daar is de vrijmerk ook al begonnen. Het is lekker waar, het zintje brengt je terug in Minnesgeer. Ik heb mezelf al verstaan door dat lood, dus ik hoop dat het net al te lood is. Maar wat voor mij is wel hier. Ja, er worden planken zeggen daar in Minnesgeer. Voor mij een stoomapparaat, een soort, ja, indrukwekkend op te zien. En ik op de jaren trouwens, Timo, dank u wel. We gaan verder op deze stuurder, want het is nog maar een paar minuten. En dan komt de koninklijke familie on in Dokkum. Eerst tijd van muziek van Albert Hammond. About and planned, but I gave it up for music and a free electric band. I went to school in hand-wash shirts with neatly ordered hair, and the school was big and newly built and filled with light and air, and the teacher taught us values that we had to learn to keep. A free electric band. My father sent me money and I spent it very fast on a girl I met in Berkeley in a social science class. Yes, and we learned about her body, but her mind we didn't know until deep-rooted attitudes and morals began to show. She wanted to get married, even though she never said. And I knew her well enough by now to see inside her head. She'd settle for suburbia and a little patch of land. So I gave her up for music and a free electric band. Ooh, the free electric band. Coming out and up, up, deep, deep with a free electric band. Coming out and up, up, deep, deep with a free electric band. Coming out and up, deep, deep with a free
Albert Hammond en de Free Electric Band. Dadelijk het nieuws van de NOS en daarna neemt Erik Enema het stokje oer en dan gaat de Zuidstoring gewoon verder. Het Freun van Omroep Friesland. Als Freun stiep het dus omroep, tinks mij en bloost op de hichte van wat er speelt. Meld die nou on. omroepfriesland.nl/Freun. Word lid en lid zien dat Friesland daar on het het giet. Touwen we naar uw uitdaging? Die Koninklijke Damster installatietechniek in Driessen zie je we motiveerde collega's. Al 4 generaties lang hebben we kwaliteit tegen in het vaandel. Surf voor onze vacatures op damstra.nl. Lekker soepel je bed uit blijven komen? Probeer dan VitePro. VitePro helpt je om spieren soepel te houden met het ingrediënt vitamine D. Probeer VitePro nu zelf voor maar €9,95 en bestel op vitepro.nl. Ik tref die graag voor een bakje koffie. Surf voor onze vacatures op damstra.nl. Probeer VitePro nu zelf voor maar €9,95. Bestel op vitepro.nl. Ben jij nieuwsgierig naar de voordelen van Emisoft? Kom aanstaande zaterdag naar de demodag in onze showroom in Leek. Voor een nieuwe Fiat, Heima, service en auto's is er voor Elsen. Dit is Omroep Friesland. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Jeroen van Kamp met het NOS Journaal. Rond deze tijd begint de koninklijke familie aan een wandeling door Dokkum. Koning Willem-Alexander viert zijn verjaardag vandaag in de Friese stad. De familie krijgt onder meer typisch Friese sport als schaatsen en veeljaar. Welkom in Dokkum, welkom in Noord-Friesland, welkom in Friesland. Dit is Koningsdag 2026. Mijn naam is Harm Wijstra en jonkemie Ben Bilker. Goedemorgen Bilker. Goedemorgen. Wij nemen jou de komende oorlogen mee op de route van de Koning. We zoeken naar beelden van de Bonifatiuskapel en we zijn in afwachting van de koninklijke familie die hier aan haar route rennen zal door Dokkum. De mooie blauwe bus. Nassaublauw. De bus die komt vanuit Huddegriep vanzelfs Dokkum in Rieden. Het is bekend, de familie had vannacht bij de Van der Valk daar slipt. Ze binnen in de kleuren van de Dokkumer vlaggen. Ja, ik ga net het meeste doel over de moorden, Bilker. Maar ze staan er keurig bij. Hè? Het is prachtig. Oogverblindend zeggen we dan, maar dat is zuiver het geval. Maar helaas, ik kan net beschouwen wat voor moorden dat is. De Frieske hinders die rennen voor de bus uit. De Frieske hinders die een mooie outro binnen van dit programma. Hij heeft zelfs Amazones uit Friesland erbij. Ja, wat is jullie taak vandaag? Wij mogen bloemen geven aan de familie Koninkrijk. En is het ook al een beetje verdeeld? Wie ga jij een bloemetje geven? Ik ga prinses Alexia een bloemetje geven. En wat vind je daarvan? Leuk. En waarom? Omdat je dit eigenlijk niet zo vaak meemaakt. En wie ga jij een bloemetje geven? Aan prinses Amalia. En wat vind jij daarvan? Aan de kroonprinses? Ja, ik vind het wel heel leuk en spannend. Ja. Wat maakt het zo spannend dan? Nou ja, dit maak je nooit weer mee. Zo is het gewoon, ja. Veel plezier vandaag, hè? Ja. Het verslag komt uit van uw collega's van de NOS, Evita McNack en Martijn Bink. En daar komen ze dan aan. De bus op de route een soort meesken, een soort beveiligers en een soort politie. Om de 12 meter staat een politieman. Ja, en dus die band die maaien de blom, Jan, dat is prachtig. En daar zitten dus ook 2 jongeren bij uit de stad Fulda en Crediton. Dat binnen de tweelingsteden Mai Dokkum. Fulda is natuurlijk Bonifatius bisschop West en Crediton is hij geboren en in Dokkum is hij omgekomen. Mensen van de Zee, de Bennenburgemeester, er zelfs ook bij.
De bus die zal ontvangen worden door de commissaris van de Koning Arno Brok en burgemeester van Noord-Friesland Johannes Kramer. En dan zal de band daar de blommen uitdelen met de stempelkaarten, want die zullen een belangrijke rol spelen bij deze visite. Stempelkaarten, dat denken we zelf direct aan alle sterren. Dus dat wordt heel programma toch het thema. Koningin Maxima, koning Willem-Alexander, prinses Amalia. Je houdt direct Hoorn. Dit is prinses Ariane. Hier hebben we prinses Alexia. De commissaris verwelkomt naar de koning. Het namen van Friesland, dat is zijn taak. En burgemeester Johannes Kramer nou namens Dokkum, gemeente Noord-Friesland. Prinses Laurentien, prinses Marilène, prins Maurits. Hier zien we de familie. Binnen Jochen Blommenbaan die te Assen de bom uitdelen zullen. En Josijn Talbilker, de binnenburgemeester Mente van der Zee, is een van de band die dat dwars zal. En dan ben ik klaar. Famkes, Noah en Iris van de Wingert in Damwoord. Dat wil ik bij belutsen. Maar het eerste handjeskootsen is begonnen. Op zo'n dag krijgen ze een heel soort cadeaus en dat wordt dan direct teruggeven aan adjudant, want dat kunnen ze natuurlijk net de hele dag in hun handen houden. En dat wordt dan naar het paleis gebracht. Prinses Laurentien. Direct op het eerkes. Welkom in Dokkum. We hebben het Together Doggen. Dat is het thema van deze hele route. 800 meter we er al lijn. En een heel programma. En Assen dan begint de koninklijke familie met een sportprogramma. Maar eerst een moment voor de parsen om een mooie foto te maken. Aan de start van deze visite werd zoveel mensen naar uitzien haar Koningsdag in Dokkum. Maar eerst zal uiteraard vanzelfs de burgemeester een welkomstwutsje spreken. Prins Floris. En aan het handboeket van de vrouwje van het Koningshuis zit die stempelkaart die te Assen een belangrijke rol speelt. De burgemeester Johannes Kramer. Prachtige beelden vanuit de loft. Majesteiten, koninklijke hoogheden, hoogheden, van harte welkom. Mooi uitname van uw commissaris van de Koning, de heer Brok. Hier welkom in Dokkum in Noord-Friesland. En vanzelfs majesteit, van harte lokwenske, maar jouw 59ste Jedi. Tiege lokwenske. Koningsdag is een dag van verbondenheid. Een dag waarop we laten zien wie en wat we samen met elkaar zijn. Een dag van verbondenheid voor ons als Friezen. Verbonden in taal en cultuur hier in ons prachtige Waddenregio. Als Nederlanders verbonden met het Koningshuis van Oranje. In voor- en tegenspoed. Een constitutionele monarchie met vaste democratische waarden.
en als Europeanen meer dan ooit verbonden op dit continent. Begonnen in de tijd door de heilige Bonifatius. Nu en voorspoed voor Europa. 40 jaar geleden was u hier ook, majesteit. U kwam hier aan, u stempelde en dook het duister weer in richting Leeuwarden. En de rest is geschiedenis. Maar misschien nog niet helemaal. U heeft allemaal een stempelkaart gekregen en het is de bedoeling dat u onderweg ook stempelt om op tijd de eindstreep hier op de helling te halen. Maar, dat is zaak. Het kan heven, het gaat on. Fries bloed zo op, onnodig spoes in zieren. En boze droog u zieren. Vleen op wij zong het beste land van ieder. Het Frieske land van eeuw en oor. Klinkt dan en daar je vier in het roer. Dien alle ere, o Frieske groen. Klinkt dan en daar je vier in het roer. Dien alle ere, o Frieske Jongens, Elske de Wal van de Stormfries. Een van de 80 historische schepen dit jaar in Dokkum leidt. Dat had alles te krijgen met de admiraliteitsstad die Dokkum is. En nou de klanken van Queen, Don't Stop Me Now. Want de route is net meer op de hoorn. En Don't Stop Me Now is omdat Noord-Eerst-Friesland in beweging is. En beweegt Matterhazen Wurdenbilker, want de Frieske sporten komen erom. Ja, dat is een heel mooi ponton. En alle sporten worden getoond. En dat is natuurlijk, dat willen we wel even nemen natuurlijk. De burgemeesters van Crediton, Steve Huxtable, en die van Fulda, Heiko Wiegenveld, die ben je rek en die gaan haast het startskot van het podium. We zijn onder de boog terug in het oortel van 10 en 1 in het Fries. En dat oortel dat die zichtbaar op alle beelden daar. En dan beginnen ze los voor het pad in beweging. Als ik in Votendal zie, nachtje het Koningshoer. Oei. Zwimmers binnen actief. Akorgim, doels, scootjesil, een kwarkenbalje en 4 leppen. Alles komt ombaar. En de eerste selfies vanzelfs, dat je er helemaal bij, dat is traditie inmiddels. Heel soort handjes worden hier scoren. Ja, het is echt de moorting vanzelfs met het Koningshuis, met de mensen, met alle enthousiaste mensen, met vrijwilligers. Dat is echt het doel van deze tijd toch wel een beetje? Het doel om dicht bij de mensen te wezen. En dat slaagt je wonderbaarlijk wel. Maar het is echt vooral de regio op elkaar te zetten. De koninklijke familie komt aan bij Keertsers Matten Bergsma en Louise Krol. Keerts Koning en Keerts Koninginnen. En die zullen haar een paltje slaan litten. Goedemorgen, majesteit. Goedemorgen. Welkom, majesteit. Dankjewel. Fijn dat jullie er zijn. Nou, Ja. ja, welkom bij het kaatsen.
Hè, zoals je ziet hebben we hier het muurkaatsen, het vriezenkaatsen. En jullie mogen zo meteen gelijk aan de slag. Heel goed. Jullie krijgen van ons een mooie handschoen. Ja. U heeft het al eens eerder gedaan volgens mij. Ja, absoluut. Ja, in Friends had er het eens een keer die. Goedemorgen Maxima. Goeiedag, goedemorgen. Welkom, meester. Nou, u krijgt gelijk een handschoen. En volgens mij bent u al een keer eerder bekend geweest met kaatsen. Lukt dat? Past dat? Ja. Oh, die grote ring. Gaan we een rondje op. En dan zet ik hem hierboven weer vast. En dan gaat Marten het eerst even een balletje voordoen. Heel goed. En daarna gaan we wij ook even. zelf even. Oké, heel goed. Ja. Yes. Nou, dan gaan we klaarstaan. DJ Moxes uit Burgum die had zijn house inzetten. 12. En daar beginnen ze. Dan ga ik hem nu aangooien. Pak weer bovenop. komt de koning. Gaat slaan. Zoet een keertje koning wezen, Willem-Alexander. Ja. En dan Op de nu nog slag. verder. Tja, ja. Ja, bent u er klaar voor? Ja, geef niks. En nu in de sloot. Nog één keer, nog één keer. Nou, het is een goede Farinse wezen, Willem-Alexander, ook het station. Nee, dat valt me net al. En ik, Maxima, die docht het net mis. Een woppenslag. Opslag. Correct. Jullie heel erg bedankt en een hele fijne dag in Dokkum. Ik begreep dat de WK in Argentinië was, ja. In Mendoza. Waarom is in Argentinië kaats? Nou, overal wordt er wel kaats gespeeld over de hele wereld. Ja. Alleen niet het Friese kaatsen, dat hebben we niet gedaan, maar dan een andere variant. En op een gegeven moment hebben wij internationale spellen gedaan. Muurkaatsen hebben we daar ook gedaan. Ja. Maar dat is Mendoza nu? Mendoza zijn we geweest. Oh, zijn jullie geweest? Ja, we zijn nu een week geleden, ongeveer 1,5 week geleden. Oké, hoe was het daar? Ja, fantastisch, was leuk. Ja. Mooi land. En? Dus dat is echt Hebben leuk. jullie gewonnen? Tweede. Maar de dames die hebben de eerste prijs gehaald met muurkaatsen. Dus wat dat betreft, daar hebben ze echt knap gedaan. Dus, hey, succes Heel verder. goed, fijne dag vandaag. Ja, heb je hem op? Wat je moet doen? Zo fantastisch om onze koningin te ontmoeten en onze koning. Het was geweldig, ja. U bent er een beetje emotioneel van geworden, zie je. Ja, ik heb namelijk in Argentinië haar broer ontmoet. Daar hebben we gegeten. En nu heb ik haar de foto gegeven. En ze zien er zo mooi uit met elkaar. We mogen trots zijn op onze koning en koningin. De turners komen nu in actie. Want ja, het is een verskaat aan sporten wat de koninklijke familie Vottendaalks van de Kiersen krijgt nog kwalijk de bus uitstapt. En ze komen van alles tjen. Walbal en keertsen hebben we dus gewoon. Turnien joggen we nou, acrogym, G-gym. Spotters bij een verstandelijke beheining door mij. Dat jouwt om dat het een koningsdij is van Elsen hier. En het scootjesiel, dat is vanzelfs ook onderdeel van dit pad. Want de Dokkumer scootjes die liggen in het decor. De Noorderling en de Ebenhaezer. Zij liggen als decor hier en het ziel wordt nou omheen gehijst. Door de koning. Op de Ebenhaezer het wedstrijdscootje van Dokkum. Het Goerdium. Het grutsiel is omheen. Skipper Willem Kramer zocht ta en die zocht dat het goed is. Hielke Heidstra, een van de meesten. Dit gaat niet goed nog helemaal. Kijk, maar mijn PC ook niet, gelukkig. Hoe gaat het met de competitiviteit hier? Kom er eens even bij alsjeblieft. Wie is hier beter? Nou, volgens mij zijn we allebei redelijk kansloos hier. Is het de eerste keer? Ja. Dat is niet live, hè? Ik dacht, ik zat in het programma te kijken, wat is het voor sport? Maar ze willen het zelfs olympisch maken, dus dan nou, is nog even te gaan. Wat is jullie eerste indruk van Dokkum? Nou, het is in ieder geval fantastisch mooi, toch? Hier in Friesland. En hoe zit het met uw Friese taal? Volgende vraag. Heel veel plezier vandaag. Hè? Ja, bedankt. Doens Studio Dokkum, die mij nog een doens dwam. Zij doen zich altijd mee in de grote theaterproducties hier in de Bonifatiuskapel in Dokkum.
In Dokkum binnen meerdere doenskwallen actief. En we maken zelfs het korkenbalje net veert. Dat komt direct onderdeel beweging. En alle clubs uit Noord-Friesland nog mij op dat korkenbalplein. Want het is wel een typische sport voor deze regio. En Savo zegt uitstrielen dat het een feestje is voor de hele gemeente Noord-Friesland. Ja. Want er binnen haast zo'n 150 korfballers hier in de gemeente. Ja, Dokkum, Kolm, Bedaard en Hantem bij verenigingen. Typisch Hantem is een korkenbaldorp. Dus die komen aan bod. Ik zei het, Nies, kijk al aan die boeketten, die prachtige boeketten die de prinsessen beet haar zitten, die stempelkaarten. Want als ze aan het eind van dit plein, dan krijgen ze het eerste stempel. Dat krijgen ze van Epke Zonderland en Henk de Jong. Bekende sporters die de korfballen, dat binnen Dirk Kuyt bijgelijks, de voetballer. Die korfballen er eerst voordat dat propruts. Stuit het Koninklijke Gezelschap op 2 wereldberoemde Friesen. Henk de Jong, scheidend coach-trainer van SC Cambuur. En Epke Zonderland, Olympisch kampioen. Ja, jullie hebben een hele verantwoordelijkheid vandaag. Zeker, ja, de eerste stempelpost. Dus het is denk ik wel even spannend. Ja. Hoe ga je nou zorgen dat ze hier niet voorbij lopen zonder die stempel? Ja, dat doen ze niet. Dan roepen we ze terug. Ja, nee, daar redden we wel mee hoor. Ik sprak je gisteren al even en je hebt er ontzettend veel zin in, hè? Ja, ik vind dit mooie dagen en daar hadden we het samen ook over. Dit zijn wel speciale dagen, ook voor Nederland, want het is overal feest. En dat wij hier mogen staan, ja, dat zijn we wel trots op. Hoe is dat voor jou, Epke? Ja, hetzelfde. Ja, bijzonder dat ze helemaal naar het noorden komen in Friesland en daar zijn we ook wel een beetje trots op. Dus fantastisch om onderdeel te mogen zijn vandaag. Ja. Goed opletten, hè? Want anders zijn ze hier zo voorbij zonder stempel. Ja, komt goed. We houden ze in de gaten. Gebeurt niet. Gebeurt niet. Ja, geweldig, Henk de Jong en Epke Zonderland. Hier die dek korkenballen had is Antoinette Rijpma de Jong. Nou, die is wereldberoemd geworden. Met reetrieden bekend voor zelfs. Ja. En dat reetrieden dat krijgt straks nog een hele rol hier op het keerpunt van Dokkum. Een hele grote rol. Maar daar is eerst ik 4 liep door hier, hè? Maar eerst het korfbalplein dus. Hier. Op de beelden die we zorgen vanuit de lucht, lijkt het toch zo dat het publiek nog net heel massaal aan de kant staat hier op dit pad. Maar dat kijk mis aan. Het wie ik dreig de stad inkomen van de morgen, hè? Ja, ik heb een beetje geluk. Ik hoor de auto mooi kwijt en doe een steek rennen, maar we zijn er. DJ Moxus, ik zei het al, uit Burgum. Hij verzorgt hier de muziek. Ja, maar... een van de prinsen staat bij hem. Prins Floris is ook DJ. En ik zoek het zeggen, is die ook DJ? Weet hij al dat beeld? Ja, Pieter Christian ook. Zeker. En dit weer Pieter Christian en hier is Floris. En Moxus die was binnen in Haas en die wennen zijn eerste 2 levensjaren op een scootje. Dus het is echt weer, alles komt bij elkaar. Tegen Frisk. Maar we zijn nooit in Amsterdam. Dachten wij gelijk aan onze geboortewoning. Is dit een verborgen boodschap? Ja, een verborgen boodschap. Wij zijn 4 zussen en 3 van ons zijn in Dokkum geboren. En wij wilden onze zussenweekend hier vieren. Dus dat hebben we gedaan. Schitterende gelegenheid. Ja, toch? Ja, heel leuk. We zijn best wel koningsgezind opgevoed. En vonden het leuk om een keer erbij te zijn. Straks nog even een wandelingetje langs de geboortewoning maken. Ja, geboortewoning, inderdaad. Dag vol nostalgie en ook nog het Koninklijke Gezelschap op bezoek. Precies, dat. Ja. Heel veel plezier. Dank u wel. En hier zijn de palen waar de jongen gaat in kan klimmen. Hier wordt 4 lept. Nou, Simmers is in Burgum met Koningsleppen. Joert is het een soort van editie in Dokkum met Koningsleppen. En we hebben zelfs altijd de nationale, wat zei ik, de Friesk nationale vierleppers in Weesum. Ze zijn er al hierbij. Maar we hebben 6 afdelingen. Heidenskip, Driels, Weesum, Burgum, Boetenpost en Grieptjelk. De voorzitter van de Ljeppersclub Burgum die zal de koning aansen welkom heten hier bij het vierlep-deelte. Dat is Johanna Haanstra-Tinga.
En zij zal de koning echt begeleiden bij het vierleppen. Zo hij een sprong, meidje? Dat zou mooi zijn, maar ja. Er zijn wel enige risico's aan verbonden, dus het moet wel goed worden. Kaatsen uw nieuwe favoriete sport? Ik denk het wel. Maar vierleppen moet nog komen. Dus, Oh, daar houdt u wel. Dat gaat u dus ook doen straks. ja, absoluut. Hey, wat is de eerste indruk van Dokkum? Ja, super. En het is mooi weer. Uitgelaten mensen. Het is een mooie stad. Dus, Constantijn is nog ja, en ik heb nu leren kaatsen, rolbollen. Kan alleen maar beter worden nog. Wat wilt u meenemen vandaag? Ervaring in Friese sporten. Dat gaat al erg goed volgens mij. Ja, oké. Tot ziens. Het is natuurlijk een prachtig moment om eens Friese sportmachine te litten. Kijk hoe ze zegt wel sportleervader, hè? Ja, absoluut. Hindersport, ja alles. Maar vooral zien. Dus ze ben je heel vaak, super incognito, zo gaan ze ze kennen, maar het ziel niet Friesland. Ja, ja. Je hebt het mooi helpen. Charlie de Vries uit Dokkum, Auke Jan Jilderda uit Burgum, Daniel Haanstra uit Burgum, Marit van der Wal uit Van Woorden en Daniel Veenstra en Sietse Lefferts die binnen de Leppers die deze demonstratie doggen. En in het zoonbed wie een Bente Volkie de Boer en Dieke Varda Bokma. En dan is het nou op naar de stempelpost van Epke Zonderland en Henk de Jong. Ik vind het heel mooi dat Henk de Jong dit docht. Epke verzeld ook. Maar Henk het verzeld krijgt de oortje om van SC Cambuur. Henk de Jong. Ja, de koning vreegt al, waar is de stempelpost? Daar heet prachtig. En ik is haast een richting die bregen werd die prachtige kroon op pleest is. Dus je daar gefeliciteerd bij een wenningsteen, maar een mooi plaatsje van de koninklijke familie. Even een selfie hier. Ja, de burgemeester laat de koning naar de stempelpost. Zo kennen we elkaar. Jullie stempelpostenvrijwilligers hier. Nou, u hebt ervaringen mee. Ja, precies. Epke weer heel mee. Ik ook. Ja, dat heb ik wel gezegd. Kijk, dat mogen bij In Beweging, hè? Dan mag je maar ik heb de start gemist. Nou, dan mag hij er ook nog op. Ja, vanuit. Goed actief meegedaan, Samuel. Wil je nog even zoeken? Ja. We hebben samen. Ik weet het de woorden. Ja? We weten dat de koning ook christelijk beschikt door humor. Nou, dat kunnen we hier wel even mij beleven. Tot aan ongeveer tot een hinderloop wat iemand Wel even wat herinnerings van 40 Jelien ophellen, Jerk wel. Ja, nou. Doe wie dat is hier grutskap, heel grutskap. Doe wie in de omstandigheden vanzelf zieloos. Ja. Het zal Constantijn. Zal Constantijn het beziekje? Lik het erop, maar ik weet het niet. Nou, de uitlezen zullen het net lezen. Ja. Nou, dat is wel knap. We zien nog even naar de verhelling. Kreers. Maar het pak on, dat doe ik net vaak. En dan komen we richting Woudpoortsbregen. Bij een prachtige kroon van het logo van Koningsdij. En dat is makkelijk door de Ensel staalconstructies, de Carlo de Nimmer. En dat is vriendelijke op de bregen pleerst. En dat bloot er voorlopig was zitten. Dat is een prachtige uiting van deze Koningsdij Dokkum. En dat beeldmerk, dat stiert weer van de verbinding. Beroepsplak. Hier presenteren allerlei ondernemingen uit de regio zich. Maar u bent kunstenaar. Wat heeft u hier te zoeken? Klopt.
Ja, ik heb een kunstwerk gemaakt waar straks de koninklijke familie de finishing touch doet. En hoe gaat dat in zijn werk? Hier ontbreken allemaal delen, zoals je ziet, en die worden straks door de familie gevuld. En wat moeten we daar dan bij voorstellen? Wat zou daar dan in kunnen komen? Nou, waar we nu staan, daar komt bijvoorbeeld een heel mooi horloge in. En dan worden straks door iemand van de familie de wijzerplaat geplaatst. En die komt dan hier bij dit Argentijnse vogeltje. En aan het eind van de dag heeft Dokkum er een prachtig kunstwerk bij. Ja, is hij helemaal weer compleet gemaakt. Nou, we gaan het zien. Veel succes. Ja, dankjewel. Hans Jouta van Verwert de Keusner. En zo komt er ook weer een kunstwerk wat herinnert aan deze bezita Likos. Die kroon daar op de bregen, de kroon van Dokkum. Ja, en Hans Jouter heeft iets echt moois maken. Pompenbladen, maar dat er een nest in zit van de reetbrune overvogel, oftewel de Funarius rufus. En dat is de nationale vogel van Argentinië. Manifest namens het Nederlandse volk. Met de koning van het Nederlandse volk. Zou u misschien het manifest... Hier is ook het demonstratievak. De koning rint er dus toch even hinnen. Ja. Dat is het vak werd een soort om te dwaan weer. Demonstranten mij gaan zelfs ommelden voor deze dag. En de koning rint er toch even hinnen om toch even het contact te zieken in Bilker, hè? Ja, en dat er altijd kreeg. Even kwart dat zich nemen weer toegeet en dan weer verder. Maar hij weet ervan. In het voorwiel er heel wat te dwaan om een grote dinosaurus. Die mocht net op de route, die zo'n 10 meter heeg wijzen. En burgemeester Johannes Kramer zei, ja, die kennen wij net haar in Dokkum. En daar jocht er Joachim der gelijk in. Ja, daar is een argument voor. Ik zag u de sprong wagen, hoe was het? beeld te dwam. Nou, het zag er niet erg recht uit als een winnaar sprong. Waarom zo zelfkritisch? Heeft het toch gedaan? Dat is waar. Gewoon, als je niet probeert, wie niet waagt, die niet wint. Hè? Ik weet niet hoe ik het op zijn Fries moet zeggen, maar dat weet jij wel waarschijnlijk. Prins Maurits. Dan is het de Bregeoer richting het Broersplak. Werd Douwe Jan van der Werf de koning aan zijn volkom Hietesil onder die kroon van Dokkum trog. Dit komen hier dus nog daar op de Brege Plonkersil. Hier hebben we de stempel past. Laurentien en Prins Maurits. De Bregeoer binnen met Broersplak. Commissaris aan de Brak. Dat Broersplak staat ook voor de innovatie van deze regio. Zo zullen er al die orentechnieken om bak komen. En de piepermuntjes die hier in de stad maken worden. Rek techniek en staal. Hemptielt. Verwenningbouw. En de nieuwste innovaties zullen op dat Broersplak onder water komen. Welkom. Welkom. Goeiedag. Welkom op het Broersplak, het ondernemersplein van Dokkum. Waar we met een aantal bedrijven fantastische zaken aan jullie willen laten zien. Maar alvorens dat kan, moet de energie op het plein aan. En ik nodig u graag uit om de energie op het plein aan te zetten. Ik hoop dat de rest van de familie een beetje snel volgt. Nou, wij hebben tijd zat. Als u hier gaat staan, dan hebben we hier de hendel. En als u de hendel overhaalt, gaat het energie op het plein aan. Zijn jullie er klaar voor? Gaan we nu beginnen. De energie komt erop. Prachtig, we gaan los. Mag ik u uitnodigen naar de simulator? Ja. Ja, de landbouwsimulator, daar willen ze de koningin aan. Ja, dan kunt u gaan zitten. Het land gaan bewerken, dus we gaan het klaar gaan maken om het in te zetten. Ja, maar hier mag het ook zo. Je krijgt het koninklijk hoe zo het is, hoe innovaties uit de bouw en uit de landbouw. Bestrooien met hele mooie rood en blauwe
Ja, heel goed. En Henk gaat u dat uitleggen. Zo is het leuk voor tuurlijk. Nou, je moet laten zien hoe, hè? Dat ga ik u laten zien. Maxima krijgt uitleg over de koekjesfabriek. En dat is hier een hele grote werkjouwer in deze gemeente in Haarlem zelfs. De koekjesfabriek Helma. De Piepermunt van Fortuin komt aan de bar. Maar ook de horloges van der Gang. Het drukwerk van Dauma. En zo krijgt els lid van het Koninklijk een stukje uitlis. Ja, daar kan er nog een beetje bij. Ik vind het prachtig. Ja. Okay. Vult u nog maar één? Ja. Oké. En onder de activiteiten kiezen dus even van gedachten wisselen. Er worden foto's maken. En op elke plak krijgen ze dan ook een stukje mei van het kunstwerk. Want dat kunstwerk moet ze dus nog aanmaken worden. Dat moet ze in een kwart tier dwan. Ja, ook een bijzonder gezelschap in deze stempelpost. Rapper Raptiel, vlogger en onderwijzer. Ik doe alles. En dan daarnaast Curvelicious Diamonds. Nou heb ik altijd gehoord dat je er nooit mooier mag uitzien dan de gasten. Ik heb mijn best gedaan. Maar slechter dan dit kan het niet. U ziet er prachtig uit. Dankjewel, dankjewel. En wat is uw rol hier precies vandaag? Ja, ik mag de stempel uitdelen voor de Elfstedenkaart. Dus dat is een hele eer. Samen met Raptiel. Heeft u nog een goede tekst erbij bedacht? Ik ga morgen een hele mooie tekst erbij verzinnen. En ik ga de hele dag inspiratie op doen, denk ik. Ja. En de kinderen op school, kijken die mee? Ja, die kijken mee en ik wil stiekem zometeen met de presentator van het Jeugdjournaal op de foto. Want de kinderen worden dan helemaal gek, denk ik. Dat gaan we regelen. Hey, bedankt. Succes! Curvelicious Diamond is Wietse Hoekstra van het Triemen. En hij is het boegbeeld van de LHBTQ+, Meerskip in Friesland. Hij is de bekendste drag queen in Friesland. Ik vind het mooi dat hij hier staat. En hij is bekend vanzelf van zijn mooie uitspraak Hudde wien jasses. Want dat ging viraal op alle socials. En dat is zelfs nog op tegeltjes te keer. Martijn Werkhoven, dat is Raptiel. Hij komt van Frenchier en hij heeft 10.000 volgers op TikTok. En nu wordt het kunstwerk aanmaken. Frieske Groen had de koning. Die Frieske Groen die zit bovenop in het kunstwerk. Het gaat er flink aan bij. Hier is vanzelf de vezelhennep. Dat je presenteert op broesplak van de Kuikengroep in Wierum. En dat wordt tapast in Worsume bouwmaterialen. Het kunstwerk dat zal letterlijk weer een plakje krijgen in de gemeente Noord-Eerst Friesland, dat het al is. Kijk, de Noord-Nederlandse draadindustrie, belangrijke industrie in Dokkum, die komt op een bar. Kijk, daar krijgt het kennelijk koers uitleesoer. En wat mooi is zelfs dat Dauma speciaal drukkerij 124 jaar bestaat, haast. Dus dat wordt een feestje. Dat is een van de oudste nog actieve speciaaldrukkerijen. Ik mij werk aan een speciaal biljet. Wat in 1986 oplages is. Dat zult te krijgen hij bij 1986. Een sterrendag van W.A. van Buren. Ben je nou nog weer zo'n horloge voor zullen maken? Dit zijn de horloges van der Gang. Daar mogen we er geen grap over maken.
Ik zou zeggen, probeer We hebben de hele familie haast hier. Pieter Christian. Er zijn mensen die kunnen zoiets. Hier is Bernard. Bijzonder wat hij kan maken. 8 specialisten werken hier in Dokkum aan die horloges. naartoe gekomen. Hoe laat was jij hier? Dit is gisteren. Dit is gisteren. Ja. En wat heb je met het Koninklijk Huis? Ja, ik vind ze... Ja, ik wou ze gewoon één keer ontmoeten en ja, ik ben ook een grote fan van hen. Hoe ga je er nou voor zorgen dat ze wel even bij jou stoppen? Want er staan natuurlijk heel veel mensen hier. Ja, ik ga ervoor zorgen. Ja? Hoe ga je dat doen? Roepen. Heel hard. Wat ga je roepen? Ja, Willem, Alexander, Amalia, gewoon de hele familie eigenlijk. Ik hoop echt heel erg dat het lukt. Succes. Ja. De koekjes van Helma. Ja, Helma had 320 mijlwerkers in het dienst en 100 uitzendkracht. Dus het is echt een van de drillende bedrijven in deze gemeente. In Haarlem. 80% van alles wordt in Haarlem maken, maar er is ook export naar 55 landen. Het bevalt Constantijn Wolschuk. Ze moeten weer verder. Kijk eens aan. Goeiedag. Hallo, majesteit. Stempelpost. Mag ik van u hebben? U mag van mij de stempel. Dat vind ik dan eer, hoor. Daar ben ik heel blij mee. Kijk eens. Hetzelfde als ervoor. Weet je dat verschil? Ja, nou, ik weet het niet. Ik heb hem een beetje scheef gezet voor het idee. Wietse Curvelicious Diamond in het stempelhokje met Raptiel de rapper. Wat natuurlijk opvalt is dat het net alleen maar formeel even gebeurt, maar ze maakt ze even overal een praatje. Uit de enquête van de NOS is ik weer bleken dat de waardering van het Koningshuis standaard is. Maar dat een heel soort mensen het Koningshuis toch te duur vinden. Ja, dat komt er duidelijk in naar voren. Ik denk dat het echt te maken heeft met wat gebeurt er met dat geld. Dus er moet meer eer niet toe komen, dat vind ik de Tweede Kamer. Vlenier wie dat herstel er ook al. Toen waren de rapportcijfers ook al heger van het Koningshuis en dat herstel dat zet dus wel terug. Het cijfer is nu 6,9, nou dat is dus een som. En ja, wat gaan jullie hier vandaag laten zien? Wij gaan het logo laten zien wat wij gebeduurd hebben van Dokkum. Daar hebben ze een apart logo van gemaakt en daar hebben wij gebeduurd. Dat vroegen ze, dan konden wij als beduurgroep sprongen wij er dan tussenuit. Kunt u ze even laten zien aan de camera? Dat kan. En jullie hebben wel wat met het Koninklijk Huis, hè? Ja, wij hebben met de hele groep hebben wij meegeholpen aan de gordijnen van Huis ten Bosch. En die hangen in de Chinese zaal op Huis ten Bosch. Nou heb ik begrepen dat daar nog iets op ontbreekt. Ja, dat klopt. Dat is het hondje. Hondje van Maxima. Ja, Mambo. En die gaat u er nog op maken? Ja, ik ben daarmee bezig om te borduren. Ik doe hem eerst eerst proefborduren. En dan later, als ik eenmaal weet hoe dat de steken moeten lopen, dan zet ik hem op de goede manier erop. Hartstikke mooi project. Heel veel succes. Ja, dank u wel. Ja, dan binnen de borduurvrouwen onder leiding van Hans Nout uit Venwaarden. En die hebben echt een hele belangrijke wichtige taak gewoon in Huis ten Bosch. Maar de mevrouw zei het terecht, het hondje Mambo van de koningin, die moet nog even borduurd worden. Nu rennen ze door de Keppelstritten. En dat is alleen maar ontmoeting met de mensen, de gasten van Dokkum. Dit is eigenlijk het moment waarop het publiek een kans krijgt om een hand te gaan, een foto te maken. Er wordt ook wel even een tiert voor uitlutsen. Richtje Monsma van de Admiraal Thijsdagen zit er. Prinses Amalia krijgt bij de stempelpost. En dit is prinses Emmy. Nee, dit is... Mag ik even zien dat wie Alexia. Hier is Alexia.
dit is het moment. Er zijn altijd in draaiboeken zwaaimomenten of ontmoetingen even met de omstanders. En dat is nou. Is dit alweer keurig gepland. Hier is eigenlijk het feestplein. Alle inwoners van de gemeente die tek op zo'n 20 april hier binnen die mei vieren in het feest. Kon haar opjaan en een aantal is daarvan uitnoegen. En die mij plak nemen op de Koningsdij-bankjes. Die bankjes die zullen dan ook weer steen blowen als eerbetoon aan deze dij. En het Koningshuis, hoes en alle mensen die hier binnen op Koningsdij. En die bankjes, dat zijn de Koningsbankjes in rood, wit, blauw kleuren. En hergebruik van materiaal is dat past. 100 alve meesken binnen hier in de gemeente. De jongste die komt uit Kolm. Dat is Milan Joël Detmar. Die wordt zoon hier. En die zit hier op het plein. En Tini Dam en Marta Oegema van Stralen komen uit Dokkum. Worden beide uit 83 hier. Zij zijn de oudsten. Keurig. Dan ben ik per die woon tussen vieren, dus die ben je net. Maar de meesten meer. Ja, de Koningshuis-enquête van de NOS waar het even nam. Bij name bij jongeren tussen de 18 en 34 hier is het Koningshuis populairder worden. Ja, en dat had ik te krijgen, maar dat ze de koning en de koninginnen zorgen als symbool van verbondenheid, van verbinding. En ik moet dat zelf ook constateren, dat juist om de activiteiten van het koningspeer, dat ze daar heel erg op uitbinnen. Dus dat wordt herkend. En er is vanzelf politiek een soort onderhoorn in Nederland. En dan is toch een koningshuis, koning, koninginnen en de prinsessen. Een symbool van, die stenen erboven van eenheid. Dit is een demonstratievak. Willem de Laatste wordt er zo'n. De koning die ontwiekt dat nou nog wat. Het is net origineel, want we heren wel vaker Willem de Laatste. Maar hij is duidelijk koning Willem-Alexander. En wij hadden wel 3 koningen gewoon maar een cijfer erachter, Willem 1, 2 en 3. Maar Willem-Alexander had daar net verkeerd. Hij wil geen Willem de Vierde worden. Want wat zei je, dat doet de volle ding gewoon een kool met een groot cijfer erachter. Je bent de batuur vooral hier dus. Onder leiding van Ans Nout. Die dus een wichtige taak hoorn haar en nog haar voor de beduurwerken in Paleishuis de Bos. Ze had het hoentje Mambo van de koninginnen alles borduurd voor Huis ten Bos zien die hier. Zo komen we op het Jitjesplein. En hier is weer een stemhokje. In dat stemhokje 2 bekende jongeressen uit Friesland. Anneke Dauma en Griet Wiersma. En dat is mooi, want Anneke Dauma kennen wij al even zelfs van het woorskip en bonkenveert. En Griet kennen wij zelfs van prachtige song Fries Kinder. Het Fries Kinder wat deze route uittrapen aan het begin van deze bezitten van het Koningshuis aan Noord-West-Friesland aan Dokkum. Met deze jongen. De buren. En hier zitten de mensen die hier winnen. Koning voelt zich hier heel erg mee verbonden. Just wel. Want hij zegt Jedi. Voor ons. Voor ons. Ja, wat winnen we blij dat 20 april 1960 Willem-Alexander geboren was. Want we in 116 jaar doen geen prins dit geboren was. Die groot feest.
Ja, we krijgen de quiz. De Wat een Taalquiz. Ik kwam u vorig jaar ook tegen spannend, en want ik zie u heeft een geschiedenis foto met de prinses gemaakt. Ja, met Amalia en Alexia. Ja, ik zit helemaal te trillen. En met Maxima ook. En ik had een kaartje gegeven, Willem-Alexander, met een kinderfoto van hem van vroeger. Die had ik gevonden bij mijn moeder in huis. Mijn moeder is pas gestorven. En die had een heel mooi oud kaartje uit de jaren 70, een foto van Willem-Alexander. En Maxima, die heeft hem aangepakt. En die vond hem helemaal geweldig en die ging hem brengen naar Alexander. Dus die vond hem, ja, die zat helemaal te kijken. Die vond hem... Het is gewoon gelukt dus. Maar u bent dus dit jaar ook weer in Dokkum. Ik zag u vorig jaar in Doetinchem. U gaat gewoon elke Koningsdag naar de stad waar de koning ook komt? Ja, dat klopt. Ja, het is gewoon zo ontzettend leuk natuurlijk. Het is gewoon echt een feestje. Maar dit is echt wel heel speciaal hier. Het is ook heel klein hier, hè? En heel gemoedelijk, net of de tijd stil heeft gestaan. Het is echt super geweldig. Ja, dankjewel. Ik ben helemaal blij vandaag. Gefeliciteerd Willem-Alexander. Gefeliciteerd met je 59e verjaardag. Deze schreeuwt heel vaak in het Leeuwarden, in het Leeuwarden. En deze ook heel veel in het Fries, maar ze hebben het ook weer in het Fries. Nou brok jou uitlezen over Anneke Dauma en Griet Wiersma. Wat verveskes dat zij jongen. Ik van Griet Wiersma van zelfs een mooi moment. Slim ziek werd en Cecile in Kwarten weer optreden. En dan is het via de trogbraak richting de boord werd als de quiz spelen wordt. Ja, Wat een Taalquiz. Onder leiding van Welmoed Seidsma, maar wij zijn natuurlijk Sietsma. Ja, dat Jiddiesplein, dat is wel speciaal vanzelfs. En daar bloot de koning toch even hingen, hè? Ja, dat is wel een heel soort barren. En de commissaris leidt heel graag uit hoe bekend deze zangeres binnen. In Friesland zelfs, maar daar moet. Die koningsbankjes, die testjenen, die zijn ontworpen door Tjak Casimir uit Vinkleerster. Is dwarsem dien. En in de poorten ben heel subtiel de letters W en M verwerken. Van zelfs Willem-Alexander en koningin Maxima. Absoluut. Ja, maar toen was ik niet meer zo fris als nu. Ja, die taalquiz, dat behelst een paar onderwerpen vanzelf, per thema's. Dat gaat over de geschiedenis, de taal, de streek en de identiteit. En het praten en het beleven. Dus we zijn benieuwd wat daar de grote winnaar wordt. Johannes Kramer zocht om hem heen en zocht dat het goed is. Juster zei er al, eigenlijk ben er geen zenuwen bij de generalen, want nee, het kan alleen maar een feest worden, joh. Ja, hij hier wel zenuwen, maar weer noord, zei hij. En dat is ook maar het beste. Er wordt de koning heel wat onrikt. Je zijn die er al in uw stuur in Bilker, wat gebeurt er mij? Nou, dat wordt altijd door een adjudant. En die brengen dat keurig naar de auto. En dat wordt keurig bij het paleis weer al leveren. En ja, ze kunnen de hele tijd maar die cadeaus onder de arm sjouwen. Dus ze moeten dat even kwijt. En de hofhouding die zorgt ervoor. Prinses Ariane. Verjaardag vieren met de koning, dat kan niet iedereen zeggen. Hoe was dat? Geweldig. En dat vooral hier in Dokkum. Eén groot feest met elkaar, samen. Geweldig. Hij is ook even aan de tafel geweest. Waar ging het over? Ja, over de verjaardag, van hoe bijzonder dat is. Dat we elk jaar ook voor ons eigen verjaardag de vlag uit mogen hangen. Dus ja, heel bijzonder. Ja, want hoe is dat om op Koningsdag ook echt jarig te zijn als je niet de koning bent? Nee, nou, het is normaal altijd al heel feestelijk, maar nu is het extra feestelijk. Ja, ja, hartstikke leuk. Ja. Daar hebben we zelfs wel vaker bezoeken. Koninklijke bezitters West Dokkum. Heel vaak zelfs, maar net koningsduiven. Dat is helemaal voor het eerst. En die koninklijke bezitters, dat waren sinds de Tweede Wereldoorlog een stuk of 8. Koningin Juliana had je het geweest, Beatrix had je het geweest. Gewoon op werkbezoek of een speciaal doel, zoals de opening van het Bonifatius monument. 1954, nee, 1962.
En er is een lietse expositie van, nou, in de Bonifatiuskerk, van al die kinderlijke bezitters van Dokkum. Tegen de Monteburg. De bezitter komt nu bij de Tromp, een bijzonder skip. Werd daar de quiz op Spielenwurzel. Er was een taalquiz. Onder leiding van Welmoed Sietsma en lokale teamcaptains. Nou, nee, ik ben niet om te kopen. Ik ben niet om te Daar kopen. is Welmoed Sietsma. Welkom, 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 welkom. Ja. Jan-Michiel van der Gang, Esther Leistra, dat binnen 12 van die teamcaptains. Ja, Van der Gang is vanzelfs de grote drijfveer achter het hele gebeuren in Dokkum. Fantastisch wat de middenstoornrooier tot stoom brengt in Dokkum. Together met het bedrijfsleven en de gemeente. En Getika Kuipers-Schroor is een van de teamcaptains aan boord van de Tromp. 100 jaar oude Tromp, bouwt in Jontje Tolve. In een vrachtschip West. Had heel wat meemaken, maar is zo'n 2020 hier te zien in Dokkum. In de coronatijd broekt als terrasskip en dat weer zo mooi dat ze zijn van we laten hem hier gewoon in de stad lezen, want hij past bij dat maritieme karakter van de admiraliteitsstad die Dokkum is. Een kofskip is het, hè? Ja, een kofchalk. De teams worden eerst stalt. 3 teams. Mevrouw Kuipers-Schroor wie actief als docent aan het Dockinga College. Ben in Wierum. Ben ik actief in de museumwereld en bij de stichting Streekdichter Noord-Eerst-Friesland. En Esther Leistra, links, Sjoggeweer, Jonkende Kening, zei mij de Kening de antwoorden misschien wel even influstreren. Esther Leistra, ik actief bij RTV NOF als presentatrice. En Ja, nou, u hoort het. Ja, van harte welkom hier op dit oude schip, de 100 jaar oude Tromp. Majesteit, de koninklijke hoogheden. Ja, van iedereen van harte welkom. Fijn dat jullie hier zijn. We gaan een quiz spelen, een taalquiz. Ja, en dat betekent ook, ja, ik zie u kijken, er wordt een woordje Fries van u verwacht. Niet de hele quiz hoeft niet in het Fries gelukkig, maar een klein deeltje. En daarom heeft u ook Friese lokale helden die u daarbij gaan helpen. Naast prinses Amalia, Jan-Michiel van der Gang. In het team van koningin Maxima, Getika Kuipers-Schroor. En naast koning Willem-Alexander, Esther Leistra. Ja, fijn ook dat jullie er zijn. Ja. Nou, en er staat nogal wat op het spel vandaag. Want ja, ik weet niet waar het paleis is, maar er valt een insectenpaleis te winnen. Er is nog een beetje discussie over of het Huis ten Bosch of Noordeinde is. Maar het is in ieder geval een paleis. Dus dat wil je winnen. Wat is de bedoeling? Nou, het is heel simpel. Een aantal vragen. U krijgt bij elk goed antwoord krijgt u een scootje. En degene met de meeste scootjes wint. Er zijn een aantal reactievragen bij. Dus daarom hangen er scheepsbellen naast u. Die kunnen we even gaan testen. Zodat we weten welke van wie is. Nou, dat is de bel van de koning. Prinses Amalia, ja? Zo klinkt die van koningin Maxima. Laten we beginnen. De eerste vraag gaat over de rechters dus die u hier ziet. Want op vrijdag 16 november 1951 escaleerde een rechtszaak in het Paleis van Justitie in Leeuwarden. De politie greep in met knuppels omdat de verdachte per se Fries wilde spreken in de rechtszaal. Die dag staat bekend als Kneppelvreed, oftewel Knuppelvrijdag. Ja, ik zie wat herkenning. De dag was een keerpunt in de erkenning van het Fries als officiële taal. De eerste vraag luidt: hoeveel procent van de inwoners van Friesland spreekt dagelijks Fries op het werk? Op het werk. Prinses Amalia. Ja, zegt u maar. 45. 45%. Oké. 12. Ik krijg het van 60%. 60% en 12. Dan gaat er een scootje naar prinses Amalia.
Ja, want het goede antwoord is ruim de helft van de inwoners spreekt Fries op het werk, namelijk 51%. Dus u staat dichtbij. Volgende vraag is weer een reactievraag, dus handen bij de bellen zou ik zeggen. Friesland wordt gezien als een provincie met een sterke identiteit. Ja, je verwacht het niet. Meer dan 70% noemt zichzelf Fries en bijna 90% zegt dat Friesland als thuis voelt. Vraag 2. Hoeveel procent van de inwoners reageert nee op de stelling... ik ben er trots op dat ik in Friesland woon? Is dat A, 3%, B, 8% of C, 15%? Oh ja, nou ja, koning Willem-Alexander. 3. Het is goed, 3%. Ja. Er zijn er 3 te veel. Het zijn er niet zoveel, nee. 3 te veel. De volgende vraag gaat over streektalen en de Dokkumer-identiteit. Want we zijn natuurlijk in Dokkum. Vindt u dat er vals gespeeld wordt? Nu al? Ja. Oh, ik ga me hier denk ik niet aan branden. Nee, We willen met de rechter praten. Ik ga naar de volgende vraag. Nou, nee, onze bel werkt niet zo goed. Nee, ik wil de VAR. Oh nee. Ik laat dit even van iemand anders. Jullie zoeken er maar uit. Ik ga naar de volgende vraag. Dat is namelijk het verhaal van Warner Bonga. Want die is namelijk in het Dokkumer Stadsfries. Gaat hij iets aan jullie voordragen? Het verhaal van de Dokkumergranaat gaat zo. Vissers uit Wierum vangen op het wat een zeemonster. Geen ien wist wat het was. En dus werd het naar Dokkum gebracht. Maar de Dokkumer vroedschap, die wist het ook niet. Dus ze leidden het monster aan een zilveren ketting onder de ziel. Om het later aan de prins van Oranje zien te laten. Maar de prins is nooit naar Dokkum gekomen. Nou ja, 1 keer in de winter op schaatsen dan. Volgens het verhaal leidt het Dokkumergranaat daar nog altijd onder de ziel. Ja, dit was de legende. Applaus voor Warner Bonga. Dit was de legende van het Dokkumergranaat. Die zou dus nog steeds daar onder de ziel liggen, voor de mensen die het niet hebben verstaan. De vraag is, wat is de Dokkumergranaat? Wat voor zeemonster is dat? Oh, nou, ik zie dat er heel fanatiek gebeld wordt, dus ik geef het u. Ja, dat is goed! Garnaal. Oh. Ja, ik wilde u nog de keuze geven tussen de reuzenkwal, de grote garnaal en de waddenhaai, maar dat was allemaal niet meer nodig. Dit was overtuigend, toch? Ja, oké. Dan gaan we naar vraag 4 en die gaat over het Wad en de overzeese gebieden. Want de Waddeneilanden die werken sinds vorig jaar samen met de BES-eilanden, Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. En net als het Fries zijn er daar meerdere talen officieel, namelijk het Nederlands, het Engels en het Papiaments. Het Friese spreekwoord better let als net betekent in het Nederlands beter laat dan nooit. Maar wat is dit spreekwoord in het Papiaments? Ja, dus daar liggen bordjes met een aantal woorden in het Papiaments. En u mag de woorden in de goede volgorde leggen. Beter later. Geen reactievraag dit keer? Het zijn 4 woorden. Nou, dat... Ja, nou, we hebben de goede antwoorden. En ik geloof al wel dat het goed is. Ja, ik zeg allemaal een scootje. Allemaal een scootje. Ja, dat is beter. Er wordt vals gespeeld. Nu wil ik echt zeggen. Ja, er wordt zo vals gespeeld. Dat helpt dan nog net wel. Nou, ik ben blij dat ik dus nu niet de jury hoef te zijn bij de volgende vraag. Want het is tijd om Fries te gaan spreken. En daarvoor nodig ik hier graag uit Eke Volkerts, gedeputeerde van provincie Friesland. En cultuurwethouder Hanneke Jouta van de gemeente Noord-Eerst-Friesland. Zij vormen de jury. Dus ik kan gelukkig hier nu mijn handen van aftrekken. U heeft een bord meegenomen en daar staat een zin. Misschien eerst, wat betekent de zin? In het Nederlands betekent de zin... winterpret en waterplezier horen bij de Friese cultuur. En dan is de zin in het Fries... Winter, nocht en wetter willen jaren bij uw Frieske brood. Winternocht en wetter willen jaren bij het Friese woord. Ja, iedereen mag het gaan doen. Dus u hoeft niet te bellen, prinses Amalia. Jullie mogen even overleggen. Moeten we het zeggen? Zegt u? Begin aan die kant. Oh, oké. Nou, nee, jullie mogen allemaal even beginnen. U mag de zin na gaan zeggen. En dan vertel ik ondertussen dat de jury gaat beoordelen op uitspraak, durf en enthousiasme. Ga maar. Mag ik? Koning Willem-Alexander, die durft al te beginnen. Winternocht en wetter willen, heren bij ons Frieske woud. Nou, applaus, applaus.
Laat maar. Winter nog de witte wielen, hier hebben we fris gewoond. Nou, ook heel goed. Prinses Amalia is nog druk aan het overleggen. Winternacht en wetterwille hier bij ons Frieske Vrood. Ja! Fantastisch. Dan kijk ik naar de jury. Ja, dat wie wel duidelijk. U is prinses Amalia. Ja. Nou, dat betekent, ja, ik zie het toch echt, dat prinses Amalia koning Willem-Alexander en koningin Maxima verslagen heeft. Van harte gefeliciteerd met dit fantastische insectenpaleis. Ja, die wil je hebben, hè? Ja. Komt die ergens in Amsterdam te staan? Dan misschien wel. Ik zeg gefeliciteerd. U heeft een stempel verdiend voor op uw stempelkaart. Van harte. Goed gedaan hoor. Goed gedaan. Wij zijn de eerste. Eke Volkerts en Hanneke Jouta mij het stempel aan. En dan is het kleer op de tromp. En het weer zelfs prinses Amalia die toch in die de beste uitspraak hier. En de winnares van Paleishuis ter Bos. Het ben eigenlijk wel kwisters, toch? Het Koningshoes. Ja, dat is kind. En daarom is het elke keer toch wat traditie dat ze dat in het Koningsduit-programma stapje. Maar is het Dweilorkest geeft een beetje de Alverstede sfeer in, hè? De fijntjes. Dat zit er helemaal bij. Daar aan de week eerder werken aan het lissen van een ijsvlier hier in het centrum van Dokkum. 40 Jelien. Hier de koning daar als W.A. van Buren op het keerpunt. Ja, april leidt er geen ijs, dus dan maak je wat oors. En dat is aardig slagen, want het is echt ijs wat er leidt. Echt ijs. En dat is werkelijk prachtig makken. Het ponton lag er al 2 weken. Maar nu is het een verslijne ijsbaan worden. En we treffen daarnaast een hele bekende reetrieders. Jens van Wout, Melle van Wout, Henk Angenent, echt nog mooi. Stijn van der Bunt en Antoinette Rijpma de Jong. En Marijke Groenewoud en Klaasine Zijnstra. Al ja bekende namen uit de Friese geschiedenis van het reetrieden. Groenewoud, een medaille, een gouden medaille hier afkomstig uit de gemeente Matheus-Friesland, Haarlem van oorsprong vanzelfs. En de fijntjes die zwaren hier nog van de sfeer hier. Repeteer de Volkers nog even. Koninginnen. Dan ben we echt wel in het hartje van Dokkum. Dus hier. Ik ben even de trap van het gemeentehuis opgelopen hier midden in Dokkum. Ja, en daar staan 2 zangers. Een zangeres en een zanger staan hier klaar. Jolieke en Jesse. Wat gaan jullie zo doen? Nou, dat mogen we eigenlijk niet vertellen. Het is een beetje geheim. Dus we kunnen niet te veel zeggen, maar we kunnen wel zeggen dat we gaan zingen. Jullie gaan zingen voor de koning en de koningin. Klopt. Kun je al zeggen welk liedje je gaat zingen? Nou, dat wil ik het liefst nog even geheim houden. Dan horen jullie straks. Want het is echt een verrassing, hè? Ja, echt een flesmop. Ja. We mogen niet verklappen welk liedje het is, maar het heeft een beetje te maken. Ik zeg, een koningin is in het Engels een queen. Ja, dat vind ik een goeie. Ja. En ik heb nog een hint. Als je elke keer de Top 2000 kijkt, dan kom je vanzelf wel tegen. Maar dan moet je wel even wachten. Mensen, raden maar thuis. Jesse en Jolieke gaan het straks zingen. Dan kom je op de bovenste posities van die ranglist van die top 2000 uit. Ja. En ik zei het eerder in deze uitsturing, dat vindt Anke Bielsma, die het hele programma betocht had, een van de mooiste momenten. Werd ze naar uitzocht. Had ze helemaal zelf betocht. En in die dat mat wel een echte puntje werden. Hier een soort publiek langs de kant, wat er al betierd bij wie. Om hier te komen in het hart van de binnenstad van Dokkum. Hier is een dweilorkest. Fijntjes. De binnenstad had ik goed habers die om goed uit te zien. Er is net een casino wat net schilder is, had ik niet vertellen. Dat klopt. Ik kwam de laatste dagen heel tijd in Dokkum. Ze zijn al aan het poetsen en sommigen aan het schilderen. Maar overal skiermeidje. Ik
Die zelfs een man trof ik, die zit onder de spatten van de modder. Ik zei, wat een jood die hier maar de hele drugs in tuntjes kunnen maken. Die zit onder de modder. De vraag is aan zijn waar zal de reden onderbinden van het koningshuis. Willem-Alexander had het wel vaker die en ik bij de laatste koninklijke visite van Frenscher en Makken. En Maxima riet toen ek. Ja, en dat is net, net onaardig. Dus je rechts het huis, dan ben je echt op de ziel. Het keerpunt doel van de Elfstedentocht. En de laatste Elfsteden tegen die Jontje Sonjontje vanzelf, dat herinneren wij ons. En de weer Klasina Seinstra, de beste vrouw. En die speelt hier aanstek een grote rol. Ze is hier aanwezig. En Henk Is dit? Hoe heeft ze het? Oh, geweldig. Wij hebben zo'n leuke dag. We waren hier al heel vroeg. En voor mijn buurvrouw van 100, mevrouw Beukers, ik zei, ik ga het een hand geven. En nu komt het ook nog op televisie. Dus zo leuk. Echt. U heeft volgens mij iedereen een handje kunnen geven. Iedereen, echt iedereen. En ze zei zo mooi. Oh, geweldig. Echt, het is een feest om mee te maken. Echt, zo leuk. Het geheim van de monarchie en een koningshuis is echt dat ze haar nog regelmatig sjellitten maken. En daar is het Oranjehuis altijd heel goed in geweest. Daar is koningin Emma mee begonnen. Die echt een PR-actie in 1892 startte zij. Maar een hele reis terug Nederland en ze begon in Friesland. En dat hadden letterkoninginnen en nou de koning goed begrepen. Je moet je sjellitten. De burgemeester wordt aan zijn opvang door Klasina Seinstra en ik neem dekkel Marijke Groenewoud. En dit zijn toch de beelden waar het de gemeente Noord-Friesland en de provincie Friesland denk ik om te dwaan hier. Dit is pure promotie van de provincie denk ik. Hè? Ja, vooral ik van Dokkum, dus juist de balwerken. Dokkum heeft nog de hele balwerken intact. En dat is verschrikkelijk mooi om te beginnen. Maar ja, dit moest hier helemaal in Dokkum reetrieden om de balwerken heen. Prinses Laurentien, Prins Constantijn. Voorzitter Jan Bakker van de vereniging De Frieske Alversteden is hier ook. Hij zal een speciaal cadeau oerlanje aan de koning. Ik ga me influisteren dat het een speciaal jask is. Ja, toch zeker. Gefeliciteerd. Goed, gaan we schaatsen? Ja, we gaan schaatsen. Ja. Ik pak hier, de schaatsen liggen hier denk ik. Ja. Herkent u nog het jasje van 1986? Ja, een ander jasje. Ja, iets anders, maar Speciaal voor de Friese. speciaal voor deze rondjes. Gaat u aan? En daar is hier dat jaske, dat bekende jaske van die foto uit 1986. Het cadeau van de Frieske Alverstedenvereniging. Mijn dochter, waarachtig, nou echt Nee, dat maakt niet uit. Dat maakt niet uit. Ja. Maar de koning had er nog te om, want die had rap de reden zo. Ga je ook schaatsen? W.A. van Buren. Leuk. Die titel hebben ze al sinds 1540. Ik wil wel mee hoor. En het liet hem ook gewoon zien dat Maxima de hege hakken verruilt voor de redens. En we hebben van Marijke Groenewoud, ze zullen het al hebben ziekje. Nou, dat wie op voorhand net de verwachting, Bilker. Wij dachten alleen op de koning en misschien nog niet. Zeker ik verhaal zelfs Bernhard, want die is bekend om het reetrieden. Je kent ik haast net hoor dat er zo'n mooie ijsvlier leidt, toch? Ja, dat nodigt het. Het is een historisch plak. Het keerpunt. Dit gaat door. Het zal hebben. Ja, ik zeg Pieter Christian, ik zeg de burgemeester Kramer. Ik zeg de koninginnen zelfs. Ja, precies. Marianne.
En al die verneemde reedrijders, Jens van het Woud, Melle van het Woud, Henk Angenent, Stijn van der Bunt, Antoinette Rietma de Jong en Marijke Groenewoud erbij. Ik heb al Rajonhaarden van de Frieske Alversterdentocht ben erbij. Gerrit Tichelaar, Klaas Jellema en Arnold Jellema. U gaat zich op het ijs wagen. Ja, ik weet. Misschien krijg ik er zo spijt van. Maar ja, het is wel bijzonder, toch? Eind april op het ijs, wat vindt u daarvan? Ja, inderdaad. Met alle klimaatverandering dat het nog kan, hè? Dat is toch mooi dat we nog kunnen schaatsen. Ja, zeker dus. Nou ja, dit is dezelfde plek waar koning Willem-Alexander ook in 1986, hè, het keerpunt. Ik hoor het heel slecht, wat zei u? Excuus. Het was in 1986 ook, hè, het keerpunt in Dokkum, waar de koning zijn stempeltje heeft gehaald voor de Elfstedentocht. Was dat ook nog een droom voor u geweest, de Elfstedentocht? Nou, ik heb er wel voor getraind de laatste keer dat we dachten dat het ging gebeuren. Dus, en ik ben lid geworden. Toen het dus nog koud was, maar sindsdien is mijn lidmaatschap ook behoorlijk in de ijskast beland, zullen we zeggen. Maar als hij verreden wordt en ik val in dat oneven jaar, dan ben ik er wel bij. Nou, u heeft nu toch de kans om hier bij het keerpunt uw stempeltje te halen. Ja, ik denk dat ik het wel rustig aan doe als je het niet erg vindt. Ja, er is een hele equipe die kleurt dit. Ja? De koning staat op paredes inmiddels. Ja. Zo. Ja, zo, hij... keurig netjes. Hij docht dat goed, hè? Maxima, koningin. Ek. Dat toch unieke beelden. Meerdere roentjes mij ze dwalen onder begeleiding van die profreedrieders, maar uw koning die is net verleerd. Nee, het is smaak te pakken. Maar ik heb wel respect voor koningin Maxima. In de stempelpost zit Azen de 99-jarige Van der Valk. Hij is in bezit van het Alversterde brevet. En ook Inze Elzinga van de Koninklijke IJsclub Dokkum. Zij zitten kleren in het stempelhok om hier aan zijn auto te stempelen. Het kennelijk hoe ze weer van het ISA komt, want ja, dit bevalt wel. Dit bevalt wel. Ballersmonnen. Ja, dit is Ariane nog. Zo'n 2009 had de vereniging Alversterdentocht het predicaat Koninklijk kregen. Is het kruiske ek onpast, zodat het koninklijke kroontje erop zit. Hoor op. Ze bestaan door 100 jaar en dan maaien, dan kan het. Maar ja, die worden pas uitreikt als er weer een tocht is. Ja. Zou er nog een keer komen? Ik heb het gevoel dat ik het nog wel eens mij maakt. Jawel. Ik kan niet eens onverwacht zoveel wezen. Nou. Amalia die is tasje aan het publiek. Ja, het is net makkelijk, maar deze koninklijke outfit om dan op redens te staan. Een pad van koninklijke koers bloot toch maar onder de kant in hier. Maar dit bent toch prachtige beelden. Ja, hier heeft het denk ik zuiver het beste plakken. Dus hier alles shit. Ja, en was zo'n kwarternije voorzitter van de Friese Elfsteden. Jan Bakker. Weer woord. Want bij 20 hier het Wiebewelling het stokje Delheim. Voorzittershammer. En is het nou Jan Bakker. Ik een drijtal reedrijders uit de regio binnen bij dit zelfskip. Dirk Bierma, Does Jellema en Tineke Vogels. Ik al hier zei de Alversterdentocht meerdere keren rieden. Tineke Vogels in 1990. Vrouw Jellema die dat in 1984, 86 en 90.
En Bierma die het in 84 en 86. Ja, hij had de koningin, Helle Suiter, maar toch respect voor de prestatie. In 86. Een heel soort mensen hellen op die dag de koningin, want hij zei hier net in de gaten dat hij mij deed. Nee. Je denkt net alweer aan Van Buren, de kroonprins. Maar dat we één keer wisten, ja, weer sensatie. Marijke Groenewoud van Halm, dus de persoonlijk begeleider hier van het koninklijke koers. En ik de broeren van Wout, die vermijdt je haar wel. Het dweilorkest in Kwartenbroek bij de ijsbaan. Ja. Dat blauwe als unieke beelden. Nou, het Gustenpad van de koninklijke familie had even ontrieden west. Ik zei het al, een oorpad bloot mooi toch aan de kant. Die denkt van, wij willen je net onderuit gaan. Willem-Alexander nog een ereronde. De stempelkaartje. Het dweilorkest had ik een grutte opjefter. Hier. De sfeer. Onderwijs naar de zesde stempeljoert in Dokkum. Echte klumotten aan de kant. Moet al je maar zo echt mogelijk liedje te letten. Daar staat je dan weer. Ik had de indruk, Belke, dat de koninklijke familie haar goed vermaakt in die Dokkum. Wat is jouw indruk op Alta? Zeker als het naar Amalia's just en naar de koning nou helemaal vanzelf, maar dit reetrieden. Het gaat echt wat gemoedelijk. Het gaat net gehaast en het gaat heel noffelijk. Amalia jou te horen dat ze op televisie live net reetrieden was. Nee, kijk me voor. Dat ken ik van haar generatie begrijpen, want als die bielen er een keer binnen, dan wil je daar heel lang mee achtervolgen. Hè? Maar de jongste zuster, die won mij. Ja. Het is maar correct. Ken je het goed of... Ja, hij heeft wat twijfels. Maar daarom hebben we het volgende onderdeel. En dat is eten en drinken. Maar leefde en zwarg. Dat is op een ziel. Dus dat is een heel mooi thema over het eten. Ik ben van de Sven Kramer Academie, die ben erbij gehoord. Opricht om Ben op een leegdrompelige wijze kennis te leren met reetrieden. Begon in Jereveen, maar nu in uw hele land. En ik richten op de breedte sport. Uw nichtje waagt zich op het ijs. Wat vindt u ervan? Het is toch geweldig. Ik heb het idee dat er een paar mensen echt al heel goed kunnen schaatsen. En een paar mensen het ook misschien wel niet zo vaak hebben gedaan. Ariane, ik vind je geweldig. Stoer. Ja. Ja, die krijgt de handen op mijn koor dat zij het wel weer hebben. Ja, zeker. Dit weer prinses Marilène. De vrouw van prins Maurits. Selfie. Ik had het idee, Harm, dat ze hier het langste zuiver binnen op dit plak. Hier is in het draaiboek ook wel tijd voor uitlutsen. En omdat hier vanzelfs een soort publiek in de binnen staat. Oh ja, er is een goede concentratie mogelijk. En het goede schenken.
Dit binnen die regionale reetriethelden die ik al eerder naam. Bierma, Jellema en Vogels. Prima. Hij heeft best wel veel grip nu. Dus dat is wel goed te doen. Ja, daarom. De ijsvlier, de conditie van het ijs wordt nog even bepraat. Ja. Ja, altijd goed. Succes nog even. Henk Angenent, jongen we. Ja, Tineke. Burgemeester bedankt. Even niet Elsenien. En nou maar de trog zet ik Marijke Groenewoud, want oors rennen we uit. Het is een strak programma wat Anke Bielsma hier eerst al had. Ja, daar kun je echt mooi zitten, dan kun je het heel fijn zien. Misschien wel een van de mooiere plakjes hier in Dokkum, die meesten derde. Arno Brok, de commissaris van de Koning, strielt hek. Altijd enthousiast, altijd positief. Hij heeft een hele wichtige rol in de komst van deze bezit. Ja. Draaien, Lien en lobby in West. Ja, commissaris heeft dat altijd vanzelfs. De keer bij de Kamerheer. Dat is de heer Dauma. Ik heb nog net recht jongen, maar ik zeg ze. Want het wie vanzelfs al een skoftje Lien had ze hier de Koning, Ja, dat- Koninginnedij vieren. De Koninginnedij, dat wie in 2008 voor het laatst. Makkem en Frensje. Makkem en Frensit. En daarvoor wien zich Snits en op Vlieland in 1993. En de allereerste keer Beatrix wie in Haas, 1982. Maar dat was net zo'n succes. Want toen wie er een soort vorm van Koninginnedij. En dat moest nog wennen. Men wist nog net zo goed wat men op touw is. En het werd ook heel meer waar koud. Dus dat was net zo'n groot succes in Haas. Maar daarna hebben ze natuurlijk het programma echt verbeterd. En kwam dus Snits, Vlieland, Makkem en Frensje nog aan de beurt. En nou Joert Dokkum. Inge Elzinga en Hendrik van der Valk kleren met de stempel. Maar de Koning die praat eerst nog even met wat publiek. Elzinga, de ijsmaster van de Koninklijke Ijsclub Dokkum, opgericht in 1840. Dat is de oudste vereniging van Nederland, naar alle gedachten. Ja, dat wist ik ook net. Die informatie kreeg ik, denk jong. Hendrik van der Valk, 99 hier. Hij hoopt het september 100 te worden. Ja. Hij wie 30 doet er in 1956 de Alversterrentocht riet. Op van die tijd moderne Frieske doorlopers. Ja. Daar heb ik het ook nog op geleerd. Hij fietste hem ook nog 10 keer de Alversterrentocht. En kuide hier een keer in 1996. Van de LO8, als ik het goed heb. Wat hebben jullie hierbij en wat gaan jullie straks laten zien? Nou, dit zijn gekookte garnalen. Zo leveren wij ze aan de wal, zeg maar. En hebben de koks daar hebben er wat van gemaakt. Van gepeilde garnalen, zeg maar. Want dit hoort ook echt bij Friesland, hè? Ja hoor, ja. Dus, de gemeente Noord-Friesland heeft natuurlijk vissers het Peerse Moddergat. En is allemaal verbonden met de vissershaven Lauwersoog. Dus ja, dat is allemaal visserij. Ja. En welk verhaaltje wilt u nou straks bij vertellen? Nou ja, dat wij er zijn. Dat wij, ja, wat moet ik vertellen? Je hebt me net wat ze vragen natuurlijk. Maar ja, wij zijn er ook. De boeren zijn er, maar de vissers zijn er ook. Het is een stukje cultuur van Friesland ook. Dat gaan jullie overbrengen? Dat gaan we overbrengen, absoluut. Ja. Wij horen bij de cultuur, ook bij het wat. Hè. Het is een werelderfgoed. En daar horen vissers natuurlijk in. Dat is gewoon een element wat bij het hele wat hoort. En dat willen we graag natuurlijk ook. Het ruikt wel lekker hier, die granalen. Dus ik denk dat dat smullen wordt. Ja hoor, dat gaat wel lukken. Ja, dus de koninklijke familie komt nog aan ze bij het thema eten en drinken. En dan dus biologisch wordt er onder de aandacht gebracht. Maar leefde en zwarg. Maar ze zullen ook twee interessante mensen ontmoeten. Dat is de gezaghebber van Sint Eustatius, Alida Francis. En Titie Wilsma, burgemeester van Ameland. Dat zullen we nou hier. En dat is de eilanden. Die hebben ook dus maar elkaar een boom. De drie Bes-eiland, Bonaire, Sint Eustatius en Saba. En ons Waardeiland, die het echt maar elkaar verbonden binnen in de problematiek. En die brengen ze maar elkaar, dat is het doel onder de aandacht van Den Haag. En zij is ook een verbinding tot stand komt. Maar je hoort dus de gezaghebber van Sint Eustatius, Alida Francis.
En dan is het op naar eten drinken. En de chef-kok, Rutger van der Meer van een van de restaurants hier in de stad. Dit eten zie je mij. Ja, hier staat de centrale keuken, visserij, ikkerbouw en een veeteelt. En rondom die keuken selecteren met maatschappelijke organisaties plakvinden. Tienskip, Ik Ben Wil, Altijd Doen en Stichting FAMU. En zo wordt lekker eten combineerd met die goede initiatieven hier uit de streek. En we zijn zelfs de streek, wat is Friesland is bekend. Of de ikkerbouw en dan vooral de poorters, riappels. Die hier als poorters exporteerd worden, bijvoorbeeld naar de Nijldelta. Maar ik bloemkool, broccoli, siepels. Tierenvruchtbare streek van oudsher. Maar dit is dus een koppeling tussen landschap en beleving. En wat op tafel is, dat juist in decor. En de kids pateren aan tafel. Het is de nieuwe Friese keuken. Zo wordt er toch chef-kok Geert-Jan Vaartjes hier eten maken. Ja, ik heb me nu hier voor me kennen in een soep met grieten van de botmas, tempeh van de naakte haver van Holvert, daslook taralette met granatensalade, een aardappelwafeltje met geconfijte aardappel en Jannemer kaascrème. En ik Frieske droege was van zelfs mij net ontbreken. Dit zijn die maatschappelijke organisaties. Ja. Zo is het. En een pateer aan tafel. Ja, zag dit een beetje? Oh, ja, zeker. Het zag er goed uit. Zo goed van u. Ja. Maar het is mooi om te kunnen doen en het is mooi om ook op deze manier toch eventjes op een andere manier weer te zien dan 40 jaar geleden. Zeker weten, zeker weten. Ja, zeker. Maar het is prachtig. Maar goed, we zitten hier om een gesprek te hebben. Hoor. Klopt, klopt. Vertel eens wat u doet. Ja. Mijn naam is Titus Vocht. Ik ben de zoon van Wil Vocht. Dat was mijn moeder. Mijn moeder leed aan Alzheimer. En ik heb onder andere de stichting opgericht, Stichting Ik Ben Wil. Dus wij zetten ons in voor de aandacht voor deze feestelijke ziekte in deze regio. Ja. Met onder andere een Wils huiskamer. Vrijwilligers hebt u? 60 vrijwilligers. We bestaan dit jaar 5 jaar. Dus Wil trakteert. 5 jaar? 5 jaar. En dit gaat er met name ook om mensen die nog net thuis niet in dus echt wel thuis wonen en op het platteland en echt ver weg van alles zijn. Klopt. Wij hebben dus in onze huiskamer kunnen mensen zonder indicatie terecht. Ja. Kost verder niks. Dus zonder indicatie vangen wij ze op. Evenals de mantelzorgers. En de dorpen onder andere wat u noemde is, Wil gaat op reis. Dus we gaan ook naar de dorpen boven Dokkum. Want dementie stopt niet bij Dokkum. Ja. Het gaat dus ook boven. Dus wij organiseren fietstochten. We hebben een Wils wandelclub. Symposiums, kennissessies en inmiddels ook duidelijk de zorg ons opzoekt. En dat is fantastisch. Het geeft zoveel energie voor deze vreselijke ziekte. Ja, het is vreselijk. Ja. Ja. En het is zo moeilijk, ook omdat het zo langzaam gaat. Hè? Klopt. Ja. Dus het is elke keer opeens gewoon inschakelen. Om toch, wanneer is het iets anders nodig? Klopt. En dat is zo moeilijk. En vooral de naaste mensen, de mantelzorgers en de familie, die hebben dat heel zwaar. Ja. Wij zijn van Altijd Doen. Ik ben Tine. Ik ben Karel. Ja. En 20 jaar terug hebben wij iets opgezet, kleinschalig op dat moment. Om mensen in de regio die geen leuke kerst hadden te verwachten, om die een leuke avond te bezorgen. Dat is het begin van onze stichting. We zijn met 25 gasten begonnen. Afgelopen jaar zaten we met 250 gasten. Nee. En daar hadden we de mantelzorgers ook bij. Wij vinden dat mensen die het wat minder getroffen hebben, zo nu en dan iets leuks te verwachten. En is dat ook door het hele jaar door nu of alleen nog steeds rond Kerstmis? Nee. We hebben het is inderdaad met Kerstmis begonnen. Ja. We hebben op een gegeven moment moeten gaan uitbreiden. Er zijn vast meer mensen die ook behoefte ergens aan hebben. Dus toen is de nadruk wat gekomen op de basisschoolkinderen die niet op vakantie gaan. Dus we gaan scholen in de regio. Dus eerst alleen in Dokkum. Eerst proberen scholen in de regio benaderen van de beste leerkrachten, weten jullie een idee
wie hier in aanmerking zou kunnen komen. Wil u dan de familie een brief geven, zodat zij dan zelf kunnen bepalen of ze zich kunnen aanmelden. Dat is inmiddels wat uitgebreid naar een aantal dorpen boven Dokkum. Om toch ook wat, daar ook de aandacht wat te geven, de kinderen te geven. Dus dat hebben we gedaan. En we zijn de afgelopen 3-4 jaar, denk ik, zijn we met 2 mensen uit bejaardenhuizen hier. Zijn we de ene keer met een schip die kant opgevaren naar Bedaard. Nou, u bekend, u heeft er geschaatst. En het jaar erop zijn we hetzelfde schip, de andere kant opgevaren naar het Lauwersmeer. Ja. En onderweg worden de mensen getrakteerd op een heerlijke maaltijd. Wat muziek van vroeger. We hebben een accordeonist en een zanger die echt oud-Hollandse liedjes zingen en spelen. Mooi, ja. Die oude dingen. Ja, de dingen van vroeger. En we zijn een aantal jaren geleden met we hebben ook een buschauffeur. En hoe financiert u? Wij zijn afhankelijk van de gratie van de donatie, zeg maar. Dus u gaat door op deur of bedrijfjes? Nee, we hebben een hoop bedrijven en de lokale Rotary in the Lions die dragen ons een heel warm hart toe. Daar krijgen we best veel geld van, maar ook veel bedrijven. Ja. Particulieren ook? Particulieren, kerken. Ja. We zijn niet afhankelijk van kerken of iets zelfs, maar daar worden we wel door gesponsord. Daar zijn we ook heel blij mee. We zijn blij met elke €5 die binnenkwam natuurlijk. Hè? Ja. En in hoeverre is het juist moeilijk als je wat groter wordt? Zoals echt, dat wordt lastig. Ja, dat is, we hebben nu echt een hele grote vergadering gehad met alle ministeries om te zeggen hoe moeilijk het is af en toe voor organisaties. Die komen met allemaal vergunningen. Klopt. En allemaal hele zware, met de regelgeving die is gemaakt, denk ik meer voor het bedrijfsleven. En jullie, het is... Vereniging en stichting lopen ook tegenaan. Nee, dus we hebben wel inderdaad een aansprakelijkheidsverzekering geregeld. Maar als je veel groter gaat, dan moet je toch wel ook naar andere dingen gaan kijken. Je hebt met heel veel regels. Dus we moeten ook niet te groot. Maar uiteindelijk is het ook voor je regio is het belangrijk dat het ook een groot draagvlak heeft. En dat je uiteindelijk met elkaar zorgt, zeker in dit gebied, hier in deze gemeente, dat je het wel met elkaar gaat doen. En zorgt voor elkaar. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Ook met name voor de dorpen. Die samenwerking en die... Absoluut. Ja. Gemeenschapszin. Ja, zeker. Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy, I need no sympathy, because I'm easy come, easy go. Little high, little low, any way the wind blows doesn't really matter to me. Mama, just kill a man, put a gun against his head. My trigger, now he's dead. Mama, life had just begun, but now I've got it thrown it all away. Mama, didn't mean to make you cry. Come back again this time tomorrow. Carry on, carry on. I see a little silhouette of a man. Scaramouche, will you do the fandango? Thunder for the lightning, very, very frightening me. Galileo, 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 Figaro. Magnifico! I'm just a poor boy, nobody loves me. He's just a poor boy from a poor family, sparing his life from his monstrosity. Easy come, easy go, will you let me go? Bismillah. No! Let him go! Let him go! Let him go! Let him go! Let me go! Mamma mia, mamma mia.
Beelzebub has the devil put aside for me, for me, for me. Anyone can see, But nothing really matters. nothing really matters to me. De muzikale verrassing, de Bohemian Rhapsody. Onder leiding van jonger Simon Wiegersma, bekend van de Friese band Bildstar. En dit weer de verrassing. Dankjewel. Jolika Rauwerda en Jesse Kempenaar die zetten het in. Zij helaas en ik weer deelnemen aan het Koningslied. Wat de band verderop in het programma nog jongen zullen. En nu jaren we het Dokkumer Carillon. Van Auke de Boer, dus verste bijadier hier in Dokkum. Jochen 40 klokken, omdat Carillon. Een bekend loodje in de binnenstad. Ja, Auke die is veelzijdig, want hij is al jarenlang actief in de gemeente Kalmersweg. Maar hij doet ook moderne nummers, fysieknummers voor de inwoners en de beziekers van de stad. En daarvoor dus de Bohemian Rhapsody, net alleen nog de jonger van Bildstar. Maar ook al je rode meesten in het koor. En dan met de stempel, het zo'n de stempel. Marieke Eke Jelsma en Bianca van der Bos. Dat binnen hier de stempelaars. Bianca is ikkerbouwer uit Holwert. En die had het grote familiebureau Wit Monnikshuis. En die is door mij Dorsum en Loonbouw. En Marieke Jelsma is docent en onderzoeker de Hogeschool van Hal Larenstein. En dan maken ze weer verder. Naar dit prachtige intermezzo. En dan komen ze dus langs de 52 dwarpen, hier de wapens van die dwarpen, 52 dwarpen van de gemeente Noord-Eerst-Friesland. Ze staan hier opgesteld langs de Wetterkant. En dan maakt de familie naar de Bregeta, de Drie Leeuwenpijp. En daar zit dan de 8e stempelpost. Nou ja, de gemeente telt 45.000 inwoners, 30.000 mee in Dokkum. En ja, je hebt hele lietse dwarpjes. Van 100 inwoners in Kleester, Bigeliks. Muziek gemaakt door amateurs uit de hele regio. En we beelden uit dat muziek gewoon in alle levensfases van belang is. Dus we beginnen bij heel jong en we eindigen bij oud. Maar iedereen doet mee. Wat gaan we zo horen uit die baritonsax? Ik ga zo dadelijk het begin van de samba spelen. Wil je het even horen? Zeker. Dat wordt een feestje. Veel plezier. Muziekskwallen open strijden die mij 100 meisken uit de streek. Dat Koningslied Azen. Jerlitten zelf aan het Koningshoes. Maar hier eerst nog de dwarpen. En het heeft natuurlijk deze gemeente hele kenmerkende dwarpen. Halen maar de koekjesfabriek hebben we al neemt. Hegebeintum, de Heekste Terp. Holwert maar de soorten steegjes en de oorvijt naar Ameloon. En Munt-Cecile natuurlijk, maar een prachtige keersloes. Kollen mijn historisch centrum, Veen Kleester, mijn Vogelsang staat in Kist aan het Troggen. Janne, maar de oude middeleeuwse kerken. Een unieke gemeente. Als we zorgen naar de kleurstelling van de kleren van het Koninklijk Hoes, dan hebben ze goed onderzocht. Want het zijn de kleuren van Dokkum. Oké.
Ik dacht reed wit blauw van de vlag. Maar... Het is de Dokkumer vlag werd ze haar inspireren litten haar. Het okergiel van Maxima. Het wiet van de prinsessen. En het reeds komt weer om. En die kleurstelling komt dus weer om in de vlag van Dokkum. Er staan veel mensen te stralen hier vandaag, maar u bent er ook eentje van. Ja, het is geweldig om dit mee te maken. Dokkum is een prachtige stad en het is een historische dag. Dus ja, ik vind het geweldig. Toen dacht u, ik trek mijn leukste hoedje uit de kast en... Ja, het is eigenlijk een Elfstedentochthoed. Het is met schaatsen erop en lopen en fiets. En een lekker stukje oranjekoek erbij. Nou, en vandaag Koningsdag. Nou, wat willen we nog meer? Ja, niks denk ik. En een prachtig plekje, want u ziet eigenlijk deze hele straat, kunt u inzien. Ja, we kunnen het prachtig zien, Joe. We staan hier heel mooi, hè? Ja. Niet ervan. Ja, dank u wel. En blijf stralen. Ja, dank u, doen we. Ja, de gemeente Noord-Friesland had de beschikking over een paar dorpscoördinatoren. Dat is een heel goed systeem dat alle dorpen goed bezinnen worden vanuit de gemeente. Waar een van die dorpscoördinatoren is Greetje Krol, die zal stempelen. En Ingrid Vellinga, ook van de gemeente, die doet bedrijf contactfunctionaris. Daar ben ik drie van. En die onderhouden het contact gemeente met bedrijfsleven. En die zal mij stempelen. En zo wordt ook de verbindinglijn met de dwarpen rondom Dokkum. Want op voorhand waar het een beetje zijn, het kan wel eens een Dokkumfeestje worden, maar dat is net zo. Nee, ze doen hier echt alles maar qua. Komt vanzelf tot de werindeling. Op 1 januari 2019. Het is nog net zo lang alweer in een grote gemeente. Wat eerst Friesland. Maar Dokkum is een hartstad letterlijk. En daar hebben we de koning ontvangen. Ja, we hebben natuurlijk in de gemeente wel 5000 bedrijven. Ja, dit zijn de hoofdrolspelers van deze muzikale verrassing. Hoe ging het, Jolieke? Ja, ik vond het persoonlijk best wel goed gaan en het was vooral bijzonder en leuk om te doen. Was je een beetje zenuwachtig, Jesse? Ja, heel zenuwachtig. Net was het nog een verrassing, maar het was gewoon Queen, hè? Bohemian Rhapsody. Ja, maar het was niet een hele verrassing toen ik zei dat je het bij de Top 2000 heel vaak hoort. Maar... En Simon, jij stond net te shaken, zei je. Absoluut, maar dat was de eerste paar seconden en daarna dacht ik ga het gewoon doen. En we gaan ervoor. En ja, het was echt geweldig, absoluut. De koning kwam nog even naar je toe na afloop, wat had hij te vertellen? Nou, dat hij het echt prachtig vond en dat het zijn favoriete nummer was en dat ze echt heel erg genoten hebben. Dus heel erg mooi te horen. En wat zei hij tegen jou? Hij zei, nou, goed gezongen. Ja. Was ook zo. Bedankt. Een dag om nooit te vergeten, jongens. Dankjewel. En de koning zong zelfs mij. Heel mooi te horen. Simon Wiegersma, jongen van Beeldstar. En Jolieke Rauwerda en Jesse Kempenaar. Muzikaal talent uit Noord-Friesland. En zo zit al een grutpad van de bezieter on Dokkum erop. Ja, we rennen nu richting de molen. Richting het eindpunt alweer. Zijn er net een stempelpost gelukkig Oerslijn. Ze hoe net weer waarom? Nee, dat zou net best wezen. Hoewel, dat door het programma wat langer, hè? We worden wat handen skodden. Er is een hele soort veiligheid. We zijn veiligheidsambtenaren. In Dokkum is heel soort naaitocht door optimaliseren van de veiligheid. Op de 10 meter staat een politieagent. Soms hier een onzichtbaar. Hier is Johan Flemings, de oranje fan, de grootste oranje fan van Nederland misschien wel. Hij heeft een speciaal cadeautje voor de koning. Hij heeft er wel bij en daar is hij slagen. En het is weer slagen, hij had de gewoon scoren van de koning. Dan kennen we de hoes. Dan zag ik het zelfskip op naar het plak werd dat koningslied klinken zelf van het project Meer muziek in de klasse. In geerwerking met Open Strijen, het cultuurcentrum hier van Noord-Friesland.
En dit is dan weer een van de hechtepunten van uw commissaris van de Koning, zegt Arno Brok heel bot naar uit. Maar eerst nog een stempel, Helje. Ja, dit gaat sneller. Ja, dit gaat een stuk sneller. Bij Greetje Knol en Ingrid Vellinga. Mannen, ze kwamen net voorbij. Is het nog gelukt om de aandacht te trekken? Ja, de handen, foto's, alles. Het was top. Ja, de jackpot. Ja. En waar bestond die jackpot uit? Ja, het hele Koninklijk Huis, joh. Eén groot feest. Ja. Het was top. Ja, dat was top. Ja. Wat was het doel van vandaag? Dat was het enige doel, ja. Vanaf 8 uur hier. De foto, ja. En het is gelukt. Ja, top. Super. Die foto's gaan nu al rond op social media of niet? Nee, ja. Alleen TikToks, hè? Ja, TikTok. We hebben ook een hele mooie TikTok. Ja, een hele sketch gemaakt. Jasper Laverman. Ja. Kijk hem even, want het was super. Ja. We gaan nog helemaal viraal, dus het is één mooie dag hier. Feestje bouwen, jongens. Ja. Ja, dit is natuurlijk het feest van de socials. Een nieuwe generatie, dat is echt misschien wel... Dit is het al viraal. Ja. Ja, dat wie ik wat de Koning een aantal jaren Lien voor zelfs betocht hier. Het moest al je wat oors. Ja, nou, daar is hij goed in slag. De regio, de streek met zich presenteren. Is overal nergens gehad, dus nou, ze kunnen allemaal... Ja, kijk eens aan, alsjeblieft. Dat die kaart wel vol komt. Morgenmiddag. Ja, het is al middag. Zit daar de kamerheer, de heer Dalma. En het Koningslied wordt inzet. Het is der boter op Schotbrugge wierd, zwalkend in Rijn en windrouwe viermaal, sliep zeft mijn wensje men is daar koud, sliep zeft mijn wensje men is daar koud. Van Open Strijden met jongen Renald Ritsma en zij smieden de swing erin. De muziek is gecomponeerd door Martijn Oostra. En het concept is betocht door Teke Hettinga, de directeur-bestuurder van Open Strijden, die dit Koningsnoemer betocht had eens, het initiatief. Opvallend is dat het leerlingen binnen van verschillende squauen, dit binnen middelbare leerlingen. Dit is Marilène. Nummer is in meerdere parten opdeeld. Begon mij een bennenveske. Dat je denkt, hé, die melodie komt mij bekend voor. Dit komt dan weer uit Rossini. Uit het Kyrie. Daarvoor een samba en ook muziek van Tchaikovsky.
koninklijke familie, wat fijn dat u er bent. Er mag een dans voor de dames en heren, het is een klein feestje. Nog wat wild, nog wat tiet, al in een klank makken die bliet. Een witse lied die in eerste leid zat je bewaren. Dolbe storde hier en geen, maar klank doet altijd nice die steer. Het ritme dat die vierde brengt, wij is bedaren. De tiet die vleert door u voorbij, maar spreekt als die talenten het brengt. Geloof komt altijd dichterbij, als die dream mij daar al die waar u zit. Klinkt dan het dadelijke, zo zien het roer, als door het bos. Klinkt dan het dadelijke, het is altijd goed, als door het bos. Licht die los, nu met zin. Licht die zin, licht je neer. Wat fijn dat jullie zijn in het mooie Dokkum. Wat wil je nog meer? Reinhard Ritsma, jonger en sfeerbrenger. De frontman van Vangrail. Als door het bos. Klinkt dan het dadelijke, het is altijd goed, als door het bos. En dan is het op naar de jochende stempel. Die zet we toch Jack Bottleneck en Sjoerd en Sa. Ja, Jack Bottleneck, dat is Johan Venema. Dat is de artiestennaam, songwriter. En hij zong dus ook, hij komt uit Rinse Begeerst hier. Hij is dit wel wat bekend op zijn rauwe stem en zijn gitaarspel. En Sjoerd en Sa komt uit Dokkum. Ik actief in de Friese muziekscène. Misschien band Sjoerd en Sa. Levi, vertel eens. Hoe ging het hier net? Heel goed, het was heel leuk. En vonden jullie het ook leuk? Ik vond het heel leuk. Maar Maxima is dus voor Feyenoord, dus ze hadden hele gesprekken net. Jij bent ook voor Feyenoord? Ja, ik zei dat ze voor Feyenoord was en ik ook. En ze zei van of ik het durfde tegen een man te zeggen. Die is voor Ajax, hè? En hij was net weg. Dus, Niet gelukt. dat was wel jammer, maar het was voor de rest heel leuk en genoeg. Fotootje kunnen maken? Ja, zeker. En met iedereen en met een box. Deze dag die kan niet meer stuk, man. Nee, helemaal geweldig. Levi, ga nog feest vieren. Ja, tuurlijk. Nou, Levi had de dij van zijn lippen. Ja, dat zijn goede herinneringen. Het is nieuwsgierig om te jaren wat het Koningshoer zelf van deze route vindt. Want de collega's van de NOS die zullen haar nou opvangen. Komt haast. Prachtige plaatsjes hier vanuit het centrum van Dokkum. Hollandse plaatsjes vanzelfs. Dit is de Moene Zeldenrust op het balwerk. De reprise van het Koningsnoemer nog even van de achterblowers van het Koningshoers. Ik zei een beetje Harmwol zat er hier, hè? Ja. Dit is de laatste stukje van de stoet, denk ik. Dus die krijgen nog eens een keer dat nummer. Maar hier vinden de interviews plaats. Ja, het pleintje bij de Moenen. En jongens joggen al de oranje linten op de bregen. Voor het laatste stukje van de route. Al hier linten met weensken daarom. Majesteit, de Koninklijke Hoogheden, goedemiddag. En majesteit, gefeliciteerd met uw verjaardag. U stond hier in 1986 bij het keerpunt om uw stempel te halen. Hoe is het om hier weer te zijn? Nou, nu, 40 jaar na die Elfstedentocht, is het toch een heel ander gevoel. Toen was het ook een groot feest. Ik zeg, het was natuurlijk elke stad waar je langskwam was één groot feest. Maar helemaal aan het einde van die Dokkum omdraaien en weer teruggaan was toch mijn prioriteit op dit moment. En nu zou ik eigenlijk niet meer weg willen, zo leuk is het hier. Dus toch een iets ander gevoel. Maar wel leuk om weer op de schaatsen gestaan te hebben. Koningin Maxima, u hebt zich dit jaar aangemeld als reservist. Hoe gaat het met de opleiding? Nou, het gaat goed. Ik moet zeggen, het is fantastisch om met zoveel mensen die zich willen inzetten voor de veiligheid van ons land. En dat doe ik met heel veel hart en ziel. En net voordat ik 55 word. Dus dat ook wel belangrijk.
Betekent het ook dat, mocht er oorlog uitbreken, dat u ook uw steentje gaat bijdragen? Iedereen moet een steentje bijdragen. Niet alleen maar degenen die als reservist zijn, maar hopelijk, we zijn ook bezig met Tanjefonds en met heel veel andere mensen, om toch de weerbaarheid van Nederland te vergroten. En dat hoort dat iedereen dat moet doen. U bent niet de enige, want u heeft een dochter bij Defensie. Wie van jullie is hoger in rang op dit moment? Momenteel ik, maar dat gaat volgens mij niet lang meer duren. Ja, u heeft de algemene militaire opleiding afgerond. U zit nu bij de luchtmacht. Hoe zien uw dagen eruit? Ik ben momenteel bezig bij de luchtmacht, wat u al zei. En het zijn echt super leerzame dagen. Ik vind het echt een ontzettend mooie manier om zo Defensie te mogen leren kennen. En het zou ook echt niet bij de luchtmacht blijven. En ik vind het gewoon zo een uniek programma, Defensie College, dat studenten zich als werkstudent bij Defensie zo mogen inzetten en kunnen zetten bij Defensie. En dat is echt uniek. Dus daar vind ik echt ontzettend gaaf. Werkbezoeken, Defensie, studeren. Hoe combineert u dat? Ja, we slapen later wel eens een keer. Ja, en u bent vorig jaar geswitcht van studie, Civil Engineering in Londen. Was het ook een goede keuze geweest? Enorm. Ik ben er super blij mee. Het is best pittig, maar ik vind het ook vooral heel leuk. Ik denk dat het heel belangrijk is dat je doet wat je leuk vindt. En, ja. Londen een beetje anders dan Dokkum, lijkt me. Een beetje anders dan Dokkum. Allebei hun eigen charme. En u heeft nu een tussenjaar, hè? Weet u al wat u wil gaan doen hierna? Ik ben heel blij dat ik ben toegelaten bij lucht- en ruimtevaarttechniek aan de TU Delft. Dus dat is een enorme kans, dus waar ik heel blij mee ben. Is het naar uw zin vandaag in Dokkum? Zeker, het is zo'n mooie stad. De sfeer is zo levendig. Iedereen is zo blij te zijn. Het is een heel mooie stad om te zijn. Ja. Dank jullie wel. Heel veel plezier nog vandaag. Jullie wel. 40 hier naar de Hoogstedentocht. Eerder waarom op het keerpunt. En Soeder IJs net voortwollen. In Dokkum is het helemaal raak! 40 hier Liemi deze man direct bij. Siep van der Ploeg. Doe ek op de redens. Nou staat er hier op de bühne bij de kast. En mij de raakspelen. Ze zeggen wel dat je blijft hangen aan het type waar je niet op valt. Ze zeggen ook overal zoeken en gezin. Liefde komt niet op bestelling en overstaan het vonk al even min. Je hoort ook wel van die verhalen in de goot door het gebroken hart. Wat dat betreft bleef ik gelukkig ongedeerd. Liefde heb ik goed gegeven, maar ik heb niemand ooit aan beter nog vereerd. Want 1000 keer heb ik me vergist, 1000 keer de verkeerde smaak. Zonder je te kennen heb ik je gemist, maar deze keer is het raak. Want je bent de hemel en de aarde, de zon, de stil en de maan, de mooiste en de liefste. Hartstochtelijk spontaan, ik laat je nooit, nee nooit, ik laat je nooit meer gaan. Het lot, daar kun je in geloven, als je aan anderen de keuze laat. Maar ik kies zelf en hou mijn leven zo in eigen hand. Ik wil er liever middenin staan, dan dat ik sta te kijken langs de kant. Komt ie weer! 1000 keer heb ik me vergist, 1000 keer de verkeerde smaak. Zonder je te kennen heb ik je gemist, maar deze keer en die handen maar jongens. Want je bent de hemel en de aarde, de zon, de stem en de maan, de mooiste. Daniel, vertel ons eens, wat is het verhaal achter al die lintjes hier op deze brug? Ja, al deze lintjes zijn gemaakt door alle middelbare scholieren in onze gemeente. Dus ook op mij op school hebben ze dat gemaakt. Nou ja, ik heb het zelf niet gemaakt, want toen hadden we examentraining. Dat is wel belangrijk, maar dat is ook heel belangrijk. Wat staat erop? Pak er eens een bij. Ja, even kijken. Ik wens gezondheid en vrede voor iedereen. Nou, dat is een mooie, toch? Ja, dat is heel belangrijk, toch? Zal jou denk ik ook wel aanspreken, want je komt uit Oekraïne. Ik kom uit Oekraïne, dus vrede is ook heel belangrijk voor mij. Dus. En gezondheid ook. Een mooie boodschap op een mooie dag? Ja, zeker, zeker. Ja. Veel plezier, dankjewel. Dank, jullie ook. De Weenske Bregen.
En de kast die mij nog even terugspelen. Jongens ziet van de ploeg die in 1986 de Alve Sterrentocht hek. Helle doe de preen zien. Horen bandleden staan hier mij Koeken en Sopie. En dan kan ik goed zeggen wat zo mooi was dat de kast de afsluitende act is van deze Koningsdag. Ik sjoch op de klok. Waarin uit? Waarin uit? Ja, dat is net een verwondering. Maar die een mooi programma. Die romte die er stiekem mek. Ja, en op de ziel weer vanzelf. Het reed hier wel even het hichtepunt. Maar we hebben wel weer een hichtepunt. En onder de wielen zat de kast spelen Koert Koninklijk Hoes wat interviews aan onder de landelijke passen op het pleintje van de Moenen. Spietig genoeg mocht de regionale passen daar geen vragen stellen. Nee. Waar wit? Komt heb je geen rond ervoor. Hier mooi best. En dan is het aan op naar... Ja, ik ben ook zo benieuwd wat de koning nou zeggen zal. Zo direct in het Fries praten, wat denk je? Jo, ha in het voorzijn dat Jo dat verwachten. Ja, en ik ga er absoluut vanuit. Op dat pleintje daar wordt nog schilderen en dan komen ze aan langs de jonge Rijn, Brecht Haaksma en Daniel Soloven. Die bij die Weensbergen staan en daar nog een stempel drukken mij. En als je mij telt, dan zitten we dan op 10 stempels. Ja, want de allerlaatste komt vanzelf direct op het grote eindpodium en dat wordt dien door de commissaris van de koning Brok en de burgemeester Kramer. Mensen van de Foutgemse Squallen en de Groen Dokkum, dat is het kunstcentrum hier, die binnen nog drok op dat pleintje daar bij de Moenen. Met de schilderkunst. Koninklijk Huis mij daar zelf ook wat streken op het doek zetten. Ja, dat is dan de Foutgemse school. Dat is juist nou. Dat is wel heel bijzonder. Nee, schilderkunst. Kast, hij kan bij 34 jaar, 36 jaar nog ontjongen. Brecht Haaksma zit op het lijst hier Dalton Dokkum. En zij is een van de meesten dus achter die Weensken daar op de bergen. Daniel Solovay komt uit Oekraïne, zit in HAVO 4. En wil de politiek in. Ja, dat weet er al op hele jonge leeftijd. En dan denk ik dat dat wel slagen. Dat je dat op zo'n jonge leeftijd willen, dan zit er altijd een koers in. Maar dat wacht je wel. Je hebt het nog vervoed schilderen. Tjitske Dijkstra is direct. Ze had 2 jurken maken. Hier voor de koninginnen. Maxima en hier voor prinses Laurentien. Hier nog. Kaart, stempelje. En dan hoe die bregen met al die linten. En daar staan al die persoonlijke weensken op van Ben uit de omkrieten van de Ster Dokkum. 2300 linten, zeiden ze. En de klanken van de Nijedij willen inzetten op het haardpodium. Nog je mij. De nacht is voorbij. De zin is vrij om heen te keren. Als het de dag, de mooiste nacht, om stil te staan. Maar het moet altijd al wel even de tempo erin horen. Het wacht zit te lang. Maar dan moeten ze wel een mooie foto voor zelfs eerst. Wees maar niet bang, nee, werd bang. Het hoeft niet meer. De zilkje dijk beginnen. Het koninklijke zin. Dat ik net bij die been. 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 Dat ik net
De laatste foto's worden naam. En in de laatste meters in van deze Koningsdij-route. Werd het Koningshoes volop van gedierte had zien. Hallo meiden. Van meer dan 100%. Kunnen jullie even mij vertellen wat er op dit bord staat? Nou, wij zouden heel graag een foto en een hand van de prinses willen. En wacht even, wij staan hier als 3 zusjes uit het midden van het land. Mogen wij van jullie een hand? Wij willen graag met jullie op de foto gaan. Willen jullie bij ons komen staan? Ja, inderdaad. Ja, dat zouden we superleuk vinden. Oké, nou ik hoop dat het gaat lukken. Ja, dat hoop ik ook. Echt heel leuk. Ja, er staan netjes aan de zeven. Ik kwam net uit de rier, het paard dat ik hier, het wie zonder eind. De tijd die er balwerk. het het dat ik hier, het wie verzeild. Ik Roenik de Rekloos, en dan weer die mevrouw krijgt haar feesters om poetsen. Met zeils in de voet, begin op het nacht. Ja, de leefde Door de Bregen de helling, maar ja, die is compleet nee, die is een vriendelijke deadline. De orde vertrouwen ze net helemaal meer. En zo we tegen een blauw aan het denken aan deze Koningsdij in Dokkum. Ja, op die linten moest antwoord jongen worden op de vraag wat wenske sto de brood. En ik deze Bregen stiet dan weer voor de oergong, hè? Ja. Van mij zien allen te gerren verder. En de verbinding. Van generaties die het elkaar moertje. En hier wie de jonge generatie vanzelfs verzint worden. Mijn squallen hier uit de streek, het Pieter Jelles, het Dokkinga, het Lauwers College en Pro Dokkum. Zuster, als komt de dag, vindt het loon zinbaar. Prinses Laurentien, prinses Aimee, nou ek op de Bregen. Al hier op die vernijde helling Bregen. Voor de grote finale van Koningsdij 2026 in Dokkum. Het doek van de finish hingert. Ik kwam net uit de rier, het paard dat ik hier, het wie zonder eind. De tijd die er weer, het het dat ik hier, het wie verzeild. Want ik ga mij aan dat jong, met zelfs in dat voet, begin op een nacht. Ja, de leefde had voel, dan meest een boel, maar voel vrij. De zilgen die beginnen. Oh, dat ik net bij die ben. Hetzelfde natuurlijk Griff ik een hele mooie foto werf. De hele koninklijke familie op de helling Bregen. Prachtig plaatsje. Wat is jouw algemene indruk van deze visite? Nou, ik vind het heel ontspannen. Heel rustig. Er is van alles te beleven, van alles te zien. Dokkum liet hem helemaal tonen, de gemeente liet hem tonen. Nou, ik ken het Oorzees als tegen slagen. Maar nu komt nog het slotbudje van de koning. En er komt nog iets verrassingje vanzelf, want de kast zal nog iets spelen, het jongen. Wat alles te krijgen had, maar misschien wel de nieuwe band waar van de ploeghekking zit. Oude band. De zin is vrij om heen te bij een nieuwe geerstalling. Ja, we zien mijn schip op het bevrijdingsfestival ik nog jullie oud. En het laatste stempel, hè? Ja. Van Arno Brok, commissaris van de Koning, en Johannes Kramer, de burgemeester van Noord-Oost-Friesland. Wees maar niet bang, nee, werd bang. Het hoeft net Plein zit vol.
Normaal is het een parkeerterrein, maar geen auto te bekennen. Dat ik met pijn ben. Geen over van uw zin, zonder zin. Ja, maar die hand, ja, maar die het, als nou het doos maar mij. Hier is mijn hand, hier is mijn het, ja, mijn besteed om blij. Wat lang wie het kan. En zuster, als komt de tijd, vind de lucht zien wij. In een nieuwe dag. Daarnaast het slotwoord van Willem-Alexander. Deze bezitten hier Joert aan Friesland. En Dokkum vanzelfs in het speciaal. Vanmiddag hier op ditzelfde plein nog een muziekprogramma, want het feest gaat gewoon terughaast naar de koninklijke familie Fortis vanzelfs. Oh, dat weer het laatste stempel. Ze gaat hellen. Kreers. Laatste stempels. Ietsje moet in de tiert. Master, ja, stempel. In de kleuren van de staatsvlaggen van Dokkum, het koninklijke koers. En daar is het nummer van te zien. Iedereen is van de wereld. Dit is voor de mus, we zien je er alleen ziet staan. Die om de straatlantaarns eten en drinken bij de volle maan. Dit is voor degene die je overal herkent. En deze is voor jou en mij en dit is ons moment. En ik heb het glas op jouw gezondheid, want jij staat niet alleen. Iedereen is van de wereld en de wereld is van iedereen. Iedereen is van de wereld en de wereld is van iedereen. Nou, wat ben we mooi voort net. Het wie een bjuster baarlijk barren. Majesteiten, koninklijke hoogheden. We hebben genoten van uw bezoek aan onze stad en onze regio. Het was een geweldige dag. En we hebben de verbinding gezocht en gevonden met elkaar. Geweldig. Dank u wel. Majesteit, mag ik u uitnodigen voor het slotwoord. Ja, je wordt er stil van. Ik wil in ieder geval de burgemeester, de commissaris, iedereen in Dokkum, in Noordoost-Friesland, in Friesland, heel hartelijk bedanken voor wat jullie allemaal vandaag gedaan hebben voor mij op mijn verjaardag en de hele familie die hier bij mij aanwezig was. Jullie hebben de meest onvergetelijke Koningsdag gegeven, Kenningsdij, die mogelijk was. En dat ik ook nog mocht schaatsen hier in Dokkum was nog helemaal bijzonder. Want ik kan u zeggen, vorige keer, 40 jaar geleden, wist ik niet hoe snel ik om moest draaien, die Dokkum er even weer af en weg moest gaan. Maar deze keer zou ik niets liever dan nog een keer terug willen gaan en weer willen schaatsen. Want het is zo mooi in deze prachtige stad van jullie. Heel, heel veel dank. Dus. Nou, we zijn op B. Nou, we zijn niet helemaal. Tierendank. Graag te zien in Koningsstad Dokkum. Graag te zien in Friesland. Friesland boppen.
Daar weer het Wurtsje Friesk. Daar weer het Wurtsje Friesk. Friesland Boppen. Wilhelmus van Nassau ben ik van Duitsen bloed. Den vaderland getrouw blijf ik tot in den dood. Een prinsen van Oranje ben ik vrij onverveerd. Den koning van Spanje heb ik altijd geëerd. Toch nog een Wurtsje in Friesk. En ik Hoe hij het net hoort. Ik kon het hoor. op jouw gezondheid. Het dochter me zo dat ik het station. Ja, die indruk hier wel. Ik wel halverwege een keertje. En Friesland Boppen, dat vind ik wel heel uniek dat dat roept. Want dat is wel één provincie die er even uithelpt. En koningin Wilhelmina had dat ook een keer op. Dat in Jootje Sais had zeker het dagpraatje gehouden. En dan eindigde mijn Friesland Boppen. Vind ik mooi dat het in een lijn van de geschiedenis wel, maar ik zat er dat ik even Joort docht. Van iedereen. Van iedereen. Van iedereen. Van iedereen. Iedereen is van de wereld, van de scene. Geweldig. Toch de kast. En het feestje gaat nog even door. Want dit feest gaat over alle grenzen. Oftewel, dit is Else Grace. Voorbij. Hoor die handen maar omheen. We zwaaien de kerk of familie even uit bij z'n allen. En zo komt er een einde aan de kennelijke visite aan Dokkum. Dit wie nog eerst Friesland, dit wie Friesland, dit wie Dokkum. Het wie. Het weer een feest, een groot feest. En dat is Dokkum ten eerste wat vertrouwd, maar wat ik natuurlijk slagje. En ik heb het sterke indruk dat ze hier echt van genoten hebben, het koninklijke gezelschap. Maar wij ook. Daar kan ik alleen maar ja op zeggen. Ben Belker, dank voor het commentaar deze morgen. Nou, Harm Wijstra, ik dood dank, want we weer nieuwe collega's. Baby, no chance. I could dance
Die twa, hier is het maar het Weske Friesland. Hoe Friesland vanzelfs dat hoe kent de koers op zijn dag. Als Joert had Kening en zijn familie Joert de bezieter binnen in Dokkum. Dat die bezieter rint nou zo'n beetje op zijn eind. Ik denk dat ze hartstikke alweer in de bus zitten. Ben de Jager in Dokkum, die weet dat precies. Ja, het is hier op tijd inderdaad. De kast die in de achtergrond de muziek nog heel die draaiende houdt. Het Koningshuis zelfs, ik praat misschien een beetje luid, want de muziekboxen die stemmen meer een beetje. Maar het Koningshuis zelf is correct. Ja, eigenlijk via de zijkant van het podium worden die via een soort achteruitgang, zeg maar, richting de busbuggelaar, zodat ik de beveiliging, et cetera, dan weer wat afschaald worden kind. We rondzien op een dag, eigenlijk 2 uurtjes in de stad van het begin op de Bronlaan, daar mijn Friese hinders in de bus, toen via de Keppelstritten richting de Siel, zeg maar, werd door het rekening mee. Daarvoor hier natuurlijk de Wappentaalquiz. Hier bij de Moenen had men nog het jonge show van Reinhard Ritsma, die bij de Open Strijden band een heel soort muziek maken had in de Oren Week. Speciaal voor het Koningshuis. En de afsluiting hier nou op de helling, op het hellingpaard, met de kast. Hey brother, there's an endless road to rediscover. Hey sister, know the water's sweet but blood is thicker. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. Brother, do you still believe in one another? Hey, sister, do you still believe in love? I wonder. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. What if I'm far from home? Oh, brother, I will hear you call. What if I lose it all? Oh, sister, I will help you out. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do.
Oranje tompoezen? Ja, heb ik. Vrienden opgetrommeld? Koningsdaglot? Wat, heb je die nog niet? Maak 27 april kans op 20 jaar lang 250.000 euro per jaar. Je hebt vandaag nog tot 6 uur om een Koningsdaglot te kopen. In de winkel of op staatsloterij.nl. Een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Hey, met mij? Ik zie de laatste tijd echt overal Bamigo. Het ziet er echt goed uit. Hun onderkleding is dus gemaakt van bamboe. Dat is blijkbaar super comfortabel. Je moet het echt even proberen. Ze hebben enorm veel keuze. Je kunt bestellen op hun website bamigo.com. Laat even weten wat je ervan vindt. Oké, doei. Heb je dat gehoord, Joke? Je oude stoel is geld waard tijdens de inruilweken bij Velderhof. Zo, daar is pas ruilen zonder huilen. En je zit straks nog comfortabel ook. Uw oude stoel is geld waard tijdens de inruilweken van Velderhof. Tot wel €850 inruilkorting. Kijk op velderhof.nl voor de actie. Velderhof, het comfort dat u verdient. Hey, ik zie dat ze ook echt mooie zomerkleding hebben. Kijk even op bamigo.com. Doei. Dit is Omroep Friesland. 92.2 FM. Ja, in Nederland zeggen de Royals have left the building. De koninklijke familie heeft een aanmaker aan het bezitten aan Dokkum. Het laatste is hier van mij Erik Seijers. Goedemiddag. Ja, de koninklijke familie had naam van Dokkum. Koning Willem-Alexander die is blij dat hij Dokkum weer even onderdie. Dat hij een hele oren ondervinding als bij de Alverstedentocht in 1986. 40 jaar na die Elfstedentocht is het toch een heel ander gevoel. Toen was het ook een groot feest. Ik zeg, het was natuurlijk elke stad waar je langskwam was één groot feest. Maar helemaal aan het einde van die Dokkum maar omdraaien en weer teruggaan was toch mijn prioriteit op dit moment. En nu zou ik eigenlijk niet meer weg willen. Zo leuk is het hier. Dus toch een iets ander gevoel. Maar wel leuk om weer op de schaatsen gestaan te hebben. Ja, en die woorden die beklammen hij onder het eind van de kuier. En hij heeft nog een slotwoord. Tierentank. Graag te zien in Koningsstad-Dokkum. Graag te zien in Friesland. Friesland boppen! Ja, dat weer een soort omtinken van de Friese sport in Dokkum. Liek als het keertsen en het scootjesiel. Prins Maurits en Constantijn die dwarten het om zelfs even de pols in te klimmen bij het vierliep. Gewoon, als je niet probeert, wie niet waagt, die niet wint. Hè? Ik weet niet hoe ik het op zijn Fries moet zeggen, maar dat weet jij wel waarschijnlijk. Maar de Dijs had toch de boeking ingaan vanwege het reetrieden. Want vol slijmboppen verwachting binnen haast alle leden van het Koninklijk Huis het ijs opgingen. Inclusief de koning zelfs. En hij riet vanzelfs al wat er nooit ooit dien het. Het gaat heel soepeltjes hier op het ijs, op de ziel. En niet correct wien ik Maxima. En ook het goed zien had de jongste dochter Ariane op de redens. En ik zag ik een paar van de prinsen onder oren. Prins Bernhard junior. Zou alle de redens onderboen. Onder grut gejuich van de mensen aan de kant. Ja, dat smeert mooie plaatsjes op. De koning die kreeg een replica van zijn reerde Alverstede Jos uit 1986. Het Marlboro-logo dat wie deze keer wel vervong voor W.A. van Buren. De schoolnaam van de koning bij diezelfde Alverstede-tocht. Ja, wel leuk. Ja, prachtig. Ja, hoe het met valk gekregen. Dat werd dan wat vreemd om dit te krijgen. Ja, en je mocht niet de stempel, Jan, de koninklijke familiekamer bij Odel. Kon je nog wat zeggen? Nou, dat kon het wel iets. Omdat, daar binnen al wat druk. En men het misschien rekend wat haastig geweest. Dat men zwaar van, met de huis nou, maar ik denk net dat ik het achter weer, hè. Ja, het Alverstede-thema, dat wie de hele dag eigenlijk onwijzig. De koninklijke familie samelen onderwijs stempels. En dat dient het de hele stad heen. Een van die stempels die wat zet, en die mond die het niet ook krijgt, trog Hendrik van der Valk. Haast 100 jaar oud en die mocht dus een van die stempels zetten. De laatste stempel die kwam van burgemeester Johannes Kramer en van commissaris van de koning Arno Brok. Oornijs is er ook nog. De bronwacht in Ljout die is na Jelwe een oproepen voor een gaslucht. En dat wie in een moordenwinkel. De stritten in het centrum van die stad die wie vanwege de vrijmerk vol meesken. Dus heeft wat dreger om erbij te komen. Het bleek al je tattefon. Uiteindelijk het gaat om een lekkende gasflessen. Die bleek het probleem te wezen. Het waar dan. De dij die is fris van start gaan. De bevolking die had een oerhoorn, maar bij tijden romte voor de zinnen. De meeste zinneskien in het zuiden. Maar een zwakke noordeaste wind lezen de temperaturen om de 12 à 13 graden.
Dan gewoon weer iets. Wij gaan terug, maar is een Koningsdag-juring. Dat doen we onzijzoeren daar, want misschien is het een gutte feest. Wat de koninklijke familie in Dokkum belangrijkt nou wel wat dien. Maar ik denk in het feest terug. En dat geldt voor de hele provincie. We winnen erbij. Onzijzoeren. Koningsdag 2026. Mooi Erik Enema. In keerwerking met RTV NOF. Omroep Friesland. Blauw is de hemel bij, die zegt de mol. Bloemen ontwaait je, heest dit het kon. Wij blijven altijd green, green als het gas. Doos jongst vol fleur en zin, die houdt zien vast. Maar even en altijd green, green als het kroos. Zo green is de leeuwde. Mijn bruide roos, hier in ons gruideland. Hier in ons gruideland. Hier in ons gruideland. Ze maakt je haar eer men droeg, maar steen en maar steen. Ze graven haar terpen af, ze dolen diep in haar ziel. De eer en verroert het, maar ze bleef nog maar in. Nee, een lans weer, nee, een sagrie. Als de rook van een mooitijd ben, als een schreeuwske gelijk, zo zal het blijven. In Jukkelpiek, hier in ons gruideland, hier in ons gruideland, hier in ons gruideland. Hier in ons gruideland, hier in ons gruideland, hier in ons gruideland, hier in ons gruideland. Als mijn tijd komt bij, treur je het lang om mij. Ik zal die eer weer zien, blijf altijd dichtbij. Mijn Jiske voor 2 jaar, zit in als lippen nest. In je mind veel, in eeuwige reis. Zo green als het gas hier is, zo green als het kroos. Blijf samen mee denken. Mijn gruideloos, hier in ons gruideland, hier in ons gruideland, hier in ons gruideland, hier in ons gruideland, hier in ons gruideland.
Ja, mooi veske van Pieter Wilkens. Juist het nummer Graaide Roos. Ja, we gaan even naar Dokkum. De koninklijke familie is intussen voort uit Dokkum. Dus de spanning zal ik een beetje oud wezen intussen. Maar het jouwt rond van feest, van het Geertje. Absoluut. Feest is het vooral op het plein dat het eindfeest weer en dat de kast speelt. En de kast die speelt nog even terug. Die heeft natuurlijk voor de koning en het zelschap spelen, maar ze spelen nu even terug. En wij kennen wel jaren en Sjen dat de meesten enorm mooi doen. Dus daar is het echt feest. Ik sta hier bij meesten dit. Ja, ik denk staan te Sjen van water alle wij komen. Ik ren even naar deze meneer daar. Jo, staan hier. Waarom staan we hier? Ja, natuurlijk om dit al in mij te meiden natuurlijk. Hè. Dus de samenhorigheid hier op de buurt is fantastisch. Dit is fantastisch om dit in Dokkum zo mij te meiden. Zo'n mooi stadje en dat we de koning hier ontvangen maaien. En wat je direct van vinden, het brengt altijd een stukje samenhorigheid met zich mee. En we vinden het zo ontzettend knap dat iedereen zo dit organiseerd had. Ja, en hier op het Westerbalburg gaan we natuurlijk ook even extra huis best dingen om het mooi te versieren. Dus fantastische sfeer hingen hier. Heel mooi. En nou leeuw ik dat ik de voorzitter van de buurtvereniging hier ik heb. Ja, dat klopt. Ja. En je hebt het mooi versierd, zei deze meneer, daar heb ik helemaal gelijk in. Ja. Hoe heb je dat omgepakt? Nou, we hebben als bestuur echt wat extra tijd investeerd in de tarieringen en de voorbereidingen van hoe willen we uzelf wat op elkaar zetten. En dat moest natuurlijk knaloranje worden. En we waren hier op het mooiste balwerk van Dokkum. Alles is green, die gele tulp. Maar het is een lust op het heden. Nee, je brechtjes verleden week iepenen. Nou mooi al oranje lensjes en oranje lampion. Ja, alles voor de koning, hè? Ja. Lang leven Willem. Ja. En je staat hier achter het stek. Hij van dichtbij Schenken? Ja, zeker. Ja, Willem zelf wat trouw, maar Maxima die kwam speciaal naar u staan. En de rest van de Koningshuis. We gaan als buurtvereniging Koningsbier omben. En daar gaan ze in dank aan om. Dus kon het beter. Geweldig. Een bierke omben en dat heeft zijn dank ondernomen. Ja. Ze had net dadelijk hier op een dier. Nee, hij zei wel, eindelijk. Hier hebben we de hele dag op gewacht, een drankje. Dus paar wiet in de bus aan. Maar nee, geweldig. Geweldig, ja. Ja, de meesten die mij de nood beginnen, want ze waren heel tijd het zin houden en Jim zijn ze kreeg dat is mijn goed. Ja, het balwerk weer een beetje calamiteitenroute. Dus ik bedoel, ik ken iets met de koning wezen, maar daar ken ik iemand anders wat toe komen natuurlijk. Dus dit wie eigenlijk alleen van bewenners. Ja, gevalletje eerste rang. Ik ken het net nemen dat je hier dan bij je. En lekker rustig, griezelig, gemoedelijk en ook in de hekken hier met het feest beginnen. Dus proost. Precies. Het feest begint hier nou in Dokkum. Meesten mooi nou weer terug stekken heen, mooie oeral weer komen. De koninklijke familie is voort. Ze krijgt toen rond hier alle keer politiemeesken oer het brechtje. En de meesten die hier staan te wachten zijn, die joegen ze een groot applaus. En die politiemeesken namen dat ik dankbaar in ontvangst. Alles wat er spelen, Omroep Friesland. Your love still brings me to my knees. One day
Your love still brings me to my knees, juist van Marcia Heinz. Ja, dan hij is aan koninklijke bezitten onsteed als Dokkum in dit geval. Dan leef je weekend man heel lang nooit daar. En dan is het toch ik alweer voorbij. Johanna Brinkman in Dokkum. Toch maar eens even wat reacties hier van de mensen die te winnen. Ja, ik wil wel graag even van mensen weten hoe ze het nou voelen om de koning zo van dichtbij te zien. Even zien wat is de mensen ervan vinden. Hoi! Ga je de koning van dichtbij jongen? Jazeker. Ja. Hoe vind je dat? Geweldig. Dit kun je in je leven nooit meemaken. In Dokkum, fantastisch. Het is bijzonder, heel mooi. Komen jou uit de buurt bij? Wij komen uit de buurt bij, ja. Plakje verderop, Handemhuizen. Ik ken het, ik ben er bekend mee. Is dit de eerste keer dat jou zat dicht bij de koning weer? Ja, voor mij al. Ja, en daar trok ik heel bijzonder. Wat maakt het zo bijzonder dan voor je? Voordat ze in geheel die komen zijn, maar alle jaar ben ze erbij. Alle jaar doe ik even mooi. En het mooiste vond ik hier ook wel even. Of het mooiste, een van de mooie dingen, dat ze even op reden staan. Hier we net dacht, ze had alle oprijdt fantastisch. Ik hield wel een beetje verwachten van de koning, maar dat het dan ook uitkomt, fantastisch mooi, prachtig. Ga je ook wat foto's maken? Jazeker, een hele prote. Mag ik eens even zien? Ik ben wel even benieuwd. Dan zijn we nog wel even bezig. Hè? Honderden foto's. En wat vond je ervan? Ja, wel bijzonder om zo dichtbij mij te maaien. Ja. Ben je ook een beetje jaloers op die mooie jurken van de prinsessen? Ja, ze zagen er wel prachtig uit, ja. En het reed erin, wat vond je daarvan? Nou, ik vond het heel bijzonder dat ze op de Reens kwamen binnen. Ja, ik voel me wel een beetje dat Amalia net op de Reens ging. Maar Adriana had het wel even gezien. Dat vond ik heel knap van haar. Ja. En wat zullen jullie nou dan? We zijn nu naar Amerika om Mark Schuit te maken, die komt daar. Dus dat zijn we even zien. Dus je begint volgende dag nog net naar huis, ik wel terug? Nee, we feesten wel even terug. Ja. Nou, geniet je ervan. Ja, vielen dank. Altijd als ik dreamde dat ik koning wie is dan mijn koningin? Vaak dreemde ik dat ik naast die stier net even erop tjen. Want doen ik dat weer normaal, was hoe dat keren kunnen. Beginnen een van u's verhaal, dat wie van u zal winnen. En onder de verriet kom ik elke keer voorbij. Die verriet is een legen als het gaat om die en mij. Waar mijn trouwen, mijn koning, waar wil net een blonke van de kroos. Waar wil net zitten op een lening van een troon, maar zo'n unieke zomermoos. En wielen in de loop van het grüne met in de lof van het volk. Hoe elke lang en storm en de warmte van succes in dorp en stad. Waar mijn trouwe, mijn koning, waar mijn trouwe, mijn koning, waar mijn trouwe, mijn zangkoning, zonder loon. Mijn koning van het zoeterloon. Dreemde ik, krekkelijk als dood, het leven dat ik woe. Altijd het verhaal dat ik hoor mijn liefde schreeuw, dat nooit ooit wezen kon. Als ik liefje wil, dan is het mij dij. Vaak in mij dat ontreden, toen bist het meeste wittig van mij. Wat kind mij beter lieden, ze had het altijd best en wat de broodrek van Zuid. Wil altijd bij die jaren in de tijd voor u sluit. Waar mijn trouwe, mijn koning, waar wil net een blonde van de kroon.
Nou, mooi versje van Riens Gratema en Lianne Sandstra. Hier is de Koningsdream. Ja, de hele provincie, daar zijn festiviteiten, er zijn vrijmerken, er zijn evenementen. Ik in Frentje is dat het geval. Timo Jepke, maar eens daar. Ja, dat klopt inderdaad, Erik. Krijg je de onkaam, midden in het centrum van Frentje. Ik kegel krijgt al haast hij onderuit zetten. Ik weer krijg naar de kamer om te draaien en dan rint hij, krijgt hij een del. De meeste mensen die zitten hier lekker op het terras, genietje. Maar het Sintje breekt hier wat terug. Het niet krijgt ik even wat skiën west, maar het is nou wel naffelijk. En eerst de mensen naar een podium te zien. Daar is de boel wat on het oprommen, liekt het wel. Dus dan liekt het mij dat de festiviteiten hier wat oer binnen. Maar we kunnen wel eens even jaren wat de mensen hier zien. Eens even jaren. Meneer, u bent aan het opruimen? Nee, ik ben aan het opbouwen. Aan het opbouwen. En wat kunnen de mensen verwachten hier, Hazen? Nou, muziek hè. Wat voor muziek? Jaren 60, 70, 80, 90. En waar ben je hem? Second try. Zo. Zit op het trok. Ah, second try. Nou, dat is dus hier op het podium. Ze zijn dus net aan het oprommen, maar aan het opbouwen. De meesten van mij hadden hier mij heel soort spultjes, activiteiten. Ik zie hier een vankensteen met een heel soort hoepels. Wat ga je hem niet in? Waar ik misschien een stick optreden doen. Niet correct? Ja. Sta maar even. Dat zijn we natuurlijk een paar weken lang voorbereid. Zo? Ja. En gaat dat uit van vereniging of hoe zit het ook? Wij zitten bij OBQ. We zijn van OBQ Frentje. Wij trainen in de trein, maar wij hebben een afdeling in Ljouwert. En hoe ben je het? Nou, het ging hartstikke goed. De dames hebben er heel erg van genoten. Ja? Ja, zeker. Hoe vallen doe je dat dan? In een groep zitten ongeveer 20 man en het optreden wie ik ongeveer steeds. Ja. En dan is de bedoeling dat die hoepels dat mensen daar doorheen gaan of houden ze hem zo in de lucht? Ze kennen maar krijten bijvoorbeeld, dan gaat het omhoog of ze springen er doorheen of ze gooien de mic en van alles. En dat leren wij dan nog in. Ja. Is dat echt Koningsdij wezenmat voor je? Jazeker, gewoon machinaal wat zijn wat we al geleerd hebben en al die trucjes dan. En hopen dat we nog volle meer mensen bij onze vereniging krijgen. En beschreeuw eens even voor de mensen die net in Frentje binnen. Hoe is het hier? Ja, heel gezellig. Het zit er goed in. En waar begint ik weer wat mooi te doen. Dus, En waar zit je nijstij? Want ik zag daar is een hele mooie oranje strik in het hier. Wat heeft Todi hier? Ik heb gamed hier op het podium. En hoe ging dat? Goed. Kun je eens zien hoe dat dost? Ja. Ja? Wij nemen een beetje afstand. Dan, waar bist u eigenlijk? Even de namen. Marije. Marije, even een privé optreden. Ja, wij zeggen op het stuit dat Marije een paar oefeningen met de hoepel docht. Heel mooi had ze hem omheen. Dit wie even een mooi optreden. Ja. Ja. Ga je hem hier lang voor oefenen, man? Jawel. Hoe lang ongeveer, denkst? Ik denk een uur. Een uur? Ja. Jongen. Nou, het mocht er wezen. Ik voel het spittig dat ik er net bij weer. Ja. Wanneer is er de herkansing? Wanneer kun je het nog een keer zien? Agrarische dagen. De agrarische dagen. Nog een keer, maar de hoepels in Frentje. Nou, dankjewel Marije voor dit liedse optreden. Ja, gaan de meeste mensen hier in Frentje even naar een optreden daar bij gelijks met de hoepels. Of je zit er lekker met mijn korte keuvel in. Waar ga je met door, Malje? Goedemiddag, heer. Wat wij het al hebben, nou ja, even buurpraatjes, hè? Buurpraatjes. Even door het feest in Frentje. En dan is het wel gezellig dat je er midden op het plein zit, dan net? Zeker. En dan kunnen we mooi even rustig zitten. Want daarom hebben we onze steun bij u. Uw hulp. Ik zal hem in de gaten houden. Er zijn buren, hè? We moeten elkaar in de gaten houden. Hè? Ja, zeker. Malje, wij meiden er een mooi beetje van in Frentje. Helemaal goed. Succes ermee. What a difference a day made. 24 little hours, but the sun and the flowers
where there used to be rain. My yesterday was blue, dear. Today I'm a part of you, dear. My lonely nights are through, dear. Since you said you were mine, Lord, what a difference a day made. There's a rainbow before me. Skies above can't be stormy. Since that moment of bliss, that thrilling kiss, it's heaven when you find romance on your menu. What a difference a day made, and the difference is you. Een mooie jazz standard uit de moeder van Jamie Cullum. Dat is geen straf. What a difference a day makes. Het rint naar Twaan. Dat betekent dat Diana de Groot, de presentatie hier van miljoenen van deze Koningsdag-uitvoering, bleef er gezellig bij. We maken er een mooie boel van. Joet is Dokkum even het middelpunt van Nederland. Koning Willem-Alexander viert zijn jittie in Dokkum. Bij koningin Maxima en de rest van de koninklijke familie. Omroep Friesland en RTV NOF doggen een skippelijk verslag. Koningsdag 2026. De hele dag op radio, televisie en online. Tijd voor een nieuwe klus? Of wil je doorgroeien in de techniek? Bij Veerda combineer je werk met leren. Volg een praktijkgerichte cursus of opleiding voor volwassenen in techniek. Flexibel en meteen inzetbaar. Kijk op veerda.nl/techniek. Hast du extra last van kalkontslag? Bij de Big Green voorkomt kalkontslag en haast heerlijk filteren drinkwater. Het werkt zonder zout, zonder stroom en had geen afweer nodig. Big Green is krekt zo effectief als een traditionele onthudder en verbetert de geur, kleur en smaak van die drinkwater. Voor meer informatie, check op big-green.nl. De eerste snedemat van het land. Maar meent is het boer nou dijs of nachts? Ik meer op dijs, dan kan ik goed zien met de kruidenvol zitten. Doch ik mij, meer hoe dij. Grutskopjes Grijdenvoels. Zoek voor meer informatie op grutskopjesgrijdenvoels.nl. Big Green Funnies actie. Kind 2034 maar €924, inclusief installatie. Dit is Omroep Friesland. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Jeroen van Kamp met het NOS Journaal. De koninklijke familie heeft het bezoek aan Dokkum afgerond. Koning Willem-Alexander vierde daar zijn 59ste verjaardag. Na afloop noemde hij het een onvergetelijke Koningsdag en bedankte de Dokkumers in een paar woordje Fries. Het Koningshuis maakte in de Friese plaats kennis met sport als vierjeppen en kaatsen. En de koning schaatste samen met koningin Maxima en prinses Ariane ook nog een rondje op een kunstijsbaan. 40 jaar geleden reed Willem-Alexander onder de schuilnaam W.A. van Buren de Elfstedentocht. Aan het eind van het bezoek aan Dokkum vertelde prinses Ariane dat ze komend jaar lucht- en ruimtevaarttechniek gaat studeren aan de TU Delft. De jongste dochter van Willem-Alexander en Maxima heeft momenteel een tussenjaar. Het farmaceutische bedrijf Organon wordt waarschijnlijk overgenomen door het Indiase Sun Pharmaceutical. Er is bijna $12 miljard mee gemoeid en daarmee is het een van de grootste buitenlandse overnames ooit door een Indiaas bedrijf.
Wereldwijd werken er zo'n 10.000 mensen voor Organon, van oorsprong Nederlands bedrijf. Sun Pharmaceutical vindt Organon vooral aantrekkelijk vanwege de geneesmiddelen voor vrouwen, zoals anticonceptie en behandelingen voor menopauze en borstkanker. Ook denkt het Indiase bedrijf makkelijke toegang te krijgen tot grote markten, zoals China. In Tjaad zijn zeker 42 doden gevallen bij een ruzie tussen 2 families over een waterbron. De ruzie ontstond zaterdag in een plaats niet ver van de grens met Soedan, maar verspreidde zich al snel over een groter gebied. Volgens de vicepremier van Tjaad was het daarom nodig om het leger erop af te sturen. Hij zegt dat de situatie nu onder controle is en dat er een traditioneel bemiddelingsproces in gang wordt gezet. Conflicten over grondstoffen komen vaker voor in Tjaad. De situatie zou verder zijn verslechterd door de vele vluchtelingen uit buurland Soedan, waar het oorlog is. Het weer. Er is wat sluierbewolking, maar de zon komt er regelmatig doorheen. Later vandaag kan in het noorden een enkele bui vallen. En verder blijft het droog. Het wordt 12 tot 19 graden. Morgen overal droog en zonnig en dan iets warmer dan vandaag. Dit was het NOS Journaal. Koningsdag in Friesland 2026. Een hele goede middag. Ons horen nog de allerleukste muziek. En we houden die vanzelfs opgerichten van alles wat er in de provincie gebeurt. Koningsdag 2026. Maar Diana de Groot. In keerwerking met RTV NOF. Omroep Friesland. Looking in your eyes, I see a paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you this love in my heart that I'm feeling for you. Let them say we're crazy. I don't care about that. Put your hand in my hand, baby. Don't ever look back. Let the world around us just fall apart. Baby, we can make it if we're heart to heart. And we can build this dream together, standing strong.
Kreun van de film Mannequin, Jere Starship and Nothing's Gonna Stop Us Now. Koningsdag 2026. Een hele goede middag en welkom op deze Koningsdag 2026. Leuk dat ik via de radio en televisie Koningsdag in Friesland mij belibbest. We binnen Dokkum in Verzels. Het centrum van Nederland is dat joort eigenlijk een beetje. En de koninklijke familie die is in Tusken Wernerhoes. Maar er is zoveel nog om over te praten. Hier in de studio praat ik ons over een naai met verskate gasten. Maar net al in het Dokkum heel Friesland kleur het Verzels oranje. En dat weet ik collega Timo Jepkema, want die riet een beetje roen in de provincie. Timo, dat is die Frencher. Hoe oranje is het er? Ja, tegen oranje. Als het al net is van de kleding die het meisje oorhaven, dan wel van de oranje ballen die ze nou door de loft vliegen. Ben die spultjes doggen. Vanzelfs druk binnen, maar de verkoop van Ranja of Jilt inzamelen om een muziekinstrument te kopen. Bij gelijks achter mij, daar staat Wisse al de hele middag staat er op een trombone te spelen. Dat is nog maar net zo lang, maar Wisse die is nou even een broodje aan het eten, want hij mag tussen dat spelen terug natuurlijk ook even een hapje eten. Maar oors klinkt je dus oer de brede plaats in Frenchier het trombone-lood van Wisse. En dan kunnen mensen Jilt, Jaan, bij gelijks om weer een nieuwe trombone van te kopen. Want dat had Wisse wel eens jaren die in. Mensen kunnen zien QR-code scannen. En ja, voor jou die jongen natuurlijk ook even zien rest. Maar ik gewoon even een hapje eten. En dan is dat een van de zaken die hier zien komen in Frenchier. Maar ja, eigenlijk broerst dat hele centrum. Een stad als Frenchier die het echt gewoon op een prachtige mooie Koningsdag hier aan het vieren is. Dat was natuurlijk vanzelfs ik in Dokkum van de Mondien. Wij struinen even verder. Oede Vrijmerk, even zien wat de beste deal had je hier vanmiddag. Ja, en ik hoop dat Timo wel even wat losjeelt in de boezen die in het. Want hij moet vanzelfs die muzikanten. Ik wil even stiepje. Johanna Brinkman, die is in Dokkum. Ja, die koninklijke familie, die het de stad in Tusken verlitten. Maar betekent dat ik, Johanna, dat het publiek nou echt uit de stad gaat? Of blijft dat lekker hingen? Ja, dat valt wel een beetje daar. Want wat ik om me heen zeg is dat alle stekken in Dokkum iepengang binnen. Dus het publiek, alle mensen kunnen weer alle kanten op in de stad. En ik zeg dat mensen naar de markt gaan, maar ook naar de helling. Want daar binnen de hele dag nog alle optredens van verschillende artiesten. Genoeg te doen dus in de provincie. Wij horen die ontzuizoeren van de middag ophichten. En dadelijk praten we nou over de kleding van de koninklijke familie. Want er valt een heel soort over te vertellen. Eerst muziek van Goldband. Ik droom elke nacht dat je naast me ligt. Maar vanavond zie ik je dansen met een andere pik. Ik ben zo bang dat je mij gaat vergeten. Ik ben verloren en jij bent de reden. Ik dans op de plaats te laat. Ik doe alsof het mij niet boeit, maar ben gebroken. Ik
dochter drukt mij op het hart, ik ga je redden. Maar ik denk niet dat ik hij doet zijn werk, maar zonder jou kan ik niet verder. Nee, ik denk niet dat ik de zuster die komt dichterbij. Dit moet een delirium zijn, want die zuster, dat ben jij. Dit is een noodgeval, wat blijft je fucking overloos? Dit is een noodgeval, mijn allerlaatste kans. Nou, de winjoert gelukkig geen net gevallen. Goldbandjerres ten noodgeval. En de kleen van de koninklijke familie, laten we het daar eens even over hebben. Want we zeggen koningin Maxima, die hier een prachtig mooie gele jurk aan. Koning Willem-Alexander, die hier een blauw pak aan. De vrouwje die win in het reed en het wit. En we zeggen ik nog groen voorbij komen, beige. Nou, alle je kleuren. Berber Engel, een hele goede middag. Dat is styliste. Dat heeft wel achter je die eigen bedrijf. Wat dochst ook correct? Ik hou me voornamelijk bezig met het vergroten en het versterken van die imago. Dus zorg je dat datgene wat uitstralen was, ik echt oerkomt zoals wie het best en dat die een verhaal vertelst met die kleren. Aha, want kleren ben echt heel belangrijk daarin? Ja, zeker. Ja, wat vertelt kleren? Ja, wat net. Volle belangrijker, denk ik, als de meeste mensen kunnen denken. Kleren maakt je de man, die uitdrukking kennen we alle jaar. Ja. Maar de kist, zat ik er naar zorg, kist echt de liefste details kist in die kleren lezen. De kist in persoonlijkheid erin stellen. De kist kiezen hoe mensen kunnen naar zorgen, wat ze hoe die denken. En ja, do bepaalt die eerste indruk daarmee. Ja. Dus daar heeft van de morgen echt voor de spiegel staan en toch dus, dan ben ik dadelijk op televisie. Ik te Sjem, we ben op de radio te jaren. Wat look ik aan? Nou, absoluut. Vertel maar, dus dat is een prachtig mooi koninklijk blauw shirt aan. Ja. Dat is vast maar de koninklijke reden. Klopt. Ja. Ja, en ik daarbij een wat donkerder blauwe broek. Omdat dat de ton sur ton uitstraling van Maxima eigenlijk altijd wel is. Dus ik denk, nou, dat is een leuke knipeeg naar Maxima. Ja. En ik zie naar de kleuren natuurlijk die mij mooi staan. Want ik ken je wel in het oranje zitten gaan. Maar dat stiet mij iets minder flatteus. Dus daar heb ik heel goed naar zien van, goh, welke kleur stiet dan mooi? Wat past bij die? Ja. Dus ja, dat... Ja, en een hele bijzondere ketting heeft om. Ja, die heb ik zelf maken. Nou... Wat hing het er al hier aan? Een kroontje, de goenen nog. Oh. En ik loop een fietsje. En, molen. Een molen, ja. Fantastisch. Holland, zo komt het niet. Nee, dat dacht ik. Toch een knippen. Nou, let eens even naar de kleren van de koninklijke familie. Shannon, beginnen we even bij Maxima. Want die shut er altijd uit om toch een ringje te hellen. Hè? Absoluut. Ja. Zie je een gele jurk aan? Ja. Mooie reden. Ja. Nou ja, sowieso het wapen van Dokkum. Wie kwam heel mooi weerom in hun kleren. Ik als just, nou ja, dat we dan ook kleuren hebben die mooi staan. Maxima kinderkleur gewoon ik prachtig mooi hebben. Dus ik snap ik wel dat ze ervoor kiezen hebben dat zij de kleur geel draagt. Ja, en ik de look, hoe ze eruit ziet, het stiet haar gewoon prachtig. Het past heel goed bij haar kleuren, bij haar eigen kleuren. Hè, die zie ik in haar gezicht waarom just. Ja. Niks op om te merken eigenlijk. Nee, eigenlijk net. Nee. Een hele grote hoed hier zo op. Dat voelt wel voor dadelijk op. Ja, klopt. Het mooie is dat hij is grut en omlijst wel heel mooi haar gezicht. Maar de just een wel het gezicht. Dat vind ik wel mooi. Want ze had ik voorheen wel eens hoeden op hand. Dat is het gezicht wat minder goed zeerst. Dat er heel soort skaat in het gezicht voelt. Dat vond ik nou wel heel mooi dien. En ik mooi in de kleur van haar hier. Dus... Ja, dat past eigenlijk wel heel mooi in het plaatsje. Ja, en toch een soort van beige. Ja, Jos wie het net echt. Het weer een soort van cape, zeg maar. Zodat die gele mouwen er ik weer onder waai kwamen. Dat paste gewoon ik al mooi erin. Ja, zeker. En die had zich vaker droegen wel. Hè. Die kiest ze vaak. Want het mooie is, nou ja, je houdt wel de warmte. Maar als ze alleen nog een jas aan, dit is dan een capecoat, dat ze dan alleen nog een jas aan hebben zoeken, ja, dat is de zonde van de hele outfit. Ja. Dus kies ze je vaak voor. Ja. Dat doen ze wel bewust, hè? Want ze zei al dat wapen van Dokkum, de vlaggen, die is blauw, wit, red, geel. Ja.
eigenlijk wie de hele koninklijke familie, wie dus in die kleuren. Ja. Nou, ik wil het straks even over de band hebben, wat die al hien. Het pak van Willem-Alexander vind ik nog wel interessant, want ja, daar ken je net zo volle mooi, toch? Nou ja en nee. Dus juist vaak inderdaad dat de aandacht vooral naar Maxima gaat. Maar wat je bij hem juist is dat hij een wat lichterblauwe kleur kiest. Dat stiet ik wel heel mooi weer bij zijn kleuren. Ja. En want ik zeg dan ik naar hoe het hier en eigen. Van wat voor kleur hebben die. Hij had een stropdas in een lichterblauwe kleur het erom. En wat ik wel mooi vind, normaal sprutsen zoals ze is juist puur naar stijltechnisch, zoals kiest voor een donkerdere stropdas, omdat dat wat meer contrast houdt. Maar ik denk dat dit heel bewust dien is, omdat hij daarmee wat zagonkelijker wordt. Aha. Dus daar hetzelfde. Komt wat voor vriendelijker oer dan of zo? Ja. Hoe donkerder de kleur als draagt, hoe afstandelijker als het wust. En hoe krachtiger als het oerkomst. Maar van zo'n soort gelegenheid was het net per se heel krachtig oerkomen, maar juist in je manemeesken. Dus daar is denk ik weer heel goed toen uitdacht. Ja, en een goed pak, goede maat, zie je het goed? Ja. Wij zijn krek al van de broek hier een tikje kwatten mocht, dan hier die nog krachtiger hoe kwam. Maar zo krekt komt het dus. Dat is we hebben het hoor, een paar centimeter. Maar dat kind dus echt, de allerlaatste details, kind dus echt een nog groter verschil maatje. Ja. Maar over het algemeen, wat voor cijfers zoals Willem-Alexander en Maxima Jan op de kleren van Joert? Een cijfer. Nou, ik vind het zeker wel een jongen. Ja, dus je er echt prachtig uit. En ik mooi op elkaar uitstemt, qua kleuren. Dat net de Ian heel opvallend is en de oor heel bescheiden. Ze zijn mooi, een beetje in dezelfde toon qua kleuren. Ja, dat hebben ze wel heel mooi dien. Nou, wil ik dadelijk nog even naar de vrouwliesje, want die zeggen er natuurlijk prachtig uit. Daar praten we dan dadelijk even verder over. Eerst even tijd van muziek hier op de radio. En op televisie vanzelfs ik Ain't Seen Nothing Yet. The Bachman Turner and Overdrive, You Ain't Seen Nothing Yet.
Nou ja, of we het dan hoe kleen hebben, dan hebben we inderdaad nog niks aan. Want we hebben het alleen nog maar hoe de kleen van Maxima en Willem-Alexander gaan. Berber Engels, styliste. Hier in de studio, hartstikke mooi dat is de best. De orenleden van de koninklijke familie. Want die vlaggen van Dokkum, daar zie je dus ik nog blauw en wit en reet. Zie je het erin? Nou, blauw wie het pak van Willem-Alexander. Dat reet en wiet, dat wie ik wel heel duidelijk onwijzig bij de dochters. Ja, dat wie haast net te missen inderdaad. Nee. En wat mij dan opvoelt is dat het dan, een dochter in het wiet is en die oren twee in het reet. Ja. Nou, wat voor gedachten zo daarachter zitten? Nou, ik weet het natuurlijk net helemaal zeker. Maar wat ik denk is dat Amalia sowieso bewust in het felste reet gaan is. Omdat zij natuurlijk de kroonprinses is. Dus ik denk dat dat wel een hele bewuste keuze is. En dat daarna Alexia ik in het reet is. Maar dat wel iets uitzwakt het met het bruine jaske doorheen. Ja. Wat voor haar wel weer heel goed werkt. Omdat ze de kleur van haar hier daarmee herhelt. Maar ik denk dus dat dat wel bewust kezen is. Dat ze het zo draagt. Ja. En dan heeft Ariane in het wiet. Dus soes is een wiet stiet voor een nijbegin, voor frisheid, voor een iepen blik. Dus waarom zij precies in het wiet is, zoek net witte. Maar wat wel heel leuk is om te zien is dat ik vind dat zij er heel stijlvol uitziet, maar wel echt duidelijk als jongste. Het is echt een jong merk, ik twinset. Ja, dat is denk ik wel bewust zakkezen. Ja, dat is juist dan ik voor dadelijk van welk merk de kleding binnen die ze on hebben. Dat zie ik dan van dat tevoren zie ik van tevoren nemen niet. Ja, dat moet ik wel weten. Ja, hè? En dat is dan ik, want zij hebben wel bepaalde merken dat ze graag inrinnen. Ja, Amalia had nou een pak van Max Mara aan. Nou, daar is ik al erin zien. In elk geval in het merk. Ik weet net, want ze herhaal je ik zeker wel eens kleren nu de garderobe. Ik van H&M. Dat dragen ze ik wel vaker. Maar ja, zij het vaker. Max Mara het ze al krek als dat Maxima in Nathan vaak rint. Dus ze hebben wel, dus juist wel dezelfde merken vaak weer omkomen. Ja, dus zoals ik ze kunnen van Amalia zet die dan inderdaad in het reet. Dat is vrij duidelijk, was het ook zo als kroonprinses. Maar dat Alexia dan ik in het reet giet en Ariane in het wiet. Zit er een gedachte achter? Of is dat, is dat de jongste misschien, dat die daarom in het wiet is, maar misschien ik twee in het wiet? Ja, dat hier ik ken. Ja. Ik denk dat ze gewoon, want ze door heel soort zelf op het gebied van kleden. En zij willen daar ik wil vast via het kind voor een koninklijke familie. We ze daar redelijk in loslitten, maar ze zelf kiezen. En ik Maxima kiest soort zelf. Dus ik denk dat ze gewoon, als je dan betocht hebben van wie wil wat, wie vindt wat leuk. Ja, ik wil zien wie stiet het mooi, want daar hebben ze volgens mij wel echt wel op letten. Ja. Want dat is juist wel duidelijk waarom. Dat de kleuren hun wel echt flatteren. Dus ik denk dat het samen iets is. Ja, precies. Ja, dat kun je natuurlijk alleen nog maar guessen. Maar dat is de professional. Dat is juist er maar hele oren eigen. Nou, daar les ik op hele oren details. Dat is wel mooi. Want inderdaad, dat Joske van Alexia. Maar dat hier, dat komt alweer heel mooi in. Wie er ik wel een beetje uitsprong. Wie het groene pak van Laurentien. Ja, klopt. Ja, de zoals ik zei ze kennen van de rest van de familie had het al hier een beetje sober, maar zij pakt dan echt zo'n pakkende kleur. Ja. Is dat typerend voor haar dan misschien? Nou, volgens mij is het wel een prinses die daar net een heel soort moeite mee heeft, maar dat voelt mij inderdaad ikkelijk op. Dat de rest van de familie redelijk wat rustigere kleuren aan heeft, zodat het koningspaar en de prinsessen echt opvallen. Ja. Maar zij wie de enige die dat net doen. En ik heb daar ik al mijn hollow brutsen, waarom dat wij ze zo. Ja. Maar ik heb het antwoord ik nog net voelen. Misschien is zij het oogappeltje. Ja. De groene appel die voorbij komt. Ja, fantastisch. Dat best altijd dwaande mooi kleren, mooi stijl, mooi hoester. Uitzien was, hoe het oorkomen was. Hoe moeilijk is dat soms? Dat kan heel moeilijk wezen. Als het net wist, waar het beginnen moest en hoe ze dat hebben moest en wat kleren vertellen van verhaal. Dan denk ik dat heel vaak mensen onbewust dingen vertellen die ze helemaal net vertellen willen. Maar op het moment dat die daar bewust van is, ik zie ik altijd zien een vrouw en man werk mijn werkje, dan wordt het een speeltje. Dan kiest zelf uitstemmen, was het uitstralen, was het op welk moment, is het krachtig, is het juist laagdrempelig, is het, was ik maar was, welk verhaal was het vertellen, hoe was het oerkomen.
wie bist u? Dat kist gewoon vertellen, maar die klein. Wat is vaak de grootste fout die wij maken? De grootste fout is dat mensen zich net bewust binnen van de impact van hun kleding. Dat vaak dacht we het, ik ben goed zoals ik ben. Ze nemen me maar zoals ik ben. Wielst, de kist saffelen meer uit die zelf hel je mooi de juiste kleding en mooi van tevoren weten welk verhaal wil ik nou vertellen. Maar mijn kleding, wat wil ik uitstralen? En hoe wil ik oorkomen op oren? Ja. Interessant. Leuk dat Steven Marsjoen heeft met u gehoord naar de kleding van de koninklijke familie. En we zijn weer een soort wiezen worden. Tegen dank dat je hier te gast hier is. Berber Engel, dank u wel. Dadelijk het Frieske ijs met Erik Enema. Is dit allemaal van jou? Alleen de belangrijke dingen. Ga je samenwonen en komt er een verhuisbus vol spullen bij? Bij Allsafe Mini-opslag vind je snel een tijdelijke plek voor spullen die je even niet kwijt kunt. Geeft ruimte. Overweldigend, briljant en spectaculair. Volgens pers en publiek. Willem van Oranje de musical. De theatersensatie van dit moment. Boek snel op willemvanoranje.nl. Nu tot 50% korting. Kijk snel op allsafe.nl. Ga je bouwen of verbouwen? Je bouwt zeker met Bouwgarant. Ga beesten in 38 musea over natuur. Ga aan boord in 23 scheepvaartmusea. Ga voor 1 hoogtepunt of de hele collectie. Ga met je ouders of lekker met je kinderen. Maar ga onbeperkt naar het museum met de museumkaart. Met een Bouwgarant-aannemer zit je altijd goed. Want dan kies je voor gediplomeerd betrouwbaar vakmanschap. Bouw zeker. Met Bouwgarant. Ontdek de magie van de Gelderse kastelen. Luister naar bijzondere verhalen. Struin door tuinen en over historische landgoederen. Dineer of slaap onder eeuwenoude daken. Beleef het op geldersestreken.nl/kastelen. Voor het eerst in Nederland de kleurrijke wereld van Warhol. Andy Warhol de Textiles vanaf 24 april te zien bij Museum Cobra. Koningsdag vier je niet alleen buiten, maar ook lekker thuis. Daarom zijn alle Prominent-winkels gewoon open. Kom langs en ontdek jouw nieuwe favoriete plek om te ontspannen. Dit weekend met extra oranje voordeel. Prominent, het draait om jou. Koop je tickets voor Andy Warhol de Textiles op museumcobra.nl. Dit is Omroep Friesland. 92.2 FM. Het is Jelvertrein en de heeste tijd van het Nijs uit Friesland. Maar Erik Enema. Ik doe een beetje. De koninklijke familie heeft een oerkelien, oudste naam Van Dokkum. Koning Willem-Alexander zei dat er bliet weer dat er Dokkum weer even oordien hier. Dat weer een hele ondervinding als bij de Alversterrentocht in 1986. 40 jaar na die Elfstedentocht is het toch een heel ander gevoel. Toen was het ook een groot feest. Zou ik zeggen. Het was natuurlijk elke stad waar je langskwam was één groot feest. Maar helemaal aan het einde van die Dokkumer omdraaien en weer teruggaan was toch mijn prioriteit op dit moment. En nu zou ik eigenlijk niet meer weg willen. Zo leuk is het hier. Dus toch een iets ander gevoel. Maar wel leuk om weer op de schaatsen gestaan te hebben. Ja, want hij toch even rieden. Dat heet jongen. Misschien was jij hem kennen. En aan het eind van de kuier hier de koning ik nog even een slotwoord. Tierentank. Graag te zien in Koningsstad-Dokkum. Graag te zien in Friesland. Friesland boppen. Nou, dat voelde wel in bij de mensen die er weer in Dokkum. Wie een soort omdenking joert in die stad van de Friese sporten. Lieken ze het Keertsen en het Scootjesielen. Prins Maurits en prins Constantijn dwarden het om zelf even de pols in te klimmen bij het vierleppen. Gewoon, als je niet probeert, wie niet waagt, die niet wint. Hè? Ik weet niet hoe ik het op zijn Fries moet zeggen, maar dat weet jij wel waarschijnlijk. Ja, dat weet ik net, dat ik wel wist, je broer. Volgens mij een boppenverwachting met trouwens haast alle leden van de Koningshoes. Ik even het ijs opstapt, inclusief de koning zelfs. En hij riet vanzelfs al wat er nooit oors dien het. Het gaat heel soepeltjes hier op het ijs, op de ziel. En niet correct wien, ik Maxima. En ook het goed zien de jongste dochter Ariane op de redens. En ik zeg ik een paar van de prinsen onder oren. Prins Bernhard junior. Zij alle de redens onderboen. Onder grut gejuich van de mensen aan de kant.
Ja, van het Portugese gebied. Dat was een beetje het hoogtepunt van de bezitten ontdokken. De koning kreeg ik nog een replica van zijn rede Alverstede jas uit 1986. De sigarettenlogo bij deze keer wel vervangen. Toch de naam W.A. van Buren zat je weer de schoolnamen van de koning bij die tocht van 86. En de koninklijke familie die samelen onderwijs stempels op de kuier trok de steeds. Een van die stempels waar zetten trog Hendrik van der Valk. Hij is haast 100 jaar oud. Ja, wel leuk. Ja, prachtig schitterend. Ja, hoe het met valken gekregen. Dat werd dan wat vreemd om dit te krijgen. Ja, en je mocht niet krijgen de stempel, Jan. De koninklijke familiekamer bij Odel. Kon je nog wat zeggen? Nou, dan kon het wel iets. Omdat, ja, daar binnen al wat druk. En men het misschien rekenen wat haastig geweest. Dat men zwaar van, met een huisnaam. Ik denk net dat ik gedacht dat ik weer, hè. Ja, ze winnen wel wat hastig misschien voor de mensen die ter winnen. Dit hier wel wat langer door die mocht. Maar ja, het is maar een bepaalde lengte dat we dat weer gaan bezitten. Ja. De laatste stempel trouwens op de kaart van de koning. En van de orde die kwamen van burgemeester Johannes Kramer van Noord-Friesland. En van de commissaris van de koning in Friesland, Arno Brok. Het waren er nog een afwisseling van wolken en zinnen. Die trouwens opmerkelijk mooi waar. Ja, het is prachtig. Het zintje erbij. Dat hier niet verwachten, volgens mij. De bevolking heeft nevens Jan Jonkman Joert Wolde oerhaan in de provincie. Betieden dan romte van de zinnen. De meeste zinnen misschien in het zuiden van Friesland. Maar in zwakke noordwesten wind lezen de temperaturen om de 13 graden in. Heerlijk. Lekker van genietje nog. En lekker feest vieren in de provincie. Dat doggen wij ik ons horen van de middag. Muziek dadelijks van The Voice, Frank Sinatra. Koningsdag 2026. Met Diana de Groot. In Gearworking My RTV NOF. Omroep Friesland.
is haast 20 minuten van trein. La Bionda Jerres hier. One for you and one for me. Heel Nederland die weet nou eigenlijk een beetje wat we bedoelen. Maar op een ziel in Dokkum, dat wordt misschien wel een landelijk begrip. En een heel soort Hollanders die nou denken van... nou, wat ik maar eens even op een ziel in Dokkum sjen. Dat zou natuurlijk prachtig mooi wezen. Maar het zintje skient er ik heerlijk. En ik is er ik goed op een terrasje zitten, of net, Johanna? Ja, absoluut. Ik had er ook wel nog toen had ik dat zag. En doet de koning je nog omstapte toen we dit terras van het Stadscafé wie heel vod. Want ja, dat moest plakmaatje van de koning en de koninklijke familie. Maar nou is het wel hier en dol opbouwd. De tafeltjes, stoel, alles zit er weer. En mensen die skoven zelfs om. Want ik dacht, joh, het werd wat bewolkt. Ik weet net of de mensen wel op het terras gaan. Maar ja, zoals het al zei, dus het sinds kind. Het is heerlijk om even een drankje te doen. Of een ijsje, want dat zag ik hier ook om me heen. Hè? Even naar deze vrouw, want die wie krijgt dan een beetje on het proosten met ijs. Betjut dat, ja, je? Proost. Ja. Proost. Tjoch, zei ze dan. Tjoch, ja, precies. Betjut dat dan dat dit een hele mooie dag is? Ja, dit is toch super gezellig. En zo mooi dichtbij, dit is fantastisch. Leuk om de koningin een keer van dichtbij te zien. Ja, hoe vind je dat voor jou? Ja, ik vond het heel mooi. Ik ging dan nooit live zien, dus dat werd een heugtijd. Ja. En ik wat mooie foto's ervan maken? Ja, ja, dat is mooi slagen. We stonden mooi verhaal, dus super. Ja. Oh, en betekent dat je hem dan heel betiet nooit Dokkum kan binnen van de Nee, boel? dat voelt best wel mooi. Ik hier uur achter van huis. Ja, dus dat vind ik prima. En een mooi plakje, waar steen je hem dan? Ergens, ja, bij het vierliepje. Ja, klopt. Nou, mooi dat je hem zo goed schoon hebt en dat je hem zo'n mooie dijhoorn hebt. Geniet je ervan, hè? Fijne dag. Ja, heerlijk even zo'n ijsko op het terras. Even bijkomen ik van alles wat er van de morgen gebeurd is. Maar die koninklijke familie. Nou, het oranje, dat is de boventoon der in Dokkum nog hield niet. Geertje, dus just ik meestal nog in vol ornaat? Absoluut, Diana, absoluut. Deze mevrouw die het nou voor me staat, die is werkelijk weer fantastisch gekleed. Helemaal in het oranje, een oranje jurk, en nog weer een oranje rok onder, oranje pumps, een oranje tas, een oranje paraplu. En kom er maar even een beetje dichterbij, mevrouw. Ja, u ziet er fantastisch uit. Ja, rood, wit, blauw is mijn lievelingskleuren. En omdat ik ook hier woon, al jaren, langer dan 40 jaar. En ik heb bewondering voor Alexander en Maxima. Ik vind ze geweldig hoe ze het doen. En ik heb ze vorig jaar mogen ontmoeten in Suriname. Dus was ik ook in heel andere kleding, maar dan meer in de Surinaamse kleuren van de vlag. En ik was blij om ook een foto met ze te maken. Dus ik vind het wel fijn om hier te zijn. Ja, maar u heeft ze vandaag niet gezien, hè? Ik kwam later aan, niet uitgerekend van hoe lang zal het duren. Dus ik heb uren in de trein gezeten en niet denken van ik ben er al. En uiteindelijk moest ik toch overstappen op de bus. Dus vandaar dat ik laat ben. Want ik ben iets van voor over 10 was ik op station Duivendrecht. En ja, het mocht niet baten. Maar ja, volgend jaar beter. U komt uit Amsterdam? Ja, Amsterdam. Amsterdam, ze zeggen je bent veranderd. Amsterdam, ze zeggen je kan geen goed meer doen. Maar wie dat zegt, is geen Amsterdammer. Want ik ben een echte Amsterdammer. En ik woon in Amsterdam Zuidoost. Daar heb ik een huis gehuurd. In een hele prachtige buurt. En u zegt van, ja, ik vind het leuk om me zo te kleden. Want wat doet u normaal gesproken? Doet u iets met kleding? Ik ben creatief in kleding. En vaak genoeg als ze me zien, dan willen ze dan een foto van me maken. Onlangs in Amsterdam Zuidoost hebben ze een foto ook gemaakt in verband met verschillende activiteiten waarmee ik bezig ben. Ik hou me bezig met wandelen en letten op de buurt dat het schoon, heel en veilig is. En ik hou van kleding, ik hou van gekleurde kleding en ik pas me ook aan van ja, wat voor activiteit het is, wat ik al zei van Oranje Dag. Dus daar heb ik helemaal oranje. Nou, dat is duidelijk. U ziet er echt fantastisch uit. En hier is mijn naam, Talita. En de naam Talita. Ik ben Yvonne Keerveld, maar mijn roepnaam is Talita Kumi. Het komt vanuit de Bijbel en dat had ik meegekregen toen ik mijn belijdenis heb afgelegd. Talita Kumi, meisje sta op. Ja.
Talita Koem. Kijk, en wij staan hier op het ijs. Dus mevrouw moet ik voorzichtig rennen met die oranje pumps die ze aan heeft. En dat geldt voor elke nier. Want er zijn een heel soort ben en mensen die binnen even op dat ijs. Even zien hoe dat is hier op het ijs. Nou, dat is lekker glitje. We moeten goed om denken dat we net vallen, want het is nog altijd glad. Ja, en dat met deze temperaturen gewoon lekker op het ijs daar in Dokkum. Het kind alle hier. Prachtig mooi. Leuk om te zien. Ja, ik krijg al een beetje onkundige, maar hij liet nog even op hem wachten. Maar ja, zo gaat dat mij beroemde artiesten, hè? Hier is hij dan echt. Frank Sinatra, New York. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York. I want to wake up in a city that doesn't sleep and find I'm king of the hill, top of the heap. These little town blues are melting away. I'll make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to you, New York, New York. New York, New York. I want to wake up in a city that never sleeps and find I'm a number one, top of the list, king of the hill, a number one. These little town blues are melting away. I'm gonna make a brand new start of it in old New York. And if I can make it there, I'm gonna make it anywhere. It's up to you, New York, New York, New York. Zo nou wel een versie Dokkum might zien kennen, denk ik. Frank Sinatra en New York, New York. Of een Vesco 2026. Of een Vesco Frensje verzels, dat zou ik kennen. Timo Jepkema, die is in Frensje. En ja, de festiviteiten die werden altijd georganiseerd door Oranje Verenigings. Die zullen ik in Frensje wel razend druk gaan hebben, Timo. Ja, die hebben het hartstikke druk met het regelen van vrijwilligers, artiesten hierheen en helje om het een beetje smoek, gezellig te maken in het centrum van Frensje. We zijn gruts binnen, opdat dat elk jaar nog kan. Zo'n vrijmerk organiseren en een soort meeskenloeken. Want we mij wel stellen dat het een aardige slageditie is van Koningsdag, Otnota in Frensje. Of net Leon van de Oranje Vereniging, de Mandarijn. Oranje Comité. Ja, Een van de mooiste namen denk ik van een Oranje Comité. Ja, denk ik ook wel. Ja, denk ik wel. Ja. Maar een slageditie Otnota. Ja, echt. Het is echt weer gigantisch. Vorig jaar ook al, maar nou ook dit jaar weer. Het wist het mee. En we hebben leuke muziek. Dit is dan Just for Fun, Second Try. En gisteravond hadden we nog de nacht van Koningsnacht. Ja, dat is dus ook een begrip in Frensje. Gewoon altijd de nacht voor Koningsdag, likken zijn oren grote sterren uitpakken. Ja, absoluut. En nou
Nou ja, we wilden dit jaar ook al wat groter doen dan vorig jaar. Maar omdat we nu in Dokkum zijn, hè, Koning en Willem. Dus we zeiden, we doen het nu nog wat kleinschaliger. En als we volgend jaar wat meer sponsoren kunnen krijgen, willen we het volgend jaar ook wat groters op gaan zetten. Nou, direct een oproep aan alle sponsoren en bedrijven in om jou heen. Ja, absoluut hoor. Eventuele particuliere donaties zijn ook altijd welkom. Dus we gaan ons best doen voor volgend jaar. Ik hier door de Slaggen editie, dat kan alleen nog maar met de inzet van een soort vrijwilligers. Je zei ze wel van, dat mat takken hier misschien wel oors. Ja, ook dat kan, wat velen ook hebben wij ook wel. Het is moeilijk om niet alleen sponsoren, maar ook vrijwilligers te krijgen. En we hebben tot nu toe wel een leuke groep, echt heel actief en fanatiek. Maar ja, een paar handjes meer is altijd welkom. Hoeft niet zozeer in het comité, maar in een bouwploeg of gewoon om handjes overdag te helpen. Is altijd iedereen welkom. Wat kun je dan even schetsen? Hoe groot is Koningsdij in Friesland van mensen die je net bij komen of je net op bezoek te komen? Nou, zoals vorig jaar, en dat zal dit jaar is het niet anders denk ik, zo rond de 6000 man wel over de hele dag komen. Ja. En dan mat je ook wel zo'n soort vrijwilligers af om alles een beetje in goede baan te leren. Ja, absoluut. Een hoop voorbereiding, maar ook de dag zelf natuurlijk. En de avond, dan heb je heel veel werkzaamheden. Dus dan kan je echt wel wat handjes gebruiken. Ja. Wij staan op het stuit bij een van de podia tussen het chocolaan in en de brede plaats ongeveer. Dat is het plakje waar wij staan. Ja. Hier, eigenlijk alle ingrediënten die bij een mooi vrijmerk jaren, denk ik hier, hè? Ja, absoluut. Hè. We hebben diverse podia en we hebben wat eetgelegenheden. En brede plaats hebben we natuurlijk de Doelen, Grand Café Doelen en daar ook een podium met muziek. Tot en handel. 6 uur. En ook handel. Ja, dat is nou het meest gekke dat je jooit voorbij komt, Sjoen bij de vrijmerk. Ik heb eerlijk gezegd niet zoveel tijd voor gehad om even een rondje over de vrijmarkt te gaan nog. Dus ik heb nog geen gekke dingen gezien eerlijk gezegd. Kun jij dat ooit doen? Nou, dat kan straks wel even. Ja, en dan ga ik nou even een kleedje verder. Dankjewel voor de update. En dan zeg eens even, Jerre, hoe het bij de handel gaat ontnoot. Ja, want het is, hoe let? Kwartier voor 12, 10 voor 12. Vertrouwen, mag ik zeggen. En dan even, Jerre, hoe het bij de handel gaat. Hè? We rennen wat aan het eind van de dag. Ja. Hoe gaat het ontnoot? Volgens mij best wel goed. Ja? Wij hebben een leuke dag, de zon schijnt. En die kinderen vinden het leuk. En we hebben een hoop plezier, dus dat is goed. Je ziet de assistent-manager hier, de manager denk ik van de zaak. Zeker. Ja. Wat is nou het meest gekke wat je verkocht hebt vandaag? Een springkoe. Een spring wat? Een koe. Een koe, dan kun je een soort skippiebal. Oh. En wat mocht het kosten? Wat kost dat? 5 euro toch? 5 euro. Sure. Ja, dat zijn de mooie koopjes natuurlijk en de mooie deals. Zeker. Ja. Er ligt ook nog wel wat. Waarvan hoop je dat het nog verkocht wordt? Die 2 keukentjes en het winkeltje. Een keukentje en een winkeltje. En jij had ook nog wat? En de fiets. De fiets? Ja. Oh, dus eigenlijk moet je nog een beetje reclame maken om die fiets ook nog te verkopen. Ja. Wat gaan jullie met het geld doen? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Jij dan? Ik ga het op een spaarrekening zetten voor later. Op een spaarrekening zetten voor later? Wat verstandig van je. Ja. En hoe laat waren jullie dan vanochtend? Mijn vader en mijn oma waren hier om 6:30. En wij kwamen om 9:20. Heb je dan ook nog tijd om zelf een beetje wat op een struun te gaan, noemen we dat in het Fries? Zeker. Ja? Ja. Heb je zelf ook wat gekocht dan? Nog niet. Ga je dat nog doen? Ja, dat zeker wel. Nou, ik zie dat er nog genoeg ligt om te verkopen. Mensen in Friesland kunnen hier vanzelf nog even naar Del rennen. Ik even dat winkelend publiek. Zullen we die ook maar even jaren hoe dat gaat met de verkoop? Ja, dat is helemaal goed. Helemaal goed. Ja. Ik zal even naar een mevrouw toe. Die stiet daar in een boek te denk om het stoepje alle. Ja, oh. Ik stap even door het kleed. Mevrouw, ik zie jou hier in een boekskarrien. Wilt wat met de verkoop? Denk erom, ja, alle? Ja, alle die stoten even wat om. Jou zeggen een boek? Ja. Jou toch, die maakt haar? Zegt u? U dacht, die moet ik hebben? Ja, dat denk ik. Ja, voor de kleinkinderen. Ah. Ja. En het is nog zo liefelijk. De voorkant spreekt u wel aan. Nou nee, al die plaatjes. Moet je kijken, wat een lieve plaatjes. En alles is tegenwoordig heel agressief, hè? Vind ik. Ja. Het lieflijke sprak u aan. Wat moet het kosten, denkt u? Ik denk 2 euro. 2 euro's, nou dat is toch mooi? Ja, toch? Ik zou zeggen, koop je. Ja, dat vind ik ook. Ja, alleen de kaft is weg, maar... Misschien kunt u nog wat afdingen.
Nou, ik zal het eens proberen. Ja, die man ziet er wel heel vriendelijk uit. Wilt u ook afdingen? Ja. Wat wilt u ervoor voor hebben? Voor geven, mevrouw? €1. €1, zegt mevrouw. Vragen we ervoor? Oh, ja, dat is helemaal prima, mevrouw. Nou. Meegenomen. Ja, die euro heeft u maar weer. Zo is het. Ja. Nou, dat is handel in Frensjer. Ik hoop dat meneer er ook een beetje blij mee is. Dat er nog... Ja, je bent er ook blij mee. Dat is de handel in Frensjer. En dat giet ik nog wel even terug. De meeste mensen ben je nog wel even lekker op een kleedjes wat handel onder het waan. Ik denk dat oer een oerke, had het sinds je wat achter de hoezen verdwijnt, dat het wel wat kouder wordt. Maar goed, dan hadden de meeste mensen een hele mooie middag aan. Ik denk dat ik Timo Jepke maar meeneem toernooi als onderhandelaar. Het gaat hartstikke goed, maar die prijzen daar. De enige nummer 1 hit van Rob de Nijs is dit. Oh, ik ben rijker dan ik ooit heb durven dromen. Ik heb jouw liefde elke nacht, slaap jij naast mij. Maar ik ben bang voor elke dag die nog moet komen. Er is geen banger hart dan dat van mij. Ik ben niet eens echt op je uiterlijk gevallen. Ook al is er dan geen meid zo mooi als jij. Kijk die mannen naar je loeren met z'n allen. Er is geen banger hart dan dat van mij.
album. De band, de zanger en het meisje wie dit Rob de Nijs en Banger Hart. Het is haast 3 uur, dadelijk na 3 en dan geven we fleurig verder vanzelfs met alles wat er rondom in de provincie gebeurt op het met van de Koningsdag. En we zeggen even waarom naar Koningsdag of Koninginnedag, wie het doen nog, in 2008 in Makkum en Frencher. Dat meer dadelijk. Ze maakt de hele sjerre stek. Heer heeft nou ik een eigen YouTube-kanaal. Lekker. Voor de mooiste en leukste heerreportages. Ik vind wel een moment erop. Zoek op YouTube. De winjaars. Het Omroep Friesland streekje hier. Ja, dat wel een goed gevoel. Dat wel. De sinneskind. Dus, Ruten en Dwarren kunnen iepen. Hast jou al een horn van de Rutentocht? Maar uskwarting van 20% kerst meer van maar liefst 100%. Ontgauw bij Lippe Wonen. Zaken goed bijhouden. Archieven vertrouwd vernietigd litten. Al haast 30 hier, product.frl Drachten. Binnen 24 uur alle gevoelige informatie voor goed wij. Droomheester mij een beheining. Maar gewoon CA Plus, een certificering, hè? Digitaal en papier van bedrijf, de zwaar en particulier. Vertrouw op product.frl Drachten. Touwen een nieuwe uitdaging? Die Koninklijke Damster installatietechniek in Driessen zie je gemotiveerde collega's. Al 4 generaties lang hebben we kwaliteit eigen in de vaandel. Surf voor onze vacatures op damstra.nl. De garage in je omkrieten? Heimer, service en auto's. Is de van Els. Ik tref die graag voor een bakje koffie. Surf voor onze vacatures op damstra.nl. Nu bij de Boerdrachten Stiga robotmaaiers. Europeaanse makelij, GPS gestuurd, draadloos, zonder antenne, met camera en appbediening voor kleine tuin tot en met voetbalveld. Vraag nu een demo aan bij deboerdrachten.nl. Mensen, er zijn weer piekjes van grijdenvogels in het land. Houd daarom onder juni de kat nachts ben. Kuikens in het land, poes in de mand. Kuikens in het land. Poes in de man. Dit is Omroep Friesland. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Jeroen van Kamp met het NOS Journaal. De aanhoudende Israëlische aanvallen op Libanon leggen een enorme druk op het Libanese zorgstelsel. Dat zegt de voormalig minister van Volksgezondheid van Libanon tegen de BBC. Elke dag krijgen ziekenhuizen volgens hem een groot aantal slachtoffers binnen. Een deel van de hulpverleners is zelf ook een huis kwijtgeraakt. Volgens de oud-minister heeft Libanon nog voor 2 maanden medicijnen. Bij Israëlische aanvallen op Zuid-Libanon zijn gisteren 14 mensen omgekomen. Sinds vandaag voert Israël ook aanvallen uit op het oosten van het land. Prinses Ariane gaat komend jaar lucht- en ruimtevaarttechniek studeren in Delft. Dat vertelde ze aan het eind van het bezoek van de koninklijke familie aan Dokkum. Ze is al toegelaten tot de opleiding. Koning Willem-Alexander vierde vandaag zijn 59ste verjaardag in de Friese stad. Het Koningshuis maakte in de Friese plaats kennis met sporten als vieljeppen en kaatsen. En de koning schaatste samen met koningin Maxima en prinses Ariane een rondje op een kunstijsbaan. Na afloop noemde hij het een onvergetelijke Koningsdag en bedankte de Dokkumers in een paar woordje Fries. De politie heeft een vrouw van 31 uit Enschede opgepakt omdat ze betrokken zou zijn geweest bij een schietpartij in het centrum afgelopen nacht. Daarbij raakte iemand gewond. Politie verspreidde eerder het signalement van een man naar wie ze op zoek waren. Agenten hebben hem inmiddels gesproken en hij is geen verdachte meer. China wil dat de overname van het AI-bedrijf Manus door het Amerikaanse Meta wordt teruggedraaid. Vermoedelijk wil China niet dat de kunstmatige intelligentie van Manus in buitenlandse handen komt. Manus is een chatbot die direct opdrachten kan uitvoeren. Hij werd pas 15 maanden geleden gelanceerd en zou nu al goed zijn voor een omzet van meer dan $100 miljoen. Meta legde er vorig jaar voor $2 miljard voor neer. Het weer dan nog, er is wat sluierbewolking, maar de zon komt er regelmatig doorheen. Later vandaag kan in het noorden een enkele bui vallen. Verder blijft het droog en het wordt 12 tot 19 graden. Dit was het NOS Journaal. Zo'n 8 uur van een mooie match waar een hele grote groep mensen deze uitsturing om die thuis zo vol mogelijk op de hichte te houden van de gebeurtenissen op Koningsdag. In 2008 wie koningin Beatrix maar de familie op Koninginnedag in Makkum en Frencher. Hoe ga je dat doen? We zeggen dadelijk waarom.
Koningsdag 2026. Maar Diana de Groot. In gearworking met RTV NOF. Omroep Friesland. Tokyo, South America, Australia, France, Germany, UK, Africa. Calling out around the world, are you ready for a brand new beat? Summer's here and the time is right. We're dancing in the street, dancing in Chicago, down in New Orleans, in New York City. All we need is music, sweet music. There'll be music everywhere. There'll be swinging, swaying, records playing, dancing in the street. Oh, it doesn't matter what you wear, just as long as you are there. So come on, every guy, grab a girl. Everywhere around the world, they'll be dancing, dancing in the street. It's an invitation across the nation, a chance for folks to meet. They'll be laughing and singing and music swinging, dancing in the street. Philadelphia, PA, Baltimore, Messina. Don't forget the Motor City, the streets of Brazil. Back in the USSR, don't matter where you are. All we need is music, sweet music. There'll be music everywhere. There'll be swinging, swaying, records playing, dancing in the street. Oh, it doesn't matter what you wear, just as long as you are there. So come on, every guy, grab a girl. Everywhere around the world, they'll be dancing, dancing in the street. Way down in LA, every day, dancing in the street. Crossing China too, me and you, dancing in the street. Don't you know they'll be dancing, dancing in the street. Mick Jagger en David Bowie, ze doen ze er loffelijk op los, maar Dancing in the Street. Koningsdag 2026. Dadelijk zit de gast in de studio Klaas Groeneveld. Hij zit in 2008 in de organisatie van de Koninginnedag 2008. Dat weer doen in Makkum en in Frencher. Ja, hoe had Klaas Sjoen naar Dokkum joet? Dat vind ik wel heel nieuwsgierig. Zal ik hem dadelijk vreeg. Want hij weer de koninklijke familie has 2,5 uren te gast daar in Dokkum. Volgens trog ik een heel soort journalisten. Onder oren trog de collega Ben de Jager van RTV NOF. Ben, goeiemiddag. Goedemiddag, Diana. Hoe is het deze dag ontnota belibben? Ja, het is als passen, laat ik het zo zeggen. We worden gewoon een gevlug en gedraaf van passenvak naar passenvak. Maar ja, nou langzaam maar zeker daalt dan toch wel een beetje in dat het ja, toch een groot feest is voor de stad, voor de meesten, voor de inwoners. Maar ook voor de gemeente dat het, ja, Friesland echt weer op elkaar zit. Bij Dokkum erbij. Christos Amsterdam die treedt je nou op het podium op de helling op. En straks kom ik even bij je weer op. Ja, fantastisch. Prachtige sfeerbeelden daar vanuit Dokkum, daar op de helling. Werd de hele middag gewoon nog muziek is en werd feestvierd wordt. En werd de kast dus ik-stier te spelen, speciaal voor de koning op muziek. Want het wordt hij heel graag dat de kast daar spelen. En dat hebben ze dus prachtig mooi doen. Nou, wij hebben hier heerlijke muziek van de Mavericks. Here comes my happiness again. Right back to where it should have
if she should tell you that she wants me back, tell her no, I gotta go. I just wanna dance the night away with senoritas who can sway. Right now tomorrow's looking bright, just like the sunny morning light. And if you should see her, please let her know that I'm well, as you can tell. And if she should tell you that she wants me back, tell her no, I gotta go. I just wanna dance the night away with senoritas who can sway. Right now tomorrow's looking bright, just like the sunny morning light. I just wanna dance the night away with senoritas who can sway. Right now tomorrow's looking bright, just like the sunny morning light. Dance the Night Away van de Mavericks. Koningsdag 2026. Ja, alles is goed voor ons in Dokkum Jood. En het weer 18 Ierlien voor het laatst dat de koninklijke familie Koninginnedag of Koningsdag viert haar in Friesland. In 2008 weer dat dus in Makkum en Frencher. En Klaas Groeneveld die ziet doe in de organisatie. En hij is hier. Een hele goede middag. Ja, goeiedag. Hoe heb je nou Jood naar Koningsdag Dokkum Sjoen? Nou, die was vol grutter als dat wij in de tijd hier. In onze revue het opzet als Koningsdag vieren, lieken we dat orendags, oriëren, ik dien. En als nou in Dokkum dan is er een heel soort bijhel en heel groot in het worden. Ja, dat zien wij toch net. Het kost een % meer in Dokkum, denk ik. En als nou shirt, dan ging het nog een hele sfeer in Dokkum. Een soort mensen met hengebruin in Dokkum. Dat wie bij u ook net zo. Nee, die winnen voordadelijk voort. Wie direct voor dat de voorgaande organisatoren, daar gingen dan heen. Wij gingen naar Zeewolde om te zien hoe het daar ging weer. Ja. Al die tips en trucs en dit en dat. Nou, we stonden door midden ik een programma. Hoe is net het aan? Want een uur en een tijd is net een mens meer. Dat is gewoon. Nou, inderdaad. Echt, hè? Ja. En hier je hem nog wat georganiseerd? Of heb je die tip wat eruit muziek en dat soort dingen. Maar nee, echt. Dat die echt een beetje kwam van dat moment. Focus. En toen de hele zaak voorbij weer. Nou ja, toen gingen ze weer in de auto weg. Ja, want hoe lang duurde dat hele feest dat de koninklijke familie in Makkum weer? Ik denk ongeveer van 10 tot noer of tol. Ik ben toch net precies, wel 12 maar zo ongeveer, ja. Ik was er zo over plenty en dat niet alle uur rond, zo ongeveer. Ja. En van tevoren is het precies per meter en per tijd is alles uitrekenen van de start tot het eind, zeg maar. En hoe volle die attractie. En ja, dat is. Komt nooit helemaal uit, hè?
komt nooit helemaal uit. Nee, maar ja, dat bepalen zij. Hè. Dat is... Piersma zei ik al, ik ga net op het loodje, want dat is onfatsoenlijk. Nou, uiteindelijk. Nou. Dus dat is zij bepaalde het niet, ja. Wat was jouw taak in 2008? Nou, ik ben voorzitter van de Koninginnenvereniging. En Piersma die zei van, nou, dat is zo mooi. Dat zie je wel eens kamer. Ja, dat is lang lien. Ja. Maar het is een opzetje. Nou ja, dus ik hier een soort... plan van dit maken en een projectplan en dan moet een calamiteitenplan en dan moet een verkeerscirculatieplan. Neem het al hier op. Dus wie van tevoren, maar ja. Hoe lang van tevoren wie je dan? Nou, dat wil in 2006. Oké. Dat wil in 2006. Ja. En op een gegeven moment hielden dat de kleren laat gewoon op een plank. En dan kies ik niet iedereen altijd zien litten. Dus dan moest ik wat een programma bedenken. En we gingen zond met het warpen in de gemeente toen. In Wonserdeel. Dus we moesten voor al hier wat bedenken. Maar ja, zo'n 20 weken ben heel zo. Dan moest combinaties bedenken van activiteiten en wat een beetje bij dat plak posten. En neem het op. Maar dat heb je dus alle je makken, dat laat kleren op de plank. Wanneer zin je dat dan in? Wanneer bedenk je dan de vraag stellen van wil je hier komen? Ik denk dat Piersma dat in 2006 dingen had. Ja. En dat hij dat ongekaart had bij Nijpels. Nijpels was toen de commissaris van de koningin. En die zet dat dan in een week. Die liet dat dus hier en daar vallen. Maar het oor hier is, in 2007, weer het in Brabant. En net buis, dus dat op in Lelystad, ik weet het precies. In ieder geval net in Wonten. We kregen pas bericht in december van 2007. Ja. En hoe jaren je dat? Ik had het van Piersma. Piersma die kreeg dat terug van... ik geloof van de CDK of van de secretaris daarvan. Zo. Ja, en wat was jouw reactie? Ja, ik denk, nou wordt het echt. Nou wordt het echt, ja. Ja, maar dan moet er nog een heel soort gebeuren. Je kent van alles wel bedenken. Maar dat we al hier in geheim een beetje opzetten. En er winnen eigenlijk maar een peer die er wat van wisten. Ja, je moest je ik stilhouden, denk ik. Ik moest me stilhouden, maar ja, goed. Ja, dat is mijn wijk wel wend. Ja, dat slagen wel? Ja, wel, ja. Ik moest in de werken, dus ik vaak stil. Ja, want je werkt met de politie. Ik werk met de politie toen. Dus ik keek wel aardig op een rijtje goed, wat er al hier te pas kwam om voorbereiding. Ja, want hoe volle tarriering zit er dan in? Hoe zit het met beveiliging? Is dat iets wat je dan als gemeente zelf regelen moet? Nee, de gemeente die krijgt constant bezoek van de dienst Koninklijk Huis Beveiliging. Die komt er dan. Dit moet gebeuren, dat moet gebeuren. Ze gaan de routes nooit. Ze willen safe houses. Een beetje naar voren drinken bij calamiteiten en achter de verruut. En dat er een ambulance kleert, dat soort dingen. Ja. Er wordt een heel soort regelen. En voor zijn terug, daar ging je zelf ook naartoe. Nee. Wat wie het hichtepunt die dag van jou? Ja, dat het slagen weer zei, maar en dat de meesten enthousiast weer en dat. Dus meer de overdracht en de contacten. Dat zie je een keer van alles wat betekenen. Maar ja, als het net valt. Nee. Dat zien het warm. Ik zou weer van alles betocht. Maar als het warm is, ja, maar dan ging wel lekker net waan. Of dat. Dus dat waren oernaam en dat waar ik ze uitdroegen. En dat waren gewoon lang ook meer enthousiast op een route bracht, zeg maar. Je hebt een fotoboek meegenomen van die dag. Ja, dus blijf je daar nog wel eens zien? Nou, ik heb nou wel even de voorskin. Ja, nou ja, goed, dat is ik 18 jaar geleden. Het is net zo dat je er eigenlijk nog mee bezig bent. Dus. Nee. Ik denk, maar dat brengt toch wel weer even mooie herinneringen. Ja, wel, nou, juist dingen van, dat die, ja. Mooi. Leuk dat je hier even weer in. Nou, Klaas Groeneveld, dank u wel. Ja. Alles wat u speelt, Omroep Friesland. Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht ik kap er met, ik stem er niet met in. Maar Herman moest naar Brada, maar ja Herman had geen zin. Herman dacht, kijk het maar, ik stem er niet met in. Want Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht ik kap er met, ik stem er niet met in. Maar Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht, kijk het maar, ik stem er niet met in. Herman was jongen stief van amper een jaar. Herman dacht, bekijk het maar, mijn maak's toch nog niet gaar. Het station, daar moet ik razendsnel naartoe. Ik neem de trein naar India, mijn vlees is daar taboe. Want Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht, ik kap er met, ik stem er niet met in. Maar Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht, kijk het maar, ik stem er niet met in. De Brada-plan voor een politie kwam erbij. Maar Herman zat al in de trein op weg naar een boerderij. In India, want daar is het zo fijn.
Dag klein koud kikkerland, zing met dit refrein. Want Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht ik kap er met, ik stem er niet met in. Maar Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht kijk het maar, ik stem er niet met in. Brada's vleesbedrijf gaf de jacht op. Financieel gezien een behoorlijke strop. Maar Herman wordt nou op een vaar, mijn nasrennerij kapot. Zijn vergaan is van de baan, zijn vlees ging niet teloor. Want Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht ik kap er met, ik stem er niet met in. Maar Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht, kijk het maar, ik stem er niet met in. Want Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht, ik kap er met, ik stem er niet met in. Maar Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht, kijk het maar, ik stem er niet met in. Ik stem er niet met in, ik stem er niet met in. Koningsdag 2026. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. All through my city, all through my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well you already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel a good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. Ooh, it's something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. I don't need no reason, don't need control. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop, stop, stop. Under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well you already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel a good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. I can't stop the feeling, yeah. So keep dancing. Oh, yeah, yeah. I can't stop the. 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 Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel a good creeping up on you, so just dance, dance, dance. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. Everybody say. I can't stop.
Ik denk dat dat een beetje het thema is van dit uur. Doensje. Can't Stop the Feeling van Justin Timberlake. Ja, we hebben krek van Klaas Groeneveld, die dus in de organisatie zit van Koninginnedag 2018 Makkum. Dat nooit aan koninklijke bezitten zo'n stad dus heel gauw leeg is. En dat er ik niks meer te belibben valt. Maar volgens mij hield dat volslijn net van Dokkum, Geertje. Nee, dat hield verslijn net van Dokkum, ja. Want het is hier hartstikke druk in de stad. Mensen die rennen heen en weer. Mensen zitten op het terrasje, die hebben er een biertje bij, die zitten te kletsen. En ja, er wordt dan van mij vragen, was er nog maar een paar mensen praten? Ja, daar ren ik even. Er zijn genoeg mensen, dus er is genoeg om te bepraten. En dan zie je Rick Trein, mensen zitten op een stoepje, verder. Er zit iemand lekker pontificaal op een stoel, die zit erbij. En er staat iemand en die wonkus al, die zei van je moet hier eventjes komen. Heerlijk, die heeft een biertje in de hand. Zeker, een heerlijk biertje, echt bier. Van Jerre, fantastisch. Mooi pril. Nee, ik mag net drinken onder werktijd. Oh nee, dan drink ik hem zelf op. Dat zou ik zeker doen. Maar wat voor bier is dit dan? Dit is heerlijk, dit is een zogenaamd koningsbier. Het had de smaak van een beetje, ja, wat zit sinaasappel? Een sinaasappelachtig zit erin. Fruitig smaakje. Echt een aanrader. Ja, een sinaasappel is oranje, dus ja, dat zou kennen. Je kent ook wel, hè? Ja. Dat beetje wat ze hebben. Ja. Geweldig. Maar hoe heb je hem Koningsdag beleven? Geweldig. Fantastisch. Het weer hartstikke een geweldige mooie dag. We hebben genoten. Wat heb je er van mij gekregen? Alles. Wij wijnen onder de route. Wij wijnen met de tuin. Met het zicht op een helling. Dat we gaan ze aankomen zien. Geweldig mooi. Weer een prachtig mooie organisatie. Ja, heel goed. Maar je zei, we hebben alles mooi gekregen, dan maak je de rest op via de televisie. Waar televisie zien en na die tijd gaan we op dak staan. En dan weer staan we te zwaaien en te zweven en maaien met de kast. Dat is toch geweldig? Ja. Ja, feest. Ik denk dat jouw jongen ik staan te zwaaien en te zweven. Nou ik, heerlijk. Ja. Een koningsbiertje, dat zei ik. Fantastisch. Jongens, laten we proosten. Op het leven. En op al die mensen die dit organiseren. Geweldig. Complimenten. Eerlijk weer. Super. Ik zal het Troja. En geniet ervan nog even. Dankjewel. Ja, dat is je groep. We rennen gewoon even terug, Theo. Volgende groepje. Ja, ze gaan al gauw voort, want ze zien me jongen komen en ze denken, oeh gosh, daar is ze. Oh nee, ik ga voort. Met jouw blouse zitten, hè? Ja, ik ben wel een Nederlander. Goed, dan ga ik over in het Nederlands. Ja, is goed. Wat wil je weten? Nou, hoe je het heeft beleefd vandaag. Nou, we moesten wel een beetje lang wachten. Maar het heeft zijn vruchten afgeplukt. We hebben ze allemaal gezien. Het was leuk. En dat liedje van die man met dat petje op die Queen deed, dat was fantastisch. Okay. En de kast. En nou is straks Miss Montreal helemaal leuk. Ja. En u zit hier op het terras met een biertje? Ja, dit is het kleinste brouwerijtje van heel Nederland. Maar een lekker biertje, betaalbaar, lief klein terrasje, helemaal goed. Ja. Reclame maken voor dit lieve Bonifatius brouwerijtje. Mag eigenlijk niet op de publieke omroep, hè? Daar hebben we niks mee te maken. Moet je maar niet zulke moeilijke vragen stellen. En naast u zit? De echtgenoot. De echtgenoot, ja, ook uit Noord-Holland gekomen? Noord-Holland, ja. En waarom vanuit Noord-Holland naar Friesland toe komen? Nou, we hebben Dokkum een heel mooi plaatsje. En, nou was er wat te doen. Nou, we denken we gaan een weekend heen. Maar u kende Dokkum al dus? Ja, we zijn hier al een paar keer geweest. Leuk. En waarom is Dokkum een mooi plaatsje? Ja, gewoon kijk naar de gebouwen, kijk naar alles. Ja, het is, wij vinden het hier erg gezellig. En mooi biertje doen in het zonnetje. Ja. Goed zo, nou dat horen we graag. Dat u weer graag komt. Ja, nou dank u. Geniet u nog even, zou ik zeggen. Nou, rennen we nog eventjes verder. Of ja, zo'n deze meisje niks. Ze mijn jongen komen. Oh ja, shit, dat krijgt dan. Dat maak ik niet zo vaak mee, dat mensen mij zien en weglopen. Ja, dat kan me wel voorstellen. Maar ik ben niet bang hoor, dus nee, dat mij gewoon interviewen. Dat zou ik zeggen, maar heeft u een beetje genoten? Heel leuk. Goed zo. Ja, en we hebben mooi weer erbij. Nou, helemaal prima. Okay. Geen gedonder. Nou, wat wil je nog meer? Nee, meer willen we niet. Nee. Geniet nog lekker verder, zou ik zeggen. Dankjewel. Okay. En jullie ook. Oké. Ja, en zeg je dat je dus alle mensen die het heerlijk ontnooien genieten binnen hier in Dokkum.
Ja, dat wordt nog lang nooit viert, denk ik. Ja, wat van nijs gebeurt er al hier in de provincie? Is het alleen nog maar oranje of toch ik nog wat oors? Ja, is het dadelijk van Erik Enema. Hallo duifjes, klaar voor uw allerlaatste nacht. Moulin Rouge the Musical stopt definitief op 2 augustus. Geniet nog 1 keer van de wereldhit, passie en verleiding. Boek snel moulinrougethemusical.nl. Je kunt nog belastingaangifte doen tot... Heb ik al gedaan. Oh, dan... Ik ook. Ja, al lang joh. Zo, lekker bezig. High five. Nou, bijna heel Nederland heeft al aangifte gedaan. Maar voor iedereen die nog moet, controleer de aangifte goed en verstuur hem voor 1 mei. Oh, ik mag gewoon opschieten. Ach, komt goed. Hij is al grotendeels voor je ingevuld. Handig. Van de Belastingdienst. Ga naar belastingdienst.nl/aangifte. Gun jezelf een vakantie waarin je volledig ontspant en toch elke dag wakker wordt op een nieuwe bestemming. Gun jezelf die Holland-Amerika-Line Cruise. Vertrek vanuit Nederland naar de mooiste bestemmingen van Noord-Europa. Ontdek je cruise op hollandamerika.com. Je kiest niet voor pijn bij bewegen. Maar je kan wel kiezen voor Bergman Clinics. Als een knie, heup of schouderbehandeling echt nodig is. Je vindt onze focusklinieken door heel Nederland. De toegangstijden zijn kort en onze zorg is gewoon verzekerd. Bergman Clinics. Focus maakt het verschil. Gun jezelf een Holland-Amerika-Line Cruise. Boek in april een Noord-Europa-cruise voor volgend jaar... met vroegboekvoordeel en slechts €99 aanbetaling. Je kiest niet voor Staar. Maar je kan wel kiezen voor Bergman Clinics. Zorg verlenen is een kunst. Met een breed palet aan specialismen behandelen wij u met zorg, kwaliteit en aandacht. Direct geholpen worden en geen extra kosten. Adjubadem International Medical Center. Naast Amsterdam, nu ook in Rotterdam. Dit is Omroep Friesland. 92.2 FM. Het is jouw verjouwend voor een oorlog van het IJs in Friesland. Mooi Erik Enema. Zeker. Toch nog even waarom naar Dokkum. Ja, toch wel, hè? Ja. Toch wel heel leuk. Want een onderdeel van die kinderlijke visite on Dokkum wie een quiz over Friesland en over het Friesk. Nou, en daarin wie prinses Alexia beter als haar man, als haar heid en haar mem. De quiz wie op een historisch zielschip, de Tromp, presentator Welmoed Sietsma, die stelde verschillende vragen over Friesland en het Friesk. Gewoon de teamcaptains Willem-Alexander, Maxima en Amalia, die daarbij wel wat help kregen. Bij de slotvraag wie de bedoeling dat de teamcaptains een Frieske zin uitsprutsen. En als eerste wie de koning ombaar. Ga maar. Mag ik? Koning Willem-Alexander, die durft al te beginnen. Winternacht en wetten willen, heren bij ons Frieske woud. Applaus, applaus. Winternacht en wetten willen, heren bij ons Fries gewoond. Heel goed. Prinses Amalia is nog druk aan het overleggen. Winternacht en wetter willen hier bij ons Frieske vrouw. Ja! Fantastisch. Dan kijk ik naar de jury. Ja, dat wie wel duidelijk. U is prinses Amalia. Ja. Nou. Ja, en dat zie je, en die zuur. Oetjogend ik, hè? Ja, omdat die oren heel minder is. Ja, ja die bakken er eerlijk zo net zo heel veel van. Nee, dat voelt mij gewoon aan, ja, maar dit wie hartstikke mooi. Eke volgens trouwens dat wie de jurylid die uiteindelijk bepaalde dat Amalia dat het al de beste koer. We hebben Kornijs uit Friesland. Bij een voetbalwedstrijd in Anjem is het weekend. Een speler zwier verwoenderrekken en een klapje in de holle. Dat gebeurde bij het duel tussen Anjem Treien en Bleia Twa. Een speler van de uitploeg uit Bleia dus. Zo'n zinstander maar de voest in de holle slijn hebben. Het slachtoffer roemde bij slim letsel op en moest met de ambulance naar het ziekenhuis gebracht worden. De vereniging spreekt van een slim incident. Anjem wil met de KNVB en vervolgstappen in de dierder. En ik Bleia die kat de actie van haar eigen speler aan. De club ziet volslijn achter het statement dat Anjem Auljoen het. In de bestuursgeerkomsten morgen zal in Bleia zoen worden naar wat voor maatregels dat het in de speler nom worden matten. De brandwacht in Ljouwert krijgt naar Jalwien een oproepen voor een gaslucht bij een moordenwinkel. De Nijstad, in het centrum van de stad, die vanwege de vrijmerk graadvolle meesken een lietse lekkende gasfles in een gasbrander bleek uiteindelijk het probleem te wijzen. De Nijstad had een skofke, niet al te lang, maar toch een kwart skofke Aussletten West.
En de 24-jarige Sherida Spits drinkt er nog net om op te houden als voetbalster. Ze is nu onvierster bij Ajax. De Aartsnitser heeft nog een contract voor een jaar en denkt erom om nog wat langer terug te gaan. Een combinatie van spelen en coachen liep daar ook wel wat. Spitsen heeft al verschillende trainersopleidingen dien en hoopt uiteindelijk zelfs leiding te aan een team. Spitsen zocht haar zelfs nou als een verlengstuk van haar coach Anouk Bruil van Ajax. Het waren nog een afwisseling van wolken en zinnen. De bewolking het oer aan, maar bij tien wat romte voor de zinnen. De meeste zinnen scheen in het zuiden van Friesland. Bij een zwakke natte eerste wind lezen de temperatuur duurt om de 12 13 graden heen. Dank u wel, Erik. Nijs vies ik op uw website en verzels ik de Omroep app. En dan vies ik een live blog oer alles oer Koningsdag. Muziek nou van Amy Macdonald. Koningsdag 2026. Bij Diana de Groot. In keerwerking met RTV NOF. Omroep Friesland. Oh, the wind whistles down the cold dark street tonight, and the people they were dancing to the music vibe, and the boys just the girls in their hair, while the shouting men who just sit way over there. And the songs they get louder, each one better than before. And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your hip is twisted sides. Where you gonna go? Where you gonna go? Or where you gonna sleep tonight? And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your hip is twisted sides. Where you gonna go? Where you gonna go? Or where you gonna sleep tonight? Or where you gonna sleep tonight? So you're heading down the road in your taxi for 4, and you're waiting outside Jim's front door, but nobody's in and nobody's home till 4. So you're sitting there with nothing to do, talking about Robert Riger and his motley crew, and where you gonna go and where you gonna sleep tonight. And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your head feels twisted stars. Where you gonna go? Where you gonna go? And where you gonna sleep tonight? And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your head feels twisted stars. Where you gonna go? Where you gonna go? And where you gonna sleep tonight? And where you gonna sleep tonight? This is a life, and you wake up in the morning and your head feels twisted the stars. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your head feels twisted the stars. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your head feels twisted the stars. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your head feels twisted sides. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? Where you gonna sleep tonight? Amy Macdonald en This is the Life. We joggen nog even in Dokkum, want daar is het feest natuurlijk nog in volle gong. Bij dat grote podium, Ben de Jager, de sfeer daar nog altijd hartstikke mooi. Ja, ik kom correct horen bij Burgemeester Johannes Kramer en Anke Bielsma, de programmamanager. Ik begin even bij jou, Kramer. Dit feest, deze dag, zul je waarom als een feest? Ja, geweldig. Het was gewoon heel ontspannen, heel noffelijk. Mensen waren echt op tuin en fleurig. En het mooiste is, ja, de koning en de koningin en de prinses en Elsie. Ze stralen, zien het naar hun zin. Ze vonden het geweldig. Ja, beter kennen wij ons net eens en dan vooral op Iersveer. Ja, geweldig. Anke Bielsma, jou hebben het programma in en het programmamanager. Wat die voor jou, ja, alles is natuurlijk een hecht punt. Want ja, je beleeft je twaalf heel uur eigenlijk, of een beetje minder. Maar wat wie voor jou dat je dacht van, wow?
Ja, dat liet toch wel maar de flashmob. Dat ik echt even de griezen in me moet houden. En als je zorgt naar de hele programmering van zijn route, is er uitkwam, zou je hopen dat er uitkomen zo? 100%. En dat heb ik net dacht. Nee, dus wat ik in september hier betocht had, daarvan, ik denk dat is alleen nog maar volle beter worden door het hele team wat mij werk had. Maar ja, eigenlijk ken ik net, alles zit erin zoals we het bedacht hadden. En nou, de koning krijgt voortjaren van een commissaris van de koning. Kramer, hoeveel mensen praten we over die Dokkum nou oondien hebben? Ja, ik snap, want het rent nog steeds terug, maar ongeveer, hoe zeg je een aantal? Nou, ik heb ze net teld, maar wij komen nu ongeveer 24.000, 22 heel toen kennen we ongeveer handelen. Dat weet we op basis van de admiraliteitsdagen. Ja, en ik denk dat dat heel dicht als je jongens zitten hebt. Het wie gezellig, het wie druk, maar het wie nergens te druk. Dus tenminste van z'n vier Rikkertjenko, wie een oerl heel soort mensen, heel gezellig, maar net te. En als je dan zorgen, nice aan evenement, want ja, in het voorzitter zijn Dokkum is wel wat leads en dit en dat. Die inrichting is dus echt, maar je tegen veiligens, wel West, zat je hopen hier? Ja, zeker, maar we hebben natuurlijk ondervinding met de admiraliteitsdagen. We weten wat de stad herkennen en we weten hoe we dat aanpakken moeten. En boven dat hebben we dus ook hele kundige mensen die dat weten hoe ze dat aanpakken moeten. En die dacht ik op zo'n manier dat het goed past en dus ik goed klikt met de stad, om het samen eens even te zitten. En ja, daar kan je het als heel grutskop werden, want we hebben echt heel mooi deel zetten. Dan Aron, beide in Ierwoord, deze dag ontnota. Sprakeloos. Nou, ga ik net zo gauw. Dat is dan best hoe ik me viel. Kramer? Alder balder boppers best. Dank u wel. En nog een keer. Kom goed. Omroep Friesland. Listen, color, pattern, can't handle it. Listen, color, I know. Get round to it, I ain't ready. Raise it up, they color. Listen, color, they cry. Like baby, they cry all night. They swing to they jive. Shakes all over like a jellyfish. Gotta like it. Raise it up, they color. There goes my baby. She knows how to rock and roll. She drives me crazy. She gives me hot and cold fever. She leaves me in a cocoa sweat. I gotta be cool, relax, get in, get on my tracks, take a backseat, hitchhike, take a long ride on my motorbike until I'm ready. Raise a little bit of gotta be cool, relax, get in, get on my tracks, take a backseat, hitchhike, take a long ride on my motorbike until I'm ready. Raise a little thing called love. Listen, call love, I just can't handle it. Listen, call love, I know. En The Crazy Little Thing Called Love. Dokkum, de haatstad van Nederland. Even joh op deze Koningsdag 2026. Binnen mensen nog een beetje blied erop stritten, Johanna? Zeker, als ik zou me heen zug op de markt, dan zug ik een heel soort mensen die een douche binnen. Want DJ Mark staat op het podium en die swipt de hele boel behoorlijk op, zoals je is. Dus ik zit aardig goed.
En ik zit dan echt op kon plakken heel door los hier op het plein. Ik heb even nog een tolmeisje daar. Sjen, wat voor dansmoves zal je maatje? Ah, goeie! Oh, hey, doe maar. Je hebt een mooi feestje. Ja, een prachtig feest, ja, geweldig. Wat maakt het zo mooi? Nou, de sfeer alleen al en dat de koning hier is, dat is super gewoon. Ja, dat komt helemaal geweldig, hè? Alles goed organiseren en superleuk. En laten eens even jouw dansmoves, Jen. Nou, even. Ja, dit azen we een beetje mee zweeën, maar wat Nederlandse muziek. Ja, leuk. We zijn maar de hele familie, dus prachtig. Ik zeg ik al je band om jou heen binnen dat Beppensezes? Ja, dat ben Beppensezes. Ja, prachtig, prachtig. We zijn maar de hele familie, dus heel leuk. Ja, leuk. Steeds geniet je ervan, maar is er nog een mooi feestje van? Dank wel. Even Sjen, hoe ze nou dwalen ze net meer in Diana op en hier op toren meneer. Dat binnen ze in beeld, dan dwalen ze net met de douchen. Eens even Sjen, want er zitten hier nog meer mensen op het plein. Ah, goeie. Wat zag jou er mooi uit? Dankjewel, dankjewel. Hij heeft een hele mooie outfit aan, oranje en een mooi blauw jasje. Praat geen Fries, sorry hoor. Waar komt u vandaan? Uit Eindhoven. En waarom komt u helemaal hier naartoe? Dat het gezellig is hier in Friesland. Speciaal voor de koning. Wat zeg je? Speciaal voor de koning. Ja, tuurlijk. Helemaal leuk. Gaat u dan altijd naar elke plek waar Koningsdag is? Dat was nog nooit. Voor het eerst. En hoe bevalt het hier? Heel erg leuk. Heel gastvrij in Friesland. Top. En draai eens even om, want ik wil uw volledige outfit wel even zien. Kijk, dit is een vrouw die had het goed voor elkaar. Die had een mooie outfit aan. Nog de vlaggen van Nederland in de vorm van een hoedje. Nou, deze mensen uit Eindhoven die hadden sfeer er goed in zitten. Ze even zien of die vrouw hier verderop uit Eindhoven komen. Komt u ook uit Eindhoven? Oh. Wat zei je? Komt u ook uit Eindhoven? Nee, ik kom uit Leiden. Uit Leiden? Uit Leiden. Helemaal hier ook voor de koning? Ja. Wat maakt de koning dan zo speciaal? Nou, eigenlijk een beetje toevallig, want vriendinnen van mij hebben een staakerven hier in de buurt. En toen zeiden ze van, die hadden vorig jaar in Dokkum Koningsdag gevierd. Het was heel gezellig, zeiden ze. En toen hoorden we dat de koning ook kwam. Toen dachten wij, nou, daar gaan we ook heen. U heeft uw beste hoedje uit de kast getrokken, het meest koninklijke hoedje. Ja, en we hebben echt een handje gegeven aan Amalia. En die zei van, wat hebben jullie mooie hoed op. Ja, helemaal top, helemaal top. Nou, veel plezier nog. Koningsdag 2026. Felicità e tenersi per mano, andare lontano, la felicità. Il tuo sguardo innocente in mezzo alla gente, la felicità. E restare vicini come bambini, la felicità. Felicità. Felicità è un cuscino di piume, l'acqua del fiume che passa e che va. E la pioggia che scende dietro le tende, la felicità. E abbassare la luce per fare pace, la felicità. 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 E un bicchiere di vino con un panino, la felicità. E lasciarti un biglietto dentro al cassetto, la felicità. E cantare a due voci quanto mi piace, la felicità. Felicità. Senti nell'aria c'è già la nostra canzone d'amore che fa come un pensiero che sa di felicità. Senti nell'aria c'è già un raggio di sole più caldo che va come un sorriso che sa di felicità. Felicità è una sera sorpresa, la luna accesa e la radio che va. È un biglietto d'auguri pieno di cuori, la felicità. È una telefonata non aspettata, la felicità.
Luciano en Romina Power, my Felicita. Ja, als de koninklijke familie dan naar de stad komt, dan hoop je vanzelfs ik wat stad dat wat opsmiet. Dat mensen misschien de stad wat beter vinden kunnen in de toekomst. En dat het voor ondernemers nog wat positieve effecten hebben zal. Nou, Ben de Jager, die hebben we correct al bij Borgemaster en Anke Bielsma shown. Daar heeft nou een ondernemer voor de microfoon. Vernemen die er wat van? Of denken die er wat van te vernemen dat de koninklijke familie je jood op bezitten west heeft? Nou, die koninklijke familie die is eigenlijk, ja, hier, ik ken het door de cameraman, maar de cameraman zal letten. Hier, hoe dit paardje eigenlijk voor de boot van de sushi-boot van Pascal Kooistra delkwam. Pascal, de koning van de boordel, hoe wie dat? Ja, nou ja, we moesten eerst natuurlijk zien, maar mocht maar hier, mocht maar net hier. Nou, helaas lijnen wij een route, maar wij mochten maar de zaak net hier. Maar wij hier natuurlijk zo'n geweldig plakje. Maar wij konden ze van dichtbij bezien. Ik moest geen mensen om ons heen. We konden ze gewoon een hooi aan. En gewoon vol maar uw schip natuurlijk in beeld op landelijke televisie. Maar dat is dan de beste reclame die er is. Ja, dat is weer. Maar als dus naar de invloed van de koninklijke familie de bezitten, wat verwacht de ster van? Ja, wij verwachten deze simmer echt een hele grote piek. Dat is gewoon, het brengt zoveel mensen. En dat is je hoort al, dus je hoort al een hele onbekende mensen die nou gewoon naar Dokkum komen. En het Dokkum valt gewoon dagelijks. Dus ja, het valt straks net bij de meesten dat mensen naar Dokkum gaan. En hij ziet echt nog wat mij krijgen, wat mij zien, mij de livestream bij Gelies, of hij de hele tijd hier zitten te wachten dat het ze eigenlijk daar komen doen? Nou nee, wij zitten hier boven op het dek gewoon lekker te genieten en dan gewoon met de telefoon erbij. En dan gewoon zien hoe vier dat ze winnen. Dus, en ondertussen natuurlijk alles nog kleermaatje voor jou. Maar ja, de chefs willen natuurlijk een hele grote mensen en die wil eten en drinken. Dus ja, het is een beetje een combinatie van beide. Het is echt een beetje een hongerpoortje dus? Het is ook wel een hongerpoortje deze dagen. Maar dat is natuurlijk het mooie van deze dagen. Dat is die zelf ook zien laten. Ja, en je meid zit waarschijnlijk nooit bij mij. Nou, wij meid zit sowieso op deze locatie natuurlijk net bij mij. Maar je wist net dat we die Dokkum bij mij meid. Dat is al een waasje. In elk geval, hoe is het even rom op deze dag? Ja, onnota. Ja, onnota. Ik wist het eerst natuurlijk een beetje moeilijk qua communicatie. De communicatie in Dokkum, dat was een beetje moeilijk. Omdat wij natuurlijk net wisten wat wij konden naast een hoofdpodium. Maar na een prachtige gesprekken is alles super opgelost. En ik zei, wij ben super behandelen. Dus ja, wij kunnen terugzien op een goed weekend. En dan de dag van Joert, verwachten ze nog een prettig hij maar een boekingen? Nou, wij doen dit weekend net al reserveringen. Het is gewoon, zodra er plak is, er plak. En zodra er geen plak, dan ging je er wijzen, man. Zo is het. Van de sushiboot hier in Dokkum, ja, de Koningsdag 2026. Ik even van u de ondernemers beschouwen. Ons af hier.
Gibson Brothers en Que Sera Mi Vida. Het is haast 4 uur. Nog 2 uur te gaan van deze Koningsdag uitsturing. En wat wie het bijzonder, hè? De NOS, die hier de uitsturing, die sturen wij ik uit de Omroep Friesland. Maar er zit Friesk commentaar bij van Harm Wijstra en Bernd Belker. In het komende uur praten we maar hen na. Dit is Fleetwood Mac. Joet is Dokkum even het middelpunt van Nederland. Koning Willem-Alexander, 14 juli in Dokkum. Bij koningin Maxima en de rest van de koninklijke familie. Omroep Friesland en RTV NOF doggen je skippelijk verslag. Koningsdag 2026. De hele dag op radio, televisie en online. Tijd voor een nieuwe klus? Of wil je doorgroeien in de techniek? Bij Veerda combineer je werk met leren. Volg een praktijkgerichte cursus of opleiding voor volwassenen in techniek. Flexibel en meteen inzetbaar. Kijk op veerda.nl/techniek. Touwen naar uw uitdaging? Die Koninklijke Damster installatietechniek in Driegersum zie je gemotiveerde collega's. Al 4 generaties lang hebben we kwaliteit eigen in het vaandel. Surf voor onze vacatures op damstra.nl. Personeel tekort? Zit net langer met de hand niet hier, maar boek een pakkende wervingscampagne via Omroep Friesland Radio en online. Breng die organisatie op een unieke en opvallende wijze onder de aandacht van potentiële werknemers. Een personeelscampagne is er voor els budget. Hoe werkt het krijg en waar moest om denken? Daarover gaan wij graag met die impeteer. Show alvast op omroepfriesland.nl/adverteren. Of bel je bij Omroep Friesland Reclame. Ik tref die graag voor een bakje koffie. Surf voor onze vacatures op damstra.nl. Dit is Omroep Friesland. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Jeroen van Kan met het NOS Journaal.
In Breda is een deel van de havenmarkt in het centrum van de stad afgesloten omdat het te druk werd. In de stad wordt het Koningsdagfeest van Radio 538 gevierd, waar veel mensen op af zijn gekomen. Amsterdam trekt met de afstand de meeste bezoekers tijdens Koningsdag. Vorig jaar kwamen er 600.000 mensen naar de stad. Dit jaar heeft de drukte nog niet tot problemen geleid. Volgens de gemeente is het gezellig druk. Het zorgstelsel in Libanon staat ernstig onder druk, zegt de voormalig minister van Volksgezondheid van het land tegen de BBC. Ziekenhuizen krijgen dagelijks grote aantallen slachtoffers te verwerken. De oud-minister zegt dat het land nog voor 2 maanden en medicijnen heeft. Ondanks het bestand voerde Israël ook vandaag aanvallen uit op Libanon. Een Poolse influencer heeft een recordbedrag ingezameld voor kinderen met kanker. 9 dagen lang streamde hij achter elkaar live het rapnummer I'm Still Here. Zo haalde hij bijna 60 miljoen euro op. Het oude wereldrecord was bijna 17 miljoen. Het geld gaat naar de Cancer Fight Foundation, organisatie die zich inzet voor kinderen met kanker. De overname van AI-bedrijf Manus door Meta moet worden teruggedraaid, vindt China. Het Amerikaanse bedrijf kocht de Chinese chatbot 2 jaar geleden voor $2 miljard. China is waarschijnlijk bang dat hun AI-technologie in handen van de Amerikanen komt. 2 landen zijn al langer verwikkeld in een strijd om wie het beste AI-model weet te bouwen. Een groot Indiaas farmaceutisch bedrijf neemt waarschijnlijk het van oorsprong Nederlandse Organon over. Het Indiase bedrijf ziet kansen in Organons geneesmiddelen voor vrouwen, zoals bijvoorbeeld anticonceptie en behandelingen voor borstkanker. Met de overname, waar de aandeelhouders zich nog moeten over uitspreken, is $12 miljard gemoeid. Organon heeft ook een productielocatie in Os. Het weer. Er is wat sluierbewolking, maar de zon komt er geregeld doorheen. Later vandaag kan in het noorden enkele bui vallen, maar verder blijft het droog. Het is 12 tot 19 graden. Morgen overal droog en zonnig en dan iets warmer dan vandaag. Dit was het NOS Journaal. Hoe viest je het Koningsdag? Daar ben ik wel benijd naar. Heeft je ook wat verkocht? Zie je op een kleedje? Of wie is misschien in Dokkum of op een oorplak? Of het is lekker voor de radio of televisie? Nou, laat het me even weten. Stuur een berichtje. Dat kan heel makkelijk via de Omroep-app. Of via 0620 499 199. Haast ook extra last van kalkontslag? Bij de Big Green voorkomt kalkontslag en haast heerlijk filteren drinkwater. Het werkt zonder zout, zonder stroom en had geen olie nodig. Big Green is krekt zo effectief als een traditionele onthudder en verbetert de geur, kleur en smaak van die drinkwater. Voor meer informatie, check op big-green.nl. Evaluatie gezondheidsclaim is lopende. Een gezond lijf begint bij jezelf. En VitePro helpt je daarbij. VitePro bevat namelijk vitamine D voor je spieren en Boswellia serrata voor je gewrichten. Probeer VitePro nu zelf voor maar €9,95. Bestel op vitepro.nl. Big Green Funnies actie. Kind 2034 maar €924. Inclusief installatie. Probeer VitePro nu zelf voor maar €9,95. Bestel op vitepro.nl. De eerste snedematten van het loon. Maar hoe denkt is de leerwerker om de grijdenvogels? We menen van binnen naar buiten en een tosje langzamer, zodat de grijdenvogels voortkomen kunnen. Toch ik mij. Jouw de grijdenvogels in Utwij. Grutskopjes Grijdenvogels. Zoek voor meer informatie op grutskopjesgrijdenvogels.nl. Koningsdag 2026. Maar Diana de Groot. In Gearworking my RTV NOF. Omroep Friesland.
Survivor en The Eye of the Tiger. Koningsdag 2026. Als je wat witterlitten was, hoe je Koningsdag viert hebt, dan mag dat dus even witterlitten terug een brugje te sturen. Daar mag ik foto's bij zitten. Vind je hartstikke leuk om binnen te krijgen. Dat kan via de omroep app of via 026 4 en dan kom ik aardig wat berichtjes binnen. Terwijl mijn man en ik op vakantie zijn de oudste dochters er voor hun jongste zusje. Er is een gehandicapte parkeerplaatsplekje op de route gereserveerd. En Mirte die had maar één missie, haar tekening geven aan de koning. En die missie is geslaagd. Nou, dat zijn mooie berichten. Hieke, die had ik nog een opmerking over de bezieter van de koning. Ze vonden het al hier prachtig. Maar ze zei het van, werd ik me over verbaas. Waarom had de entree en het welkom net plakvoen bij de Bonifatiuskapel? Dat is echt de rond de Vaderkapel. Zo'n mooi decor. Want ik vond de uitstap uit de bus en de eerste ogenblik wat lieds. Witte je hem de reden? Nou ja, nevens mij had het ermee te krijgen dat die toch maar 800 meter lang wezen mooi. En ja, dan kon dat er net meer bij inplakt worden. Ik denk dat dat de reden is. Maar zeker weten doch ik dat net. Maar dank voor die berichtje. Linda, die jouwt de complimenten voor alles wat de omroep Chen en Jerrelit op radio en televisie. Dat is hartstikke lief. Dank u wel, Linda. Ja, en om dat goed te doen, hebben we een heel soort mensen in het spierjoerd. Een heel soort verslag jou als ik. En een daarvan is Johanna, die het al oren en oren daar in Dokkum omzwalkt. En die houdt de show erin. Ze is nou ook alweer aan het doen zien. Johanna, kist het nog een beetje volhouden? Ja, zeker, maar dit is de muziek wel. Want ja, dat hype de boel nog even extra op. En ik wie correct op de markt door de fakkels van het podium. Maar wat ik echt wel even leuk vind, Diana, om die ik even backstage te litten. Hoe dat er rond daar gaat. Dus ik stap nou trapje op en dan ben ik backstage officieel. En laat ik even zien hoe het van de achterkant eruit ziet op het podium. Ik heb wel even een sneaky zien. Dit binnen de Lawine Boys, die binnen aan het optreden. Nou, de sfeer zit er goed in. Er zijn een heel soort mensen op de markt. Maar als ze naar de Lawine Boys, dan treedt er ook een hele speciale gast op. En dat is de Hoenekop. En Emiel, die zit een tussenkwartier hier alvast voor een biertje in de hand wat op te waren. Maar voor een concerttaas. Ja, Emiel, hoe gaat het maar? Ja, best. Hoe is het voor jou om hier te wezen op Koningsdag? Ja, net als het bij een oor optreden, hè? Nee, is dit net even extra speciaal, extra bijzonder? Nee, we doen gewoon eens werk. Ja. En hoe riest dan? We zijn aan het werk, hè? Ja, oké, dus die werk. Je maakt. Ja, maar het is ook gezellig zo, toch? Ja, maar het is altijd gezellig als we voortbinnen. Ja. En hoe riest hij er een beetje op daar, op Assen? Ja, net als een zoos. Dus is er wel heel relaxed bij. Ja, maar ik hoed je werk net zo vol mee. Zo, hij weet zien waar we had je werk een manager. Zo, dat is hem. Dat is de manager? Ja, dat is een manager. En wat doet hij allemaal voor die? Ja, dat is een beetje alles. Ik wil amper met mijn eigen reden harder vegen, of weet je wat het van is. Nee, makkelijk? Ja, maar ik kan zijn werk gewoon een beetje omhingen. Totdat ze zeggen van, nou, als je het kleren. En dan, nou ja, dan doe ik mijn trucje weer even. En hoe groot ben je dan de zenuwen? Hoeveel zenuwen? Op een schaal van 0 tot 10? Ja, weet je, die kan je zenuwen. Ik ben net zenuwachtig. Nee, nou net. Nee. En hoeveelste biertje is dit al vandaag, Joert? Wow, 4 of zo tegen. Ja, maar rustig gewoon. We moeten nog optreden, hè? Maar wel een beetje professioneel blijven. Ja. En hoe zit in optreden de razen nu? Nou, kwart. 3 kwartier. En ik wil ook beginnen en dan zongen we even een versje voor de koning der Nederlanden. Ja. En ze is dan echt beginnen met een soort van volkslied? Of, Ja, het Friese volkslied. Ja, ik ben net zo koningsgezind. Nee, wat dan? Nou ja, waarom mooi. Ik bedoel, ze hier nou gewoon oppakken maar naar de Tweede Wereldoorlog. Ja, bleef maar in Canada en Engeland, net. Ja, ik had er net zo vol mee, hè. Nee, ik ben... Dat is nou hier op Koningsdag, zie je het? Ja, maar ja, dat kan ik ook net verhoren. Ze bellen u en we komen worden. Dus de koning doet het zo dan? Dat is wat het is. De vrouw werkt, ze had het werkt. En er is niks zo wonderlijk als de mens. Maar als de doet het al zo op televisie of zo? Nee. Als er niks van mij maakt? Nee, maar ik zie nog geen televisie, dus... Ik kan wel zien dat er bij Van der Valk een hurkriep weer op Facebook.
Hij is nu weer Dokkum uit. Denk ik weer onderwijs naar huis. Met OS is daar een optreden. Ik ga zien, er staan een heel soort meisjes. Dus er zit geen dak op, maar het gaat er wel van alles. We maken er gewoon een dik feest van, joh. Ja, net krommelen, hoor. Hè? Nee, we maken er wat van. Veel mij beneden als die volkslied. Ja. Stel dat vertolkers is. Dat ken ik heel goed. Ik rijd je net al in orde, maar ik zit mijn best wel. Ja. Ja, het Wilhelmus hakt net zo vol op mij. Nee. Protte Willa's! Nou, en Emiel die neemt er nog even een slokje op. En die zal als om een jelby even losje hier op de markt in Dokkum. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn. But I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. It was a crush, but I couldn't get enough. It was a rush, but I gave it up. It was a crush. Now I might have wanna said too much, but that's all it was. So I gave it up. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. It was a crush. I kept saying I'ma stay in touch, but that thing went bust, so I gave it up. Ooh, no tricks, no bluff. I'm just better off without them cuffs. Yeah, the sun won't set on us. Ooh, ooh, ooh. Yeah. When low, when high, still waters run dry. Gotta get back in the groove. I ain't never hurry. When low, when high, what matters is enough. Getting right back in the mood. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. Now I found another crush. A lush life giving me a rush. Had one chance to make me blush. Second time is one to let. Now I found another crush. A lush life giving me a rush. Had one chance to make me blush. Second time is one to let. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. Now I found another crush. A lush life giving me a rush. Had one chance to make me blush. Second time is one to let. Now I found another crush. The lush life giving me a rush. Had one chance to make me blush. Second time is one to let. Zara Larsson en de Lush Live. De NOS die meldt dat patten van de binnenstad van Utrecht, Eindhoven en Breda zo vol binnen dat er ik al plein afsletten binnen. Ik ben benieuwd hoe dat in het centrum van Ljouwert is. Daar is collega Timo Jepkema. Timo, is het erg druk? Ik bel je in op een retour. Wat zei je? Oh, ja. Timo had net in de gaten dat er al een uitstoring is, denk ik. Die is nog dwaande machine-verbinding te lezen. Wij sjuggen hem wel. En hij jet dus net, dus dat wordt een beetje lastig. Dan draaien we eerst nog even muziek, denk ik. Ja, lekker, hè? Jong volk gaan willen. Dit is Ries Gratema. Ik roem op een snooi, mooi mijn maat in de roin. En we zullen weer eens heen.
Omdat Joost snoeis bij u zien dat God vol een kogel door het dorpje je kennen. Dan is het zo zooi op het klooi, oh goed ooi, valt het mooi, dan is elk van het werk. Maar snoei zit er niet te beleven en dan is het leven zo droeg als een kurk. De toer is zo stomp en nog stommer als stom. In de regel dan pak ik mijn baron maar een baron. Nooie dingen worden feest, in de dingen worden god, want je maakt er uiteindelijk toch wat. En zag gongen dik op die snoointje, mijn maat dat ik zijn het er niet te versieren. De roen net een hassers op dwarpzakkels ooit is bij us dan saté als de pieren. Ik vreeg us ooit om de kooi en we gongen op wooi en we zochten us heil. Het rooi dit niet door, ja, de ziekte, ik waar op mijn baron, maar zo wie het als een dweil. Wij gongen maar weg voor de lol naar een bol en ik zwitte me idee, want het bier is al vol. Eerst toen kwam de cabaret en van hier kippelet en toen hongen wij on het buffet. En toen kwam het douche, maar ja, om voor dadelijk mooie faam op die vlier om te hippen. Dat lieke us niet en dus bloeden wij steen bij de tafel om een bierke te wippen. En toen nog een stikken wat glesjes, toen weren wij boyden uiteindelijk een schot. En toen we waarom nooit de tafel van al dat heel wiezen, dan zwit je rot. En toen kwam de Foxtrot finale al gauw. En toen zette mijn maat en ik zelfs maar weer op. En toen speelde het muziek op, muziek van het publiek. Nog een keer van die zwitterige kliek. Friese muziek, maar de blues erin van Rinus Gratema en Jong Volk haar willen. Ja, ik zei het niet correct al. Er zijn verschillende haatsteden in Nederland, grote steden in Nederland, die het zo vol binnen mijn publiek dat pleinen al afsletten worden. Hoe druk is het op dit stuit in het centrum van Ljouwen, Timo Jepkema? Nou, wel zo druk dat ik even geen verbinding hier met de studio. En je hebt net Jericho niet correct. Maar had ik dan een beetje een conclusie meidje had. Gezellig druk, leef het er maar op houden. Het is net zo dat je er net trok komt of zo. Of, ja, nou heb ik de Nijstad nog net zo. Wij staan een beetje bij het Hofplein in Ljouwen. Het Raadhuisplein officieel. Bij een plak dat de Oranje Beer neemt het Oranje Bierhuis, kennen mensen ook wel. Bij Usheid in de buurt. Nou, daar weet een heel soort mensen wel waar ik ongeveer steen. En het is hier gezellig. En dat had alles te krijgen met de Menamer Fijntjes. De Menamer Fijntjes die wieren van een mol nog in Dokkum. En die binnen nou hier. Ja jongen, we zijn nou in Lauwert. Ja. Stel is jou nog één voor? Ik ben Johan van de Fijntjes. Ja. Het boegbeeld van de Fijntjes kunnen we wel stellen. Ja, nou, ondertussen word ik een heel soort herkend van de televisie. Ja, klopt. Een dij die van je heel betier begint, maar vertel even, hoe ging dat? Ja, nou, de wekker om 11:06 en dan komt het busje voor en ik geef met 2 busjes naar Dokkum daar. Ja, en dan is het een dag waarbij we al een heel soort voorbereiding gaan hebben, een repetitiedag. En daar is er gewoon heel veel zin in. En we kwamen daar en we moesten even wachten. En dan op een gegeven moment is het moment dat de kening en alles wat voorbij komt dan er is. Ja, dat is geweldig. En dan daarna mooi wij dus vorm uitrennen richting de Iersbaan. Ja, wat was nog meer, jong? Het is geweldig. Ja, dan ben je bij de glunder in. Ja, joh, ik vind dat prachtig. Ik ben voor mezelf wel enthousiast, maar ik word er heel enthousiast van. Ja, want je maakt ze saffele dingen mee. Ja. Als Fijntjes. Je wil een saffele vregen op plakken. Ja. Waarom weer dit als zo speciaal?
Nou, omdat het is een situatie van Friesland. Om Sjentelitten waar wij voor staan in Friesland. En dat er met echt een heel soort uitpakt om Sjentelitten wat er al mogelijk is. En dat wij daar een onderdeel van wezen maaien bij een Elfsteden verhaal van 40 jaar geleden. Waarbij hij dat Jetty het uitrieten heeft. Ja, dat is natuurlijk heel speciaal. Om de dwelsfeer daar te brengen. Ja. En nou, in Jouwert, dat doe je me al heel lang. Ja, nou, wij zijn Woltje in de organisatie, alle keer leuk en aardig, maar wij gaan al lauwend. Want wij spelen hier nou voor de 10e keer. En we zijn destijds in het Greenswaai jagen, omdat we daar te succesvol winnen volgens de meesten, zonder vergunning. We waren op het trein zet, toen ben we hier terug te komen. Dat is nou 10 keer lieden. En nou, Clara neemt Auskeer van het Oranje Bierhuis, de eigenaresse. Dus dat hebben Joert en ik viert, zeg maar, dat zij nou een opa erin. En dat wij nou hier deze traditie hebben. Waarbij een heel soort mensen altijd op een been komen om 3 uur hier. Ja. Kamerman Alle Faber, die gaat terug de meesken heen en die had Sjenlitten. Ja. Hoe een geweldig feestje hem van meidje. Ja, het is hier de woest. Ja, dat is natuurlijk geweldig om te zien. Van de meesten die de radio aanhouden, beschreeuwen even wat voor gekkenboel het hier is. Ja, dan moet je je voorstellen, bij alle meesten die binnen al aan het einde van de dag. Dus ze hebben alle drinken en ze hebben alle wat eten. Ze hebben alle wat aankepen in de hand. Ben. En iedereen die verzamelt zich om je zinnen. En het is één groot feest. Het is doorsie springen, gekkenboel, handjes in de lucht. Neem het maar op. Ja, wij staan daar net bij, omdat wij elkaar oors net verstaan kunnen. Nee, wij kunnen elkaar oors net verstaan. Maar rond 4 minuten liefst stieren Sto direct tussen. Stieren Sto direct de hossen net te springen. Hoe hou je zo'n dag vol, die al om jouw seizoen waas begint? Ja, door nou uitzien dat je hier om 3 uur een bier krijgt. Is dat het geheim? Ja, dat is geheim. Jullie hebben al een bier gehad. We hebben om 3 uur hebben we als eerste even een bier genomen. Ja, het komt je hem ta. Ik zie dat de meesken, die maakt een zakje. Op bliksem. Ja. Dan moest ik even zakje. Dan zakje ik mij de meesken mee en dan kiest Thomas weer naar de meesken ta. Dankjewel. Kom Ja. Dat wie Johan van de Menamer Feitjes. Alle die gaat achter of voor Johan uit. En de meesken die hier zitten van Johan en zijn collega's. Ik ga maar even zitten, want je had er wel een beetje bij natuurlijk, Jere. Oh, Timo valt haast om. Sorry. Ja, en gaat Bob op hier zitten? Nee, dat valt daar. En bij mij is er een mooi feestje van, maar u zal hier in het centrum. Ja, schitterend. En dan mag straks iedereen weer steen in. En dan springen en doen. Ik ben blij dat ik gewoon al op een stoel zit, dus ik hoor je net op hurken op een grond. Fiest ongemakkelijk al hier. Wij maken hier een beetje een feestje van op de radio en op de televisie vanzelfs. Maar muziek van de Nolan Sisters. Het Frieske Nijs komt er dadelijk ik on. I'm in the mood for dancing. I'm
ondernemers die streven naar perfectie. Topkwaliteit kunststof kozijnen. Altijd op tijd bezorgd en tegen een voordelige prijs. Leon Kozijnen. Hey Remo! Koffie en thee smaken nog lekkerder met een Remel waterontharder. Zacht water zonder zorgen. Kijk op remelwaterontharders.nl. Zo, reclame. Een mooi moment om even een kopje koffie te pakken. En te kijken of je niet te veel betaalt voor je verzekeringen. Ja, dat is ook belangrijk. Bij Allianz Direct krijg je direct extra korting als je meerdere verzekeringen afsluit. Check nu, nee, niet na de koffie, wat je kunt besparen... en lees de voorwaarden op allianzdirect.nl. Allianz Direct. Ontdek de voordelen van zacht water op remelwaterontharders.nl. Je kunt nog belastingaangifte doen tot... Heb ik al gedaan. Oh, dan... Ik ook. Ja, al lang joh. Zo, lekker bezig. High five. Nou, bijna heel Nederland heeft al aangifte gedaan. Maar voor iedereen die nog moet, controleer de aangifte goed en verstuur hem voor 1 mei. Oh, ik mag gewoon opschieten. Ach, komt goed. Hij is al grotendeels voor je ingevuld. Handig. Van de Belastingdienst. Ga naar belastingdienst.nl/aangifte. Heb je dat gehoord, Joke? Je oude stoel is geld waard tijdens de inruilweken bij Velderhof. Zo, daar is pas ruilen zonder huilen. En je zit straks nog comfortabel ook. Uw oude stoel is geld waard tijdens de inruilweken van Velderhof. Tot wel €850 inruilkorting. Kijk op velderhof.nl voor de actie. Velderhof, het comfort dat u verdient. Dit is Omroep Friesland. 92.2 FM. Het is Jelvevieven. Tijd voor het Nijs uit Friesland. Maar jullie kennen me. Zeker, een goeie midje. Onderdeel van de koninklijke visite Joert en Dokkum wie een quiz over Friesland en over het Friesk vooral. En daarin wint prinses Amalia een stuk beter dan haar huid en bem. De quiz wie op de historische zielboot de Tromp, het zielskip. Presentator Welmoed Sietsma stelde verschillende vragen over Friesland en het Friesk. En teamcaptains Willem-Alexander, Maxima en Amalia, die ik wel wat help kregen trouwens. Bij de slotvraag wie de bedoeling dat de teamcaptains een Frieske zin uitsprutsen. En als eerste wie de koning hombar. Ga maar. Mag ik? Koning Willem-Alexander, die durft al te beginnen. Winter nog de wetten willen, heren bij ons Frieske woud. Nou, applaus. Laat maar. Winter nog de wetten willen, heren bij ons Friesk gewoond. Nou, ook heel goed. Prinses Amalia is nog druk aan het overleggen. Winternacht en wetter willen, heren bij ons Frieske vrouw. Ja! Fantastisch. Dan kijk ik naar de jury. Ja, dat wie wel duidelijk. U is prinses Amalia. Ja. Nou. Ja, dat zei Elke Volkerts. Elke Volkerts, hij is deputaire Friesk, lid van de jury. En die vonden dat Amalia het bergste dier. Ja, en als je riet op kunstijs wie nevens op tot de meest het hichtepunt. Een van de hichtepunten van deze Koningsdag in Dokkum. Het wie zelfs voor koning Willem-Alexander een soort van ruiske waarom in de tijd. Nou, 1986 doet er maar die aan de Alversterrentocht. Reetriedster en Olympisch kampioen Mareke Groenewoud zie meer moeite horen op ijzers te krijgen. Nou ja, het wie de bedoeling dat Maxima het eerst net opgie. Alleen ze zei op een gegeven moment, als je me beet haast, dan wil ik het wel proberen. Nou ja, dat doen we natuurlijk. We willen ze graag het eerst op hebben. Dus nee, dat is super mooi dat ze dat ik die. En ja, dat de prinses ook nog mooi kwam, dat wie natuurlijk helemaal wel een mooi succes. Ja, ik weet het tevreden niet. Oorheerske de oude van de koninklijke besite on Dokkum. Zowat 25.000 mensen winnen op het Barden Aukom. Dat helemaal zonder wanklanken verroen is. Dit is burgemeester Johannes Kramer van Wat is Friesland. Ja, geweldig. Het weer gewoon heel ontspannen, heel noffelijk. Mensen weer echt op tuin en fleurig. En het mooiste is, ja, de koning en de koningin en de prinses en Elsie. Ze stralen, zien het naar hun zin. Ze vonden het geweldig. Ja, beter ken wij ons net eens en dan vooral op Iersvlier. Ja, geweldig. Ja, dan sluit we maar het waar. Joert, een afwisseling van wolken en zinnen. Bij een gratis alve, er zit een matige wat eerste wien. De komende dagen, Diana, onder mij vreed verinnen droeg, maar een soort romte voor de zinnen. En kent vreed wel eens 19 graden. Wat? Ja, serieus? 19 graden. Oh, Jan heerlijk. zei het. Ik heb er nou al nog toen al dat Jan het zei, dan leeuw ik dat echt. Ja, kom nog één keer del dadelijk, mooi Nijs uit de provincie. Zeker. Erik en een Tank. En eerst hier dadelijk muziek van de Beatles. De sinneskind. Dus, Ruten en Dwarren kunnen iepen. Hast u al een horn van de Rutentocht? Maar uskwarting van 20% kerst meer van maar liefst 100%. Ontgauw bij Lippe Wonen.
Tijd voor een nieuwe klus? Of wil je doorgroeien in de techniek? Bij Veerda combineer je werk met leren. Volg een praktijkgerichte cursus of opleiding voor volwassenen in techniek. Flexibel en meteen inzetbaar. Kijk op veerda.nl/techniek. Voor al uw tuin- en perkplanten. Tuincentrum Bontebok.nl. De prijsbreker. Evaluatie gezondheidsclaim is lopende. VitePro. Met Boswellia serrata ter ondersteuning van soepele gewrichten. Bestel nu op vitepro.nl. Voor jouw nieuwe bedrijfsauto. Heiman, service en auto's is er van Elsing. De Boerdrachten. Alleen sterke merken robotmaaiers. Vraag nu de Stiga demo aan. Ga snel naar deboerdrachten.nl. Koningsdag 2026. Met Diana de Groot. In keerwerking met RTV NOF. Omroep Friesland. And Bobby love, Bobby love. I'll buy you a diamond ring, my friend, if that makes you feel alright. I'll get you anything, my friend, if it makes you feel alright. 'Cause I don't care too much for money, but money can buy me love. I'll give you all I've got to give if you say you love me too. I may not have a lot to give, but what I got I'll give to you. I don't care too much for money, but money can buy me love, can buy me love. Everybody tells me so, can buy me love. No, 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 say you don't need no diamond rings, and I'll be satisfied. Tell me that you want the kind of things that money just can't buy. I don't care too much for money, money can buy me love. Buy me love. Everybody tells me so. Can buy me love. No, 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 no. Say you don't need no diamond rings, and I'll be satisfied. Tell me that you want the kind of things that money just can't buy. I don't care too much for money. Money can buy me love. Buy me love. Love. Buy me love. The Beatles en Can't Buy Me Love. Koningsdag 2026. Ja, en dat wie een hele bijzondere, hè? Want de koninklijke familie die wie zelfs in Dokkum. Dus kan 11 en Ian zo'n ze daar wezen. Nou, goed 20 hoor Ian doen namen ze pas afskeer op het grote podium daar in Dokkum. En het Frieske commentaar bij die uitstoring bij Omroep Friesland op televisie, dat wie wel even uniek. Want het had nog neer in de skiertnis Savest dat barren mocht. Nou, dan weer zelfs tegen Grutskap hier bij Omroep Friesland. En ik hoop dat Stotuus ik gewoon lekker voor de Frieske omroep zitten hest. En dan jij dus Harm Wijstra en Beren Bilker, de Koningshoes-kenner. En Geertje de Vries, die zocht er beide even op. Ja, ik heb ze opzacht, of beter zijn we hebben koor wat opzacht. We zitten lekker op het terras van een restaurant hier in Dokkum om nooit te praten over dat Frieske commentaar bij de beelden die wij van de middag en van de morgen uitgestuurd hebben van alle vontien. Harm Wijstra, dat bist dan aan het tarien. Daar heeft het heel druk mee gehad, maar alles verzels. Maar ik mooi dit commentaar. Wie het zast het verwachten is. Het wie nog mooier dan wat we tocht hier, denk ik. Wij zitten hier nog heel die night te genieten, Bilker en ik. Het wie fantastisch. Het wie onbeschrijfelijk mooi. Ja, Bilker die knikt, maar Jo vond ik geweldig. Oh ja, apart. Heel apart. Omdat zelfs meid van mezelf dan, maar het hele gebeuren, het hele happening. Ik vond het in één woord heel ontspannen. En daar zit dan alles in. Dat het goed voor ons, dat de mensen tevreden zijn, dat de koninklijke familie heel tevreden zijn. Ontspannen. Prachtig.
Ontspannen, Zuid-Belker Harm. Maar heel ontspannen wie het in het begin net leuk, hè? Nou, technisch, dat hadden meesten net mij kregen. Wie er echt 1 minuut voor alven een grote steuring. Werd toch bij de eerste, nou goed, 10 minuten geen beeld hier werd bij commentaar bij u. Wij zagen dus net wat er gebeurde in de stad. Het geluk wie dat ik juist de generale repetitie bij de NOS mij maakte hier. Dus ik wist in mijn holle hoe het wijzen zou. En daar ga ik dus het commentaar bij u. Ja, maar dat is dan net een dwan. Commentaria zonder beeld. Nou ja, aan de achterkant wie in de technische heel druk aan het werk echt heel goed dingen. Had ze heel snel oplost dat wij wel die beelden thuis kregen. Maar in het begin, ja, wie dat wel even ziek in Bilker. Nou ja, en wat gebeurt er dan met BM Belker? Nou, ik denk, dit ben een ervaren man. Ze bleven kalm, dus ik dacht, maar ik heb mijn kalm wel. Maar ik steunde heel erg op Harm en op het draaiboek van mijn noos hier. Maar ik vond het wel lastig. Ik denk, nou maak ik mijn waai ziekje. Dit is mijn eerste optreden, zeg maar. Maar ik vond het leuk dingen. Ja, stressbestendig dus, Harm, hè? Altijd een resterbloe had hij in Timmy zijn. Ik denk, ik moet net uitstralen dat het hier al je misgeeft. En gelukkig wist ik wat er gebeurde. En hier we het draaiboek wel heel goed troon aan beide. Ja. En de eerste die erop staat, de laatste dat draaiboek zelfs heel goed. Hoe wist wat er van minuut tot minuut zou ongeveer gebeuren zal. Hij het draaiboek ik voor die lezen. Hij dan van tevoren niet bedacht, dit wil ik al even vertellen? Nou, er weer een paar items. Ik dacht, altijd even kennen we ook dat we kwijt. Maar ja, dan pakte Harm, dat krijg ik weer even. Nou, ik denk, nou reageren we daar weer even op. Hindert niks. Maar ik koest net alles uit dat draaiboek nemen, want het ging vrij vlot. En dan ben je zelf nog op bladzijde 5 en dan weer het zeil op zon. Ik denk, oh, ik moet erop letten. Maar nee, het is gewoon voor de ondersteuning. Hè. En thuis ik voor te bereiden. En ik heb takken terugwasselen, dus dan heeft het wel een algemeen beeld wat er komt. En we hebben met Anke Bielsma de hele route rond van tevoren. Ja. En ik leeuw dat er wel een moment weer, Bilker, dat jou het even spannend vond. Want toen moesten jou eens even naar het huis. Ja, dat is een kwaaltje dan. Hè? Dan zit op hete kolen. Ik denk, ik mat naar de wc. Dan kan ik wel wachten dat de uitstoot, dat de koning daar op het podium zit en dan zei het ontjen. Maar ik denk, dat hel ik net. Dus ik ben stiekem eruit even nu gang. Hij was er net, hè, Har? Ja, hij doet het net en ik hier dat onder eind. Want ik moest hem ook wel inhouden op tijd. Maar ik denk, ik ga nou ook net voor, want we blowen nou zitten. Ja, dat ben van die dingen. Daar hebben mensen tussen niks van in de gaten verzeld. Nee, als de mensen achter de schermen zien hier en hoe het gang, dat is ik maar beter dat het achter de schermen bloot. Ja, dat is ik zo. Hey, wat weer nou het allermooiste moment? Nou ja, zelf, dat had ik een beetje met mezelf te krijgen. Die muziek van Queen, hè, de Rhapsody. Dat weer de flashmob, hè? Ja, dat vond ik geweldig. Maar hier straks zie ik wel eens jongen op hoe heet dat, op de media. Ik denk, ja, ik vond dat geweldig. Maar ik heb van mensen niet dat die destijds net alles mij kregen hier. Dus dat vond ik jammer en dat hebben wij wel. Dus ja, prachtig. En voor die, Harm? Ja, we zien in de eerste rang, hè. We konden alles zien. Ik ga zelf een heel soort met sporten en Friese sporten. Dus dat vond ik eigenlijk van mezelf dat heel mooi. Dat is vooral wat mijn vier hebben, volgens mij. Hoe vond je dat? Ja, dat vond ik ook wel mooi, hè, dat die prinsen het ook nog even bezochten. Ja, een echte record zit er natuurlijk net in. Nou, ik zeg eens je oor en ik denk, oh, die gaat door het zo'n bij het hinnen. Ja, dat zijn mooie momenten. En die beelden die kom ik nog heel vaak weer rond, denk ik. Ja. Maar prins Constantijn die het heel goed leert. Die dat voortreffelijk eigenlijk, vond ik. Maar dan weer ik hier die kerst heel goed. Dat weer de koning. Ja, maar verder heb ik net jongen. Ik heb haast niks jongen. Ik moet het jongen al en dan waarom zeggen. Nee, de koning vond ik heel goede boppenslag. Ja. Nou, en ze hebben natuurlijk van alles die in dat reed er hier een week een hechtepunt, nevens mij. Ja, dat moest dan vanzelfs het hechtepunt worden. Dat Joske wat onluid zijn water, het Marlboro Joske. Ik zei het nou toch maar even, het merk. Hè? Dat weer wel mooi, daar op het IS. En die ijsbaan die speciaal voor online is. De hele week gaan mensen de hut om werken. Ja, dat is Friesland promotie ten top, hè? Ja, het denkst wel dat mensen de Sanne joggen, Friesland promotie? Ja, misschien de meesten van boeten de provincie. Want ik heb een heel soort mensen vanuit Friesland van, ja, dit weten we al hier wel, hè? Ja, dit is Friesland misschien. Maar is dit het echte Friesland? En nou heb ik begrepen, Bilker, dat jou ze krijgt nog even door de stad rond en dat je dan van alle kanten oorsprutsen wil. Ja. Wat zijn de reacties? Nou, de al positieve reacties. Ja, de negatieve reacties zullen de mensen misschien net zijn. Je krijgt even een kuierje. Maar Tom omheen, complimenten. Ik even mij oorhoren. Ik het zo mooi vond dit dat ik zei, nou win je er net bij. Nee, want we woonden thuis op televisie en konden we alles zien. Ik reacties van vrienden die op Marokko op vakantie binnen. Vrienden uit Nijmegen, Oerelwaai.
Ja, dat is dat wel even versteld. Die van die reacties zijn leuk. Hij is ook een soort appjes gekregen, hoor. Ik moet zal je nog lezen, maar dat wie al die Koningsdag in het Frieske wat mooi. We gaan hem op Jem zetten, net op de NOS. En ik kreeg zelfs uit Egypte een appje. Wauw. Weideman, tegen dank voor je commentaar bij de beelden die we je uitgestuurd hebben van Koningsdag. En dit is tegelijk mijn laatste bijdrage hier uit Dokkum. Vanmorgen 8 uur winnen we erbij en we hebben een heel soort bijgebracht. We hebben een heel soort nog dieren en wij hebben genoten. Nou, zeker. Ja, dat hebben we alle jeffen zelfs. En wij gaan hier gewoon op radio en televisie. In elk geval nog ons 6 uur terug. Dus dan kies nog even een geniertje van alles wat voorbij komt. En ja, Ben Bilke die hier het niet krijgt door die flashmob. Nou, daar zullen we dadelijk in de uitsturing ik nog hoor hebben. Want de dirigent van die flashmob, Ido Gerard Kempenaar, die zullen we straks na 4 nog even in de uitsturing hellen. En als die flashmob nou mist heeft, we lieten hem nog even een keer Shen en Jerre. Dus blijf erbij. Dit is een heel toepasselijk nummer. King. I caught you watching me under the light. Can I be a line? They say it's easy to leave you behind. I don't wanna try. Cover, take that test. Hold courage to your chest. Don't wanna wait for you. Don't wanna have to lose all that I've compromised to feel another high. I've got to keep it down tonight. And oh, I was a king under your control. And oh, I wanna feel like you've let me go. So let me go. Don't you remember how I used to like being on the line? I dreamed you dreamed of me calling out my name. Is it worth the price? Cut cover, take that test. Hold courage to your chest. Don't wanna wait for you. Don't wanna have to lose all that I've compromised to feel another high. I've got to keep it down tonight. And oh, I was a king under your control. Now oh, I wanna feel like you've let me go. I had to break myself to carry on. No love and no admission. Take this from me tonight. Oh, let's fight. Oh, let's fight. Oh, let's fight. I was a king under your control. Now I wanna feel like you've let me go. So let me go. Let go, let go, let go of everything. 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 Years and Years, my King. Een binnenstadsmanager. Ja, die binnen er in Friesland, ik in de stad Ljouwert. En ja, wat doet hij dan op zo'n dag als Joert, op Koningsdag? Heeft hij dan een belangrijke taak, Timo Jepkema? Nou, belangrijke taak, dat weet ik net, Diana. De taak op hemzelf wel. Maar op een Koningsdag zelfs, ja, wat doet een binnenstadsmanager dan? In de ochtenduren heb je dan eerst nog een aantal winkeliers die soms problemen hebben nog met mensen die nog geen kraam hebben. Of
kleedjesmensen die er zitten. Dus dan probeer je dat met de organisatie van de markt zelf op te lossen. En daarna ga je zelf gewoon de stad in. Ja, en dan een beetje oranje zo'n en dan een beetje genietje van Koningsdag 2026. Hoe zo'n jou die editie omschreeuwen wel in het centrum van Ljouwert? Nou ja, zoals je ziet is het gezellig druk en de sfeer is goed. Het weer is lekker, dat scheelt altijd al de helft. Hè. Als je met Koningsdag een beetje deze temperaturen hebt, dan blijft iedereen ook wel gezellig hangen in de stad. Waardoor dan gewoon lekker vol is en dat is gewoon fijn. Ellen Seeren is er dan, maar ik weet net of ik jou al voorstelt hier. Ja, dat klopt. Ja, wel hè. Ja, nee, ik zeg al maar inderdaad dat het gezellig druk is. Maar had je al een beetje dan oor die pleintjes en oor die vrijmerken skarrelen terug Ljouwert. Wat valt jou dan op? Ja, mensen die zitten gewoon echt met heel veel kleedjes en heel veel spullen. Al heel vroeg in de ochtend en eigenlijk al dagen van tevoren wordt de boel afgetekend. Dat mensen toch echt wel zin hebben in Koningsdag, in de gezelligheid en ook om in de kleedjes en de spulletjes te verkopen. Dus ja, dat is toch iets unieks, denk ik wel. Hoe laat begint dat in Ljouwert? Dat is weer een strikvraag. Meestal zitten de mensen al om 8 uur 's ochtends, maar ook wel eerder. Dat weet ik eigenlijk niet zo goed goed beantwoorden. Nee, nou, weet je, hadden we in elk geval een slag door het centrum maken. En uiteindelijk had je een beetje een conclusie loeken kunnen. Ben er incidenten geweest? Ja, dat krijg ik natuurlijk zelf op zo'n dag niet mee. Er werd vanochtend genoemd aan de telefoon dat er iets was met de brandweer. En dat die moeilijk in het centrum kon komen. Nou ja, dat is natuurlijk, als je een evenement hebt, is dat natuurlijk altijd moeilijker om dan bij dingen in het centrum te komen. Maar voor zover ik weet, ik heb niks gehoord. Maar ja, dat is ook niet helemaal mijn taak om daar iets mee te doen. Nee, want jouw belang is het belang van de winkeliers behartigen. Ja, dat klopt. Maar dat is goed gegaan. Dat is volgens mij goed gegaan. Ik heb niet heel veel zaken moeten oplossen samen met de organisatie. Ik denk dat ik zo maar even die afsluit bij een kraamke. Meestal niet aan het inpakken binnen. Hoe ziet jouw Koningsdag er nog uit? Ik ga zo weer terug naar de toeter, naar het café. En dan gaan we een drankje doen en dan gaan we het nog even vieren. Ellen Seeren, binnenstadsmanager, dank u wel. Even Jerre, hoe het gong is bij de verkoop. Meestal niet nou aan het oprommen binnen. Ik zag dat ze nog een paar dingen lezen hadden. Mevrouw, hoe gong de verkoop, Joert? Ja, vond ik wel. Ja, hoe gong het? Ja, goed. Ja? Hartstikke leuk. En wat is goed? Wat is goed? Ik heb zelf dingen gehaakt. Die heb ik allemaal verkocht. En mijn kleindochter die heeft oorbellen gemaakt. En kettingen. Nou, dat ging ook hartstikke leuk. Dit is toch geweldig, zo'n dag. Ja, je begint echt helemaal te glunderen. Ja, ik vind het leuk. En zeker met mijn kleindochter. Ja, wat is dus zo mooi hoor, om dat meisje beiden te doen? Oma en kleinkind. Gezellig. Heel gezellig. Ja, dat. Ja, moeilijk woord. Zoek hem op. Ja. En had ik dat vreetje maar, wat verzin je dan op een dag? Want je zit echt op een A-plak, hè? Ja, dat heb ik te danken aan het Bierhuis. Oh, kijk. Die heeft me een beetje geholpen. Dus daar ben hij zeer dankbaar. Maar wat verzin je dan op zijn dag? Ik denk dat we nu zo'n beetje voor €100 hebben verkocht. En dat allemaal voor deze lieve meid. Nou, en wat is met Jill van? Ik ga naar Curaçao. Dus daar ga ik leuke herinneringen van kopen. Zo. Nou, en dan gaat er ook vast wel eentje mee, of niet? Voor oma. Ja. Ja, dat is een mooi streven. Vind ik ook. Ja, je zullen nou inpakken. Ja, het is nu muziek, hè. De verkoop is een beetje afgelopen. Ja. Hoe zorg je overom op 2026, Koningsdag? Super gezellig. Leuke sfeer. Lieve mensen. En allemaal even enthousiast. Ja. Nou, beter kinders net. Nee, vind ik ook niet. Nee. Nou, dan ben dat de les. Dan willen wij hier in Ljouwert maar uitgaan. Dank u wel. En succes nog met het oprommen. Ja, dankjewel. Dat wordt nog even een klus. Ja. Door deze mensenmassa. Ja, want ik zei het al, ja, de verkoop die is dan oneind. Maar het feest hier in Ljouwert, dat kiet nog wel even terug. De muziek van de Mename Feintjes is aan wel oudoen. Maar het feest hier nog langer net. Er zijn heel soort podia. Er werd nog wat te gebeuren stiet in Ljouwert. Ja, en succes met het oproming dus van al dat gewot. Ik heb zelf ook wel eens op zo'n vrijmerk staan en dan is er maar die spulende hoest aan en ding, wat mat ik er maar. Nou, ik hoop dat ze er een goed plakje van vinden. De flashmob, dus zullen we het nog weer hebben. En een grut oranje fan zit je straks in het laatste oren aan tafel. Dit zijn de Simple Minds. Won't you come see about me? I'll
So real in the dark, think of the tender things that we were working on. Slow change may pull us apart. When a life gets into your heart, baby, don't you forget about me. Don't you forget about me. Will you stand above me? Look my way, never love me. Rain keeps falling down, down, down. Will you recognize me? Call my name or walk on by. Rain keeps falling down, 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 down. Hey, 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 hey. Don't you try and pretend it's my feeling. Will win in the end. I won't harm you or touch your defenses. Vanity, insecurity. Don't you forget about me. I'll be alone, dancing, you know it, baby. Going to take you apart. I put us back together at heart, baby. Don't you forget about me. Don't you forget about me. As you walk on by, will you call my name? As you walk on by, will you call my name? When you walk away. Or will you walk away? Will you walk away? Come on, call my name. Will you call my name? I say la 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 Omroep Friesland. 92.2 FM. Alles wat er speelt. Met Ziggo heb je altijd alle snelheid om een spannende actiefilm te streamen. Alle snelheid om je lievelingsgames te spelen. En alle snelheid om je favoriete sport te kijken. Altijd alle snelheid die je nodig hebt. Het Altijd Alles netwerk. Ziggo. NCOI houdt werkenden al 30 jaar up-to-date. Zo kun je bij ons alles leren op het gebied van AI. Van eendaagse trainingen tot volledige bachelors of masters. Ons actuele AI-aanbod vind je op ncoi.nl. Stap over op Ziggo en krijg 12 maanden Ziggo, wifi en tv start voor maar €26,75 per maand. Bij een 2-jarig abonnement. Ga naar ziggo.nl of een van onze winkels. Minder betalen voor je autoverzekering? Vandaag nog geregeld. Stap over naar Promovendum en bespaar minimaal 20% op de premie die je nu betaalt. Ga naar promovendum.nl, ook voor de voorwaarden. Promovendum, verzekeringen voor hoger opgeleiden. Je kunt nog belastingaangifte doen tot... Heb ik al gedaan. Oh, dan... Ik ook. Ja, al lang joh. Zo, lekker bezig. High five.
Nou, bijna heel Nederland heeft al aangifte gedaan. Maar voor iedereen die nog moet, controleer de aangifte goed en verstuur hem voor 1 mei. Oh, ik mag gewoon opschieten. Ach, komt goed. Hij is al grotendeels voor je ingevuld. Handig. Van de Belastingdienst. Ga naar belastingdienst.nl/aangifte. Hallo duifjes, klaar voor uw allerlaatste nacht. Moulin Rouge the Musical stopt definitief op 2 augustus. Geniet nog 1 keer van de wereldhits, passie en verleiding. Boek snel moulinrougethemusical.nl. Dit is Omroep Friesland. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Jeroen van Kan met het NOS Journaal. In Breda is een deel van de havenmarkt in het centrum van de stad afgesloten omdat het te druk werd. In de stad wordt het Koningsdagfeest van Radio 538 gevierd, waar veel mensen op af zijn gekomen. Amsterdam trekt met de afstand de meeste bezoekers tijdens Koningsdag. Vorig jaar kwamen er 600.000 mensen naar de stad. Dit jaar heeft de drukte nog niet tot problemen geleid. Volgens de gemeente is het gezellig druk. Het zorgstelsel in Libanon staat ernstig onder druk, zegt de voormalig minister van Volksgezondheid van het land tegen de BBC. Ziekenhuizen krijgen dagelijks grote aantallen slachtoffers te verwerken. De oud-minister zegt dat het land nog voor 2 maanden en medicijnen heeft. Ondanks het bestand voerde Israël ook vandaag aanvallen uit op Libanon. Een Poolse influencer heeft een recordbedrag ingezameld voor kinderen met kanker. 9 dagen lang streamde hij achter elkaar live het rapnummer I'm Still Here. Zo haalde hij bijna 60 miljoen euro op. Het oude wereldrecord was bijna 17 miljoen. Het geld gaat naar de Cancer Fight Foundation, organisatie die zich inzet voor kinderen met kanker. De overname van AI-bedrijf Manus door Meta moet worden teruggedraaid, vindt China. Het Amerikaanse bedrijf kocht de Chinese chatbot 2 jaar geleden voor $2 miljard. China is waarschijnlijk bang dat hun AI-technologie in handen van de Amerikanen komt. 2 landen zijn al langer verwikkeld in een strijd om wie het beste AI-model weet te bouwen. Een groot Indiaas farmaceutisch bedrijf neemt waarschijnlijk het van oorsprong Nederlandse Organon over. Het Indiase bedrijf ziet kansen in Organons geneesmiddelen voor vrouwen, zoals bijvoorbeeld anticonceptie en behandelingen voor borstkanker. Met de overname, waar de aandeelhouders zich nog moeten over uitspreken, is $12 miljard gemoeid. Organon heeft ook een productielocatie in Os. Het weer. Er is wat sluierbewolking, maar de zon komt er geregeld doorheen. Later vandaag kan in het noorden een enkele bui vallen, maar verder blijft het droog. Het is 12 tot 19 graden. Morgen overal droog en zonnig en dan iets warmer dan vandaag. Dit was het NOS Journaal. De laatste uren op radio en televisie van deze Koningsdag 2026 is onbrutsen. En een van de hechtepunten bij die koninklijke bezitten, dat wie de flashmob, de Bohemian Rhapsody van Queen. En dadelijk praat ik met de man die ervan zwargen dat dit alleer in goede baan ging en dat het hartstikke mooi klonk. En ik praat hier in de studio met onder andere Piet Jelsma. Hij is Koningshoes-fan en hij ziet van hem onbetiet al in Dokkum. Tijd voor een nieuwe klus? Of wil je doorgroeien in de techniek? Bij Veerda combineer je werk met leren. Volg een praktijkgerichte cursus of opleiding voor volwassenen in techniek. Flexibel en meteen inzetbaar. Kijk op veerda.nl/techniek. Haast ook extra last van kalkontslag? Bij de Big Green voorkomt kalkontslag en haast heerlijk filteren drinkwater. Het werkt zonder zout, zonder stroom en had geen olie nodig. Big Green is krekt zo effectief als een traditionele onthudder en verbetert de geur, kleur en smaak van die drinkwater. Voor meer informatie, check op big-green.nl. Touwen naar uw uitdaging? De Koninklijke Damster Installatietechniek in Driessen zie je gemotiveerde collega's. Al 4 generaties lang hebben we kwaliteit eigen in de vaandel. Surf voor onze vacatures op damstra.nl. Big Green Funnies-actie. Geen 1034, maar €924. Inclusief installatie. Ik tref die graag voor een bakje koffie. Surf voor onze vacatures op damstra.nl. Koningsdag 2026. Maar Diana de Groot. In Gearworking my RTV NOF. Omroep Friesland. If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Rednecks en de Cotton Eye Joe. Koningsdag 2026. De grote verrassing joh, in het programma, dat wie de Bohemian Rhapsody van Queen. Vanuit het neert worden er in een song. De eerste de koninklijke familie om een hindertje van waar komt dit lood in een waai. En dat lood dat kwam vanuit de huizen langs de route. En dat ontaarde uiteindelijk in een enorm spektakel. Maar een heel soort jongens, maar blazers, maar Simon Wiegersma als Freddie Mercury. En de man die de leiding hoe dit hele spektakel, wie dirigent Ido Gerard Kempenaar. Ido, een goeie middag. Ja, goedemiddag. Ja, je bent een echte verrassing van de dag. Hoe wie het om hier om uit te werken? Ja, natuurlijk is dit natuurlijk prachtig om dit te maken. En ja, je bent dan vrijdag in januari om hier een bijdrage te gaan. En dan ga je denken van, nou, je wordt natuurlijk fantastisch meisje. Dus ik ga een groep muzikanten bij elkaar zitten. En nou, Rens Ietsma die had me geholpen om koorzangers bij elkaar te zitten uit de regio. Maar echt fantastische solisten en stem. En dat kwam al bij elkaar. Juist er in de open strijden hebben we gerepeteerd. En het was heel mooi om te doen. Ja, hoe groot wie die groep meesken? Weet je hem dit met die hebben? In totaal wie we met 38 man. Zo. En dan moesten ze dat alle hier in goede baan leren en er weer één repetitie. Eén repetitie, ja. Juist in dan hebben we eerst in open strijd gerepeteerd. En daarna hebben we op het plein gerepeteerd voor de NOS-camera-repetities aan. Dus al met al misschien 4 keer spelen. Een beetje dingen in balans zetten, een beetje dingen aanpraten en dat is het dan. Ja. En dan gaan. En dan gaan, ja. En dan komen ze er en dan wist oké, dit is het moment dat het gebeuren moet. En hoe stiest hij dan? Nou, als je zien natuurlijk verdekt opstelt, je mocht net opvallen. En ik hier mijn vrouw een cue-apparaat. Bijvoorbeeld nog een minuut en dan ga ik naar mijn positie. En dan ga ik op die box staan en dan ga ik de titels van de wouden de cue voor de kliktrek. En dan ga je de klik on en dan geef al je steen en dan gaat het gebeuren. Ja, en hoe heb je hem dit al in je geheim horen in? Ja, dat gaan we. Dat is iets apparaat van mensen zijn van, nou, wie moet het dokken. Maar dan vrezen wat game dit dan doen. Ze zeggen, ah ja, dat weten we net. En dat gaan we net vissen. Nou ja, mijn zoon die zong ik mee in het koor en die zei van, ja, nou, het is iets heel bekends van de top 2000. Oh. Meer ken ik er net van zeggen. Dus hadden we dat maar wat. Ja, die vond hartstikke leuk. Ja, want nou ik in mijn herinnering even waarom gaan. Ik heb een keer een filmpje van Simons Wiegersma voorbij komen zien op Instagram, waarbij te voor de spiegel dit nummer aan het oefenen wie. Ja, want dat is natuurlijk een heel uitdagende partij om te zongen. Ja. Maar het is natuurlijk net makkelijk op Freddie Mercury met te imiteren. Maar het gaat er echt om een weergeloze wie is het in. Dus dat is echt heel knap. Ja, hoe grutsk bist je op deze ploeg? Ah, hij is heel grutsk. Het is geweldig hoe dat al je gang. En Anke Bielsma gaan we destijds bellen om dit vorm te gaan. En ook dat wat je eruit uitkomt en hoe de groep dit verdiend had. En in zijn ambiance, dakken, wie ik gewoon fantastisch. Dat wie gewoon echt heel mooi. Ja. Heeft al alleen nog met Dwaande West maar het dirigeren en in goede baan leiden van dit stuk? Of heeft de koninklijke familie ik nog Sean? Ja, ze hebben me nog jongen. Ze hebben me bedankt voor het optreden. En ze vond het hartstikke mooi. En Alexander zei, dat is mijn lievelingsnummer. Dus een beter cadeau ook naar Kaaien. Dus en alle prinses naar mijn haarjoen. En dus het was echt heel bijzonder. Ja, want wie het idee van Anke om dit nummer te dwan? Of bist u uiteindelijk met dit idee aan? Nou, Anke wil een fles me op dwan. Toen eigenlijk gaan we dit samen met aanzetten om dit nummer te dwan. Want dat is natuurlijk, ja, dit kent iedereen. En het gaat zangkracht. Er zit zoveel lading in dit nummer. En in de huidige tijd waar we leven met z'n allen is dit gewoon een nummer wat gewoon echt alles uit. Ja, fantastisch. Nou, het heeft heel mooi uitpakt. De Kistiege Grutskop wezen. Dank u wel eens nog even onder telefoon komen worden. Dus Ido Gerard Kempenaar in het Duisterglibben is er dirigent van het orkest Koninklijke Marechaussee. Dus zeker een hele grote naam hier in Friesland. En Hesto die flashmob nou mist? Nou, ga er dan maar even lekker van zitten. Hier komt er. Ja, zeker. Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy, I need no sympathy, because I'm easy come, easy go, little high, little low. Anyway
Just kill a man, put a gun against his head, pull my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun, but now I've got it thrown it all away. Mama, you didn't mean to cry. You're back again, this time tomorrow. Carry on, carry on. I see a little silhouette of a man. Scaramouche, will you do the fandango? Thunder, lightning, very, very frightening me. Galileo, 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 Figaro. Magnifico! I'm just a poor boy, nobody loves me. He's just a poor boy from a poor family, sparing his life from his monstrosity. Easy come, easy go, will you let me go? Bismillah. No! Let him go! Let him go! Let him go! Let him go! Let me go! Mamma mia, mamma mia. Mamma mia, let me go. Beelzebub has the devil put aside for me, for me, for me. Nothing really matters, Anyone can see. but nothing really matters. Nothing really matters to me. Dankjewel. De flashmob van Joortus, de Bohemian Rhapsody van Queen, die het in oppopte daar in de stoet, daar in Dokkum. Ja, de koninklijke familie die is al oren voort uit Dokkum, want alle voren kwamen ze daarom. Maar oren daarvoor zitten de eerste oranje fans ik al te wachten. En twee daarvan wie Piet Jelsma uit Jesterwoude en Wilbert Slooijer uit Nijverdal. En die zitten hier nou aan tafel. Goedemiddag. Goedemiddag. Omdat het uit Nijverdal is, ga ik maar even over in het Nederlands, denk ik. Dat praat wat makkelijker, hè? Ja. Hoe is het? Ja, goed. Ja, top. Ja? Schitterende dag. Ja? Ja, echt geweldig. Hoe begon die vandaag? Vroeg. Voor mij heel vroeg. 4:15 ging de wekker. Oh, je moest nog uit Nijverdal komen? Ik moest nog uit Nijverdal komen. 4:45 in de auto naar Piet toe in Oosterwolde. Ja? Van daaruit zijn we naar Dokkum gereden. En bij het ziekenhuis geparkeerd. En daarna naar de plek gelopen waar we wouden gaan staan. Ja, want dat had je van tevoren al helemaal bedacht, Ja, Piet? ik had dat bedacht. Ja. Ja, ik denk, zo doen we het. Oké, en ik wist ook al waar we zouden gaan staan, bij de route, zeg maar. Ja. Of op de route. Ja. Maar had je vooronderzoek gedaan? Ja, Ja, ik heb 3 keer de route gelopen. 3 keer de route gelopen en toen bedacht van, daar ga ik Ja, staan. de En beste wat plek. was de plek? Op de vleesmarkt. Tegenover de ijsbaan. Dus hij ging eerst schaatsen, de koning. En de koningin natuurlijk ook. En Ja. Ariane en zo. Ariane, ja. En toen kwamen ze op een gegeven moment gewoon zo richting ons. En ze konden eigenlijk alleen maar ons tegenkomen. Want aan de overkant stonden wel mensen, maar die stonden met een wapen van de dorpen van de gemeente Dokkum. Ja, van alle gemeenten in Noord-Friesland. Ja, maar nee, het was top. Ja. Ja. En toen zaten jullie daar en dan is het wachten. Ja. Is dat dan een lange zit?
Het was een lange zit, maar er gebeurde genoeg om te bekijken, voorbereidingen. Dus ja, kickforce-mannen die te water gaan om daar bij de ijsbaan alles te bekijken of dat veilig is. Onder water. En mensen die de putdeksels lichten om dat allemaal te controleren of het bomvrij is. Ja, dat zijn allemaal dingen die je meemaakt. En jullie zijn gefouilleerd om te kijken of jullie niet iets bij jullie hadden? Nee, dat alweer niet. Nee. Ik moest wel door een poortje lopen, maar verder prima. Nee. Ja, dus genoeg vermaak. Hadden jullie dan ook al meegekregen wie er allemaal van de koninklijke familie mee waren? Want dat blijft altijd een beetje een verrassing natuurlijk. Nou, van wat ik dacht, die zijn ook allemaal gekomen. Kijk, en natuurlijk is prins Bernhard gescheiden van prinses Annette natuurlijk. Dus die was er natuurlijk niet bij. Nee. Maar Bernhard was er zelf ook. En ja, verder iedereen die er normaal eigenlijk altijd ook wel is. Dan. Ja, want de laatste jaren ontbrak er wel eens een prinses. Maar maar nu niet. Nee. Dus in volle ornaat iedereen gezien. Ja. En dan komen ze vlak bij jullie in de buurt. En dan hoop je natuurlijk wel op een handje of iets. Een foto. Een overhandig moment van mijn Frieske Duimkes die ik altijd overhandig. Ja, dat lukt ook altijd. Dat is gelukt. En dat is vandaag ook gelukt. En er is een selfie gemaakt. Kijk eens aan. Ja. Je bent zelf een beetje onscherp. Oh, nou ja, goed. Oh, maar dat maakt niet uit. Nee. Je staat erop, hè? Ja, ik sta erop. Want hoe vraag je dat dan? Nou, ik zeg, het was zo, hij zou eigenlijk doorlopen. Ja. En toen riep ik, hoera voor de koning, riep ik. En toen zag hij mij en hij kon niet anders. En toen kwam hij naar me toe. Ja. Als ik dat niet had gedaan, denk ik dat hij doorgelopen was. Ja, tenminste, door de drukte. Hè, want er is natuurlijk heel veel om hem heen. Mm-hmm. Ja, en ik heb hem die Duimkes ook gegeven. Maar hij zegt, vind je het erg dat ik ze ook weer teruggeef? Want hij kon ze niet in de handen houden. Ach. Want hij moest zijn handen vrij houden om handen te geven. Ja. En toen heb ik ze uiteindelijk maar aan een adjudant gegeven, later. En dat is allemaal goed gekomen. Mm-hmm. Maar op film lijkt het misschien, of op beeld... lijkt het misschien het moment van... hij geeft ze weer terug. Ja, oké. Of aan mij. Maar ja, dat was ook zo. Dat was ook zo, maar uiteindelijk heeft hij ze waarschijnlijk wel gekregen. Ja, en zei hij nog, lekker, die lust ik wel? Nu niet, maar de vorige keren wel. Oké. Ja. En toen vroeg je van, mag ik nog even op de foto met u? Toen zei ik van de selfie. En toen zei hij van, dat doen we, zei hij. Dus toen is het gelukt. Wauw. Ja. En bij jou niet? Bij mij niet, nee. Ik heb niet alles, maar ik heb hem weer op de foto gezet. Oh ja, op dat moment. Dat die selfie gemaakt werd. Ja. Dus alleen het is heel veel schakelen met foto's maken. Ja. Dus ik heb zelf nog een selfie met Alexia. Dus dat, kijk. Dat is ook heel bijzonder. Ook gelukt. Ja, geweldig. Nou, we praten straks nog even verder. Blijf nog even gezellig hier in de studio. Hartstikke leuk. Gaan wij nog even lekkere muziek draaien. Aretha Franklin. Dat is ook lekker, toch? Ja, zeker. Zou u daarvan houden, denk je? Ik denk het wel. It don't take too much high to see what you're doing to me. You better think.
Aretha Franklin en Think. Ja, Piet Jelsma en Wilbert Slooijen, die zitten hier nog heel tijd aan tafel. Helemaal in volle naad in oranje. Wat heb je een prachtig mooie hoed op, Piet. Ja, dank je. Ja, Dank je. zelf gemaakt? Ja, 13 jaar geleden of zo. Oké, die gaat overal mee naartoe waar de koning ook is. Naartoe. Die gaat ook overal bij op. En ik hoop, het is een soort van herkenning ook, denk ik. En het valt op, hè. Dus, Heb je het idee dat als de koning jou ziet en je zegt... ik geef hem ook elke keer duimkes, dat is een beetje mijn ding... dat hij je een beetje kent? Dat hij denkt dat weet je niet. Ik bedoel, hij zal me niet een appje sturen van... Hey, nee, dat niet. Maar misschien een soort van herkenning in zijn ogen. Ik denk wel, dit is wel herkenning. Ja, ik begrijp ook dat er echt wel een vaste groep oranje fans is... die jullie ook overal tegenkomen, Wilbert. Ja, dat klopt. En die zien we gewoon met Prinsjesdag en met Koningsdag... zien we die op verschillende plekken staan. En dan zien we op grote tv-schermen langs de route van... die staat daar en de volgende die staat daar. Oscar die geeft weer erop. Weten we ook weer, is ook weer gelukt. Dan zeggen we ook weer van... kijk, de koning heeft het weer. Dus dat zijn dan de leuke dingen die je met elkaar meemaakt. Ja, want voordat het moment daar dan is dat de koninklijke familie langskomt... dan praten jullie met elkaar, dan hebben jullie het erover, dan... Nou, daar staan we wel een beetje verdekt ook opgesteld. Want die staat daar op een route, die staat daar op een route... en wij staan dan daar op een route. Dus ik weet wel ongeveer waar ze wel staan. Ja. Nou, er waren wel grote tv-schermen... dus we konden de uitzending van tv ook wel zien. En dan zeggen we, dat is Oscar. En, dan zie je dat gewoon. Maar hoe ken je die andere mensen dan? Dan heb je wel contact op een of andere manier. Ja, die kennen we eigenlijk van Oranjebeurzen ook. Hè. Die zijn 2 keer in het jaar. Ja. Onder andere in Nijverdal in oktober. En dat is dan een Royals verzamelbeurs? Ja, dat klopt. Er komen heel veel... oranje fans op af, die allemaal koninklijke zaken verzamelen. Mokken, glazen, borden, lepeltjes, aanzichtkaarten, foto's. Je kunt het zo gek niet verzinnen, overal waar maar een afbeelding op staat. En daar zien we elkaar dus ook. En dan heb je ook een hele leuke dag met elkaar. Ja, precies. En dan herken je elkaar dus ook van televisie. Staat dan de telefoon ook roodgloeiend als je dan weer op tv geweest bent? Nou, bij mij nu wel. Dat ik dacht van, ze hebben me allemaal wel gezien op tv ook. Dus dat is natuurlijk wel leuk. En wij met elkaar als oranje fans zijn ook eigenlijk één grote koninklijke familie. Ja. Zo moet je het eigenlijk zien, maar we kennen elkaar allemaal. Ja. En we zijn te verspreid over het hele land. Dus geweldig. Dat is wel heel leuk. Hoe kijken jullie terug op deze dag? Ja, echt met een dag met een gouden en een grote oranje rand. Ja, zeer geslaagd. Ja. En die selfie die komt uitvergroot aan de muur? Ja, die komt buiten weer aan de muur, want er hangen er ook al 2. Dus 3, dus dat komt goed. Fijn dat jullie hier waren, Piet Jelsma en Wilbert Slooijen. Dank jullie wel. Zo, graag gedaan. Dank je. Yes, you did. Ooh, so girl, if you talk like you want, come and talk to me. But look here, it would break my heart, break my heart, break my heart if I find out you can't move. You better show me now, show me now, show me now. 'Cause when I take it to the floor, ooh, you gotta get down. You know what to do. Your face got me so intrigued. I'm so intrigued. But what good is beauty if your booty can't find a beat? I don't wanna know, girl. So please don't do that to me. 'Cause it would break my heart, break my heart, break my heart if I find out you can't move. You better show me now, show me now, show me now. When I take it to the floor, ooh, you gotta get down. You know what to do. Hey, Mr. DJ.
you break it all the way down, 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 down. This the part where I turn you all the way around, round, round, round. Put some spirit in it, put your heart into it. That's all I need. And if I like what I see, you come and home with me. Hey, Mr. DJ, play a song for this pretty little lady. 'Cause if she dances as good as she look right now, I just might make her my baby. I just might make her my baby. Hey, Mr. DJ, play a song for this pretty little lady. 'Cause if she dances as good as she look right now, I just might make her my baby. I just might make her my baby. Hey, I just might. Oh, I just might. Verstitten van het eerste plak, maar hij stiet nou stevig op plakje 2 in de Nederlandse top 40. Al 15 weken lang I Just Might van Bruno Mars. Het Frieske ijs, dat komt er dadelijk ik hoor, maar Erik Enema. BTW-deadline? Geen stress. e-boekhouder.nl zet alles voor je klaar. Jij controleert, verstuurt en betaalt. Nu, later en altijd. Ga je bijna met pensioen? Ja? En heb je daar zin in? Ja. En is de uitbetaling van je pensioen al geregeld? We snappen dat niet iedereen zin heeft om het te regelen. Daarom hebben we alles waar je over na moet denken teruggebracht tot 5 vragen. Zo weet je nu welke keuzes je kan maken, over hoe je later je pensioen uitbetaald wilt hebben. En draag je altijd bij aan een financieel gezondere samenleving. Je vindt ze op asr.nl/5 vragen. ASR doet het. Nu, 15 maanden gratis voor starters. Laatste vraag. Wat weet jij van de limes? Limes is een fruitsoort. Nee, limes is grens van het Romeinse Rijk. Limes loopt langs de Rijn, van Katwijk naar Zevenaar. 2000 jaar oud. Opgravingen, forten, schepen, munten, vazen. Limes, 5 jaar UNESCO Werelderfgoed. Helemaal goed. Meer weten? Ga naar limes.nl. Koningsdag vier je niet alleen buiten, maar ook lekker thuis. Daarom zijn alle Prominent-winkels gewoon open. Kom langs en ontdek jouw nieuwe favoriete plek om te ontspannen. Dit weekend met extra oranje voordeel. Prominent, het draait om jou. Wie de komende tijd rond Amsterdam de weg op gaat, kan het beste nu even goed opletten. Tussen 27 april en 14 mei wordt er gewerkt aan de zuidkant van Amsterdam, met afsluitingen op de A4 en de A10. Hou rekening met 30 tot 60 minuten extra reistijd. Het is sowieso altijd slim om voor je vertrek even je route te checken. Kijk voor de actuele werkzaamheden op vananaarbeter.nl. Dit is Omroep Friesland. 92.2 FM. Het is Jelve Seizen voor de laatste keer van de middag. Het Frieske ijs. Maar Erik Enema. Ja, goeiemiddag. Nou, laten we dan die dag van Joert maar even op richtje zetten. Voor wat Dokkum onbelangrijk. Het Koningsdag in Dokkum. Hier een aantal hichtepunten. Het reetrieden op het Klein Diep. Dat net alleen Willem-Alexander Romaidie. Olympische reetrieder Marijke Groenewoud moest wat moeite doen om oren op ijzers te krijgen. Nou ja, het wie de bedoeling dat Maxima het eerst net opgie. Alleen ze zei op een gegeven moment, als je me beet haast, dan wil ik het wel proberen. Nou ja, dat doen we natuurlijk. We willen ze graag het eerst op, hè. Dus nee, dat is super mooi dat ze dat ik die. En ja, dat de prinses ook nog mooi kwam, dat wie natuurlijk helemaal wel een mooi succes. Een oor bijzonder moment wie de opviering van Bohemian Rhapsody. Het is een flashmob, maar jongens die het werkelijk oerel opdoeken. Maar ja, het wie een verrassing en dus moest jongeres Janneke Brakel, die dik maaide om de flashmob haar al die tijd van tevoren stilhouden. Het wie een grote verrassing en het moest ik vooral een grote verrassing blijven. Ja. Dus dat wie extra spannend. Wij moesten dus echt stilhouden. Nou, mooie optreden voor de koning en dan moet je stilhouden. Ja, dat is slagen dus. Grutte tevreden niet door heerskanaal van de kinderlijke bezitten on Dokkum. Zo wat 24.000 mensen binnen op het bar en Ouw komen, dat zonder wanklank verroen is. Dit is burgemeester Johannes Kramer van Matthias Friesland. Ja, geweldig. Het was gewoon heel ontspannen, heel noffelijk. Mensen waren echt op tuin en fleurig. En het mooiste is, ja, de koning en de koningin en de prinses en Elsie, ze stralen, zien het naar hun zin. Ze vonden het geweldig.
Ja, beter ken wij ons net wel eens kennen dan vooral op Iersvlier. Ja, geweldig. Ja, het laatste woord. Litten we dan graag om de koning zelf die dus zijn 59 jaar die in Friesland vierde. Ik wil in ieder geval de burgemeester, de commissaris, iedereen in Dokkum, in Noordoost-Friesland, in Friesland heel hartelijk bedanken voor wat jullie allemaal vandaag gedaan hebben voor mij op mijn verjaardag en de hele familie die hier bij mij aanwezig was. Jullie hebben de meest onvergetelijke Koningsdag gegeven, Koningsdag, die mogelijk was. En dat ik ook nog mocht schaatsen hier in Dokkum was nog helemaal bijzonder. Want ik kan u zeggen, vorige keer, 40 jaar geleden, wist ik niet hoe snel ik om moest draaien, die dokker maar even weer af en weg moest gaan. Maar deze keer zou ik niets liever dan nog een keer terug willen gaan en weer willen schaatsen. Want het is zo mooi in deze prachtige stad van jullie. Heel, heel veel dank. Dus. Ja, we zijn op been, maar we zijn niet helemaal. Tierentank. Graag te zien in Koningsstad Dokkum. Graag te zien in Friesland. Friesland boppen. Hij docht het wel, hè? Ik vind het mooi. Ik vind het prachtig. Ja, zeker. Nou, hartstikke mooi. Heb ik dan besluit het Waberjocht Joen neemt de bewolking daar, valt er in het wat westen mogelijk een spatie rein. Het wordt een gratis size. De komende dagen onder mij vreed voor in het droeg, maar een soort rondte voor de zinnen. Morgen wordt het een gratis section en de dagen daarna komt er heel iets wat graden bij. Heerlijk. Kom maar op met die temperatuur. Let er maar omheen zitten. Ik ben klaar voor de sim. Ja, het ziet noteerd. Het ziet noteerd. Mooi. Dank u wel, Erik Enema. Nog een jelloeke van deze Koningsdag 2026 op radio en televisie hier bij Omroep Friesland. En ja, hier man hebben we eigenlijk nog net gehad. En dat is de commissaris van de koning, Arno Brok. Maar die is dadelijk. Kou, tocht of vocht in huis? De Friese gemeenten betalen mee aan het isoleren van je woning. Aanvragen is eenvoudig. De gemeente helpt. Ga naar laatjegeldnietwegwaaien.nl. Touwen naar uw uitdaging? Die Koninklijke Damster installatietechniek in Driessen zie je van motiveerde collega's. Al 4 generaties lang hebben we kwaliteit eigen in het vaandel. Surf voor onze vacatures op damstra.nl. Tijd voor een nieuwe klus? Of wil je doorgroeien in de techniek? Bij Veerda combineer je werk met leren. Volg een praktijkgerichte cursus of opleiding voor volwassenen in techniek. Flexibel en meteen inzetbaar. Kijk op veerda.nl/techniek. Ik tref die graag voor een bakje koffie. Surf voor onze vacatures op damstra.nl. Mensen, er binnen wij piekjes van grijdenvogels in het land. Houd daarom onder juni de kat nachts ben. Kuikens in het land, poes in de mand. Kuikens in het land, poes in de mand. Koningsdag 2026. Bij Diana de Groot. In Gearworking bij RTV NOF. Omroep Friesland. Each morning I wake up alone. For too long I've been on my own. You seem to fill my heart and mind. The greatest love that I could find. Love that I could find. I'll never ever let you go. Though you hurt my feelings, you bring back memories all the time. I'll never ever be the same since you left me lonely. So please come back to me again. These last days I've been down and blue. I wonder if you miss me too. I think about you all the time and keep on waiting for a sign. Waiting for a sign. I'll never ever let you go.
same since you left me lonely. So please come back to me again. I cry out your name. I'm sick and tired of this game. Ooh, baby, kiss me. I think this love was meant to be. Love was meant to be, yeah. I'll never ever let you go. Though you hurt my feelings, you bring back memories all the time. I'll never ever be the same since you left me lonely. So please come back to me again. I'll never ever let you go. I'll never ever let you go. Though you hurt my feelings, you bring back memories all the time. I'll never ever be the same since you left me lonely. So please come back to me again. I'll never ever let you go. Rollo en King en Never Ever Let You Go. Koningsdag 2026. Ik vreeg Rijns Kofkelien, was wel het die en hest op Koningsdag, wat 10 activiteiten weer. En er komen heel veel berichtjes binnen. Ik pak er even een paar uit, hartstikke leuk. Ida de Jong, die zei Midi-Diana, we zijn even in Dokkum geweest om de koning te ontmoeten. Maar dat is niet gelukt, want het was veel te druk. Otto, die zei een prachtige uitzending. Een dikke, mooi in beeld gebracht vandaag. Een fijne uitzending verder nog. André Brink, die zei krekt erom van een week in Limburg. Nou de wask draaien en bij de opwaswaaihelly de hoentjes. Ja, die hier even geen tijd voor Koningsdag, denk ik. Anja de Jong, die zei we hebben het geniertje in West. En doggen dat nou nog van je uitsturing op tv van Koningsdag in Dokkum. Thuis in Ljouwert. En Rina Visser, die zei Diana, we begonnen deze dag bij Mem in het Van Harenhuis. Toen naar de Vrijmarkt in Sint-Anna-parochie. En daarna door naar Franeker. Het was allemaal erg gezellig. En nu zitten we lekker in het zonnetje met een drankje. De groetjes van Rina en Anne Visser. Nou, al je prachtig mooie verhalen uit Friesland. En er past er zelfs heel mooi Frieske muziek bij. Wij vriezen spotten, ijs amper uit de boom. We zijn bekend als het volk van tuiken om. Us ja is ja, us nee is nee. En als ze vregen hoe het mij deed. Dan koert wel minder en dat is al beter als gewoon. Een Fries al innig, rek het neer van oerstuur. Ik al brandt er in hem nog zo'n hillig vuur. Maar ben wie meer als mij u strijden, ben wie net meer stil te krijgen. Leidt de massa hysterie voort op de loer. Let je hem gaan, vriezen, let je hem gaan. Blijf net zitten, stieven vriezen, je maakt steen. Je maakt erop raas en bolten krijgt als been met alte, let je hem gaan. Vriezen, let je hem gaan. Nijd wakker nachtfrost, hol de Hollander ervoor. Hier op de onthutste tocht, de uittochten, die gaat door. Maar wie vriezen bitte beter, is is samarek bij wetter. En dus horen biertjes een nobbelkoor. Maar jere wie en kroes dan sissen, het gaat on. Verliezen al die nochtere vriezen haar verstand. Mij op de kop, een Unox-petje en wie elke vers een slechtste stem de kampioenen van het onverstand. Let je hem gaan, vriezen, let je hem gaan. Blijf net zitten, stieven vriezen, je maakt steen. Je maakt erop raas en balten, kijkt als beem net alte, let je hem gaan. Vriezen, let je hem gaan. En bloot het winters, alle nachten boven nul. Dan gaan hij tjal op Jereveen met hele spul.
Nee, Tony, it's een rapper rentje. Hoe wat de kontje, had dat ventje. Jeroen Gauw, nee, dit is echt geen flauwekul. En al is uw spagen 75 hier. De holle reet wie blauw, hier farb het zelfs het hier. En get de weef, dan hoor de banken, ken uw spagen haast wel janken. Maar hier weeft mij al door het zeer, ja, sterrend weer. Let je hem gaan, vriezen, vriezen, let je hem gaan. Blijf net zitten, stieven, vriezen, je mag steen. Je maakt erop raas en balten krijgt als been net al te, let je hem gaan, vriezen, vriezen, let je hem gaan. En in dat stadion dat naar avond is verneemd. Je elke voetbalgek door zoekt zijn dak te gaan. Maak je amper meisjes jongen, schoen wel les had van de longen. Ben dit nou werkelijk wel de fans van Jereveen? Eerst dat het goed gaat, viel te Fries hem dan verboen. Klinkt in de Kuip, het Frieske volkslied zelfs in de roem. En dan snap je speler wat we roepen. Die jongen trop, dan maar van foppen. Die houden vol, hadden we nooit eens kampioen. Let je hem gaan, vriezen, vriezen, let je hem gaan. Blijf net zitten, stieven, vriezen, je mag steen. Je mag erop raas en balten krijgt als been net al te, let je hem gaan, vriezen, vriezen, let je hem gaan. Let je hem gaan, vriezen, vriezen, let je hem gaan. Blijf net zitten, stieven, vriezen, je mag steen. Je maakt erop raas en balten krijgt als been net al te, let je hem gaan, vriezen, vriezen, let je hem gaan. Let je hem gaan, vriezen, vriezen, let je hem gaan. Let je hem gaan, vriezen, vriezen, let je hem gaan. Ik denk dat een heel soort Friezen dat je het wel dingen hebben. Gurbe Douwstra en Litjem Gien Friezen. Ja, achter de schermen werd keihard werk om zo'n evenement als Joet nooit Dokkum te heljen. Er gaat een heel soort tarriering om een verhaal en daar heeft commissaris van de Koning Arno Brok ook een belangrijke vinger in hoorn. Collega Ben de Jager van RTV NOF, die wist hem op deze dag nog correct even te pakken te krijgen. Commissaris van de Koning Arno Brok, Joet, de bezitter van de Koning, de lang verwachte bezitter, man en tarriering. Nou is de Koning vlot. En hoe zorg je erop weer om? Hij is correct voort. We krijgen afgenomen met de burgemeester en al die vrijwilligers en mensen die erom werken. Ja, we gewoon echt het werk heel leuk. De koning en koningin had zijn. Het is weer heel authentiek, ongecompliceerd. Ik ga zijn, ja, zo zitten wij gewoon echt een beetje in elkaar. Dus het is weer een hele mooie editie. De mensen van de Pars en Elsenien vonden het mooi. Dus ja, daar ben wij ook tevreden. En dat merkt je gewoon de sfeer in de stad. Elsenien is gewoon relaxed, net ingewikkeld. En Safir werd hier rek en dat is mooi. En deze stad, Friesland natuurlijk, want jij bent de commissaris van deze mooie provincie. Is Friesland en Dokkum, had het hem op elkaar zet, zat jouw hoop? Ja, absoluut. En ik weet u Dordrecht, we kunnen nog jarenlang van genieten. De mensen die nou mooi gewerkt hebben, die houden dat echt vast. Maar die hebben wel meer schippelijk barrenhonger met elkaar. En voor de economie is het gewoon goed. Want zelfs gewoon schijn, er komen toch een soort extra mensen naar de binnenstad. Dus dat had echt een economisch rendement. Maar het wichtigste is dat wij gewoon grutskwijzen maken op waar wij binnenjaren. En dat we dat uiterje kennen op zo'n nationale feestdag. En dat Elsenien in Holland, Nederland, dat echt schacht. Dat is prachtig. En nou de visite, wat lief van jou nou? Want je in voor eigenlijk al een beetje een hichtepunt, wij het jou naar uitzeggen. Wie dat ik het hichtepunt, dat mij dat zelfs uitlezen, maar weet jou nog steeds achter Stefan. Dit wie fantastisch. Ja, maar dat is toch echt wel de liefste dingen. Ik ben voorzitter van Meer Muziek in de Klas. En daar is de koningin in ere voorzitter van. Dus dat stukje mooi de muziek in de band, ja, dat is mijn vrijwilligerswerk. En dat dan mooi de koningin en mooi ik dat doen. En dat is hier dan mij open strijden dan zo'n vers maken. Nou, dat weer voor mij wel piekenvel, maar echt de ijsbaan van Stijls. Maar echt het liedste stukje aan het begin. Ik ben een Hiensterman. En dan komen de hinders aan. Ja, en hinders, dat is voor mij, ja, dat zit in mijn DNA. En dat is maar een liedstukje, maar die hinders,
Maar ja, dat is echt piekenvel. Dus ja, binnen verschillende momenten die voor mij persoonlijk echt mooi waren. Maar dat alles dan goed verint, zonder problemen. En dat de koning en de koninginnen echt gewoon tevreden binnen. Nou ja, daar toch het voor. En mij het eer op veiligens, want ja, je kent daar net omheen. Koningsdag is echt gewoon een enorm beveiligd evenement. Hoe zorg je daarop, waarom? Want je zei al, ja, eigenlijk is alles geen staat verpland in. Ja, totaal geen problemen. En er waren net 2 demonstratievakken. En in 1 demonstratievak had ik een petitie in ontvangst genomen van de koning. Die koning mij vregen. En het andere demonstratievak. Kijk, dat je het echt bij een open democratie. Maar die mensen gaan gewoon echt zijn wat zij ervan vinden. Ze moeten het herkennen. En het is echt alleen rustig blijven. Dus of daar mensen van de monarchie binnen of net. Maar het vooral in een plakje wijzen op zo'n dag als je het. En het weer alleen mogelijk hier in Dokkum. Dokkum als gaststad. Smaakt het dit? Ja, het is misschien wat betiet, maar smaakt het dit naar meer van Friesland? Ja, maar wij houden wel meer grote evenementen. Hè? En dat is natuurlijk 1 groot evenement. En dat hoop ik nog mooi te maken. Ik als Sonic Blue zo lang commissaris totdat er een keer een halve sterrentocht is. Maar ja, ik mag nog 3 niet bloeien. En ik hoop je toch een keer mooi te maken. Maar we wachten je rustig hoor. Zullen we dan aanpraten als de halve sterrentocht dan is dat we hier dan weer aanpraten? Want dan komen ze hier onder terug. Ja, absoluut. Dat praten we al. Dank u wel. Graag die. Koningsdag 2026. Let's go, girls. Come on. I'm going out tonight. I'm feeling alright. Gonna let it all hang out. Wanna make some noise. Really raise my voice. Yeah, I wanna scream and shout. Feel like a woman. The girls need a break tonight. We're gonna take the chance to get out on the town. We don't need romance, we only wanna dance. We're gonna let our hang down. The best thing about being a woman is the prerogative to have a little fun. Oh, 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 they're totally crazy. Forget I'm a lady. Men, shirt, short skirts. Oh, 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 really go wild, yeah. Doing that in style. Oh, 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 get in the action. Feel the attraction. Color my hair, do what I dare. Oh, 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 I wanna be free, yeah. Feel the way I feel. Man, I feel like a woman. Oh yeah, the best thing about being a woman is the prerogative to have a little fun, fun, fun. Oh, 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 they're totally crazy. Forget I'm a lady.
feel like a woman. Shania Twain en Man, I Feel Like a Woman. Koningsdag 2026. Er komt nog een prachtig berichtje binnen van Romy van der Veen Bouma. Die zei: goeiemiddag, ik dacht dit is misschien nog wel leuk even om witten te litten dat ik ververt verchint wurgje mocht, maar het ververte wapen bij Koningsdag. Dat wie die hele lange riegen, maar mensen niet al die vlaggen vasthouden van alle dorpen in de gemeente Noord-Friesland. Nou, Romy wie daar dus hiervan. Dat wie toch echt schitterend om mooi te maken in Salitse Witte. En ik nog verschillende handdrukken van Maxima, van Amalia, van Laurentien. En ik nog van een prins, Salitse Witte. Maar zijn namen weet ik net meer uit te halen. Nou, tiegetak nog van dit prachtige brugje, Romy. Ja, en daarmee ben we aan het aankomen van deze uitsturing over Koningsdag 2026. 10 uur lang radio en televisie. Maar als hichtepunt van Joert Verzels de koninklijke visite aan Dokkum. Het weer een prachtige dag. En ik hoop dat Stoom mij u daarvan meegenoten hast van dit prachtige feest. Mogelijk maken toch een heel groot team om meewerkers van RTV, NOF en van Omroep Friesland. De laatste plaat van deze uitsturing die is van Westlife en Uptown Girl. Ik zeg tiegetank voor het luisteren en Aitjen. Nog een hele mooie junta weesken en graag ontnoor een keer. Doeg. Deze bedrijven wensen die een feestelijke Koningsdag en weekend in Dokkum. Helleman Notaris Dokkum. U heeft bij ons 1 aanspreekpunt. Ons advies? Teken nu voor later. Hoogstra Autoschadespecialist Dokkum. Autoschade? Kies voor Koninklijk Schadeherstel. Vertrouwd vakmanschap in Dokkum. Nutma Schilders Dokkum. Geeft leven koninklijke kleuren. Veenma Dokkum. Uw allround specialist voor landbouw, erf en groen en reiniging. Opslagruimte nodig in Dokkum? De Vries opslagcontainerverhuur regelt het direct en goed. Meer info: devriesverhuur.eu.
Het Raadsel van de Wadden is een gezellig restaurant wat gelegen is op de jachthaven in Oost-Maarhorn. Het Raadsel van de Wadden? Nou, dat kennen wij. Ga daar vis u Dokkum hier. Komen wij geregeld voor die heerlijke warme appeltaart. En ook wel voor de kibbeling met huisgemaakte saus. Moest wel de goede afslag nemen. In Oost-Maarhorn, over de Diek, eerste afslag links. Meer info op hetraadselvandewadden.nl. Onze nieuwe keuken is dé ontmoetingsplek voor de hele familie. Ideeën waren er volop op mhkkeukenexpert.nl. En vervolgens heeft MHK Keukenexpert RP Keukens en Sanitair uit Dokkum alles tot in de puntjes gerealiseerd. Gaaf, hè? MHK Keukenexpert ontwerpt en realiseert de keuken van je dromen. Het Raadsel van de Wadden, vers gebakken vis met huisgemaakte sauzen, prachtig uitzicht op het Lauwersmeer of een lekker wijntje onder de druivenrank. Meer info op hetraadselvandewadden.nl.